festijn. Vasteloving vieren, doe je niet alleen. Proef nou waar een sfeer, iedereen dat zien meneer. Dat brengt het schoonste feestje, ieder jaar maar weer. Dan loopt je reine rond met je medailles om de nek. De buurman is als vrouw verklaard, maar niks is hem te gek. Dat is ook niet belangrijk, het is maar dat je het weet. Het giert om het gevoel, hoe dat het hem rijdt. Allemaal bijeen in dit bondgekleurd festijn. Vasteloving vieren, doe je niet alleen. Proef nou waar een sfeer, iedereen dat zien meneer. Dat brengt het schoonste feestje, ieder jaar maar weer. Nou kijk dus naar dat meisje, verkleed als een prinses. Dan even naar een knappe prins, ik weet niet wie me des. Dat is ook niet belangrijk, maar wij je water telt. De sfeer wil ik niet missen voor je geld. Allemaal bijeen in dit bondgekleurd festijn. Vasteloving vieren, doe je niet alleen. Proef nou waar een sfeer, iedereen op zien meneer. Dat brengt het schoonste feestje, ieder jaar maar weer. Dinsdagavond 11 uur, het klokske tikt al stevig door. Plezier aan ons in Horst voorbij, maar volgend jaar zal weer een. Allemaal bijeen in dit bondgekleurd festijn. Vasteloving vieren, doe je niet alleen. Proef nou waar een sfeer, iedereen op zien meneer. Dat brengt het schoonste feestje, ieder jaar maar weer. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Allemaal bijeen in dit bondgekleurd festijn. Vasteloving vieren, doe je niet alleen. Proef nou waar een sfeer, iedereen dat zien meneer. Dat brengt het schoonste feestje, ieder jaar maar weer. Dat brengt het schoonste feestje, ieder jaar maar weer. Is de vasteloving bij de vlekken aangeland, dan zien we er als de kippen bij. En we zetten dan die dag de zorg weer aan de kant. Ieder doet met vastelovend mee. Als we hem op doorspel dan weer doorweg laten gaan, laten we niet ene boete staan. Alles is dan einde vlek, alles met de stomme rik. Iedereen die zingt, laat hem naar gaan. Veren wij weer vasteloving, dan is alles voorbij. Komt je niet dan in de loving, zie je niet meer alleen. Iedere jong zoekt zich een meisje, ieder meisje een jong. Drinken samen dan een glasje, een gloren op jong. Onze prins en rot van elk, dat is een heel schoon stel. Die zijn met een beetje niet content. Wilt je prins dan s'avonds een oor of viva pel, dan meldt zich de hele rot present. Gaan dan door café en drinken door een glaasje bier, of de zaal zo maken we plezier. Onze prins en rot van elf, volgerop dat spreekt vanzelf, en we zingen het refrein dan weer. Vieren wij weer vasteloving, dan is alles voorbij. Komt je niet dan in de noving, zie je niet meer alleen. Iedere jong
niet te doen. Dus in zijn Spaans met hang en vuut. Heet hij hem kunnen kallen, dat je niet mee zult vallen, dat hij je gedacht. Maar ook die leefje, die was sterk. Nog rozen en 3 flessen vino, komt door nog een Weerto en Sjaki de lacht. Ja, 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 ja. Het is fiesta hier in de kantina. Hey, hombre brengt vlot wat cerveza. Dan drink ik te reinen met uk en met dik en met iedereen. Ja, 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 ja. Dat had je nee weer vastelovend. Ik vier het dich heen nog vanochtend. En veel dat het meer gebeurt, als het gebeurt. Nou vraagt iedereen aan de Lorenz of Egoene echt geen bezwoor is. Dan zie je dat je maar niet op Lorenz. Dan is het voor mij om het even. Ja, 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 ja. Het is fiesta hier in de kantina. Hey, hombre brengt vlot wat cerveza. Dan drink ik te reinen met ik en met dik en met iedereen. Ja, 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 ja. Dat had je nee weer vastelovend. Ik vier het dich heen nog vanochtend. En veel dat het meer gebeurt, als het gebeurt. En veel dat het meer gebeurt, als het gebeurt. Wist ik van schoren boven doorspel in de vlijveren. Vanavond Jan de Vet met ik stond zijveren. In Uitsgeschiedenis, als de lokse blauw is vast gelovend en we kieken niet zo nauw. Wist ik van schoren boven doorspel in de vlijveren. Ik wil vanavond Jan de Vet met ik stond zijveren. Dan breng ik dich nog. Als dat dan nog hier. Of hang het liefst lekker bij mij en nee weer. Gehinkt gestreken aan de hoog. Ik heb geen zin om vanavond mee te gaan naar de jong. Die kriegen mich weer zo wie en dus veel gong uit. Je weet wel wie dat giet. Ik gaf die jong gelukkige zin. Maar goed dat ik toch nog gegangen ben. Zo volkomen wichtig door zo'n stonden. En ik vroeg ik wil ze met me geven schoon. Wist ik van school boven doorspel in de vlijveren. Ik wil vanavond aan de Vet met ik stond zijveren. Die Uitsgeschiedenis, als de lokse blauw is vast gelovend en we kieken niet zo nauw. Wist ik van school boven doorspel in de vlijveren. Ik wil vanavond aan de Vet met ik stond zijveren. Dan breng ik dich nog. Als dat dan nog hier. En hang het liefst zo lekker bij mij en nee weer. Zijn we nou al lang getrouwd, dus jong, die hebben overal door mij geschouwd. Dat was ze lovend, vieren ze nou met ons mee. We zingen dan allemaal dit refrein. Wist ik van school boven doorspel in de vlijveren. Ik wil vanavond aan de Vet met ik stond zijveren. Die Uitsgeschiedenis, als de lokse blauw is vast een lomme schat, we kieken niet zo nauw. Wist ik van school boven doorspel in de vlijveren. Ik wil vanavond aan de Vet met ik stond zijveren. Dan breng ik dich nog. Als dat dan nog hier. En hang het liefst zo lekker bij mij en nee weer. Wist ik van school boven doorspel in de vlijveren. Ik wil vanavond aan de Vet met ik stond zijveren. Die Uitsgeschiedenis, als de lokse blauw is vast een lomme schat, we kieken niet zo nauw. Wist ik van school boven doorspel in de vlijveren. Ik wil vanavond aan de Vet met ik stond zijveren. Dan breng ik
En hang het zo lekker bij mij in de wierd. En hang het zo lekker bij mij in de wierd. En hang het zo lekker bij mij in de wierd. Op het spoor, spoken. Een doorspel. Ding. Afleveren. Vaste loven. Veel zijn er weer helemaal verloren. Vaste loven. Gelukkig ieder jaar. Vaste loven. Je biegen zich niet in de voor. Vaste loven. Dat is waar ik van hoor. Met vaste loving zien we door en willen ons vermaken. Dus er aan de kant. Ze kunnen ons niks maken. Ons masker gaat nou af. We doen weer heel gewoon. Als iedereen dat deed, was vaste loving schoon. Vaste loving. Veel zijn er weer helemaal verloren. Vaste loving. Gelukkig ieder jaar. Vaste loving. Zit mijn gezicht niet in de boy. Vaste loving. Dat is waar ik van hoor. Want als het kort wordt, krijg ik jeugd. Begint het mich te kriebelen. Ik zuig mijn broek weer op. En gewoon vanzelf zwiebelen. En zit ik in mijn school. Zit er weer goeiedag. Dan hoop ik met één ding. Dat zo blijven maar. Vaste loving. Veel zijn er weer helemaal verloren. Vaste loving. Gelukkig ieder jaar. Vaste loving. Zit mijn gezicht niet in de voor. Vaste loving. Dat is waar ik van hoor. Dat is waar ik van hoor. Deze zeker niet
Allemaal heen en allemaal in. We vieren feest met veel goeie zin. Allemaal heen en allemaal in. We konden vast de loventje. De pijnmakers, vast de loventje niet weer. De pijnmakers, die zien zeker niet verkeerd. De prins voorop met vorst en groot, vast de loventjes zomaar. Al word ik bang, al word ik stom, iedereen rust dan Allah. Ja, iedereen rust dan Allah. Allemaal bijeen in dit bont gekleurd festijn. Vastelovend vieren, doe je niet alleen. Proef nog maar eens sfeer, iedereen op zijn manier. Dat brengt de schoonste feestje, ieder jaar maar weer. Dan loopt je reinen rond met die medailles om de nek. De buurman is als vrouw verklaart, maar niks is hem te gek. Dat is ook niet belangrijk, het is maar dat je het weet. Het giert dan het gevoel hoe dat het hem draait. Allemaal bijeen in dit bont gekleurd festijn. Vastelovend vieren, doe je niet alleen. Proef nog maar eens sfeer, iedereen op zijn manier. Dat brengt het schoonste feestje, ieder jaar maar weer. Nou kijk dus naar dat meisje, verkleed je als een prinses. Dan even naar de knappe prins, ik weet niet wie me des. Dat is ook niet belangrijk, maar wij je water telt. De sfeer wil ik niet missen voor je geld. Allemaal bijeen in de bont gekleurd festijn. Vastelovend vieren, doe je niet alleen. Proef nog maar eens sfeer, iedereen op zijn manier. Dat brengt het schoonste feestje, ieder jaar maar weer. Dinsdagavond 11 uur, het klokske tikt al stevig door. Plezier aan ons in Horst voorbij, maar volgend jaar staan we weer een. Allemaal bijeen in de bont gekleurd festijn. Vastelovend vieren, doe je niet alleen. Proef nou maar eens sfeer, iedereen op zijn manier. Dat brengt het schoonste feestje, ieder jaar maar weer. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la. Allemaal bijeen in de bont gekleurd festijn. Vastelovend vieren, doe je niet alleen. Proef nou
Vrijdag uit de plaat wordt er gezongen. Normaal zijn het er ondertussen 5. Ja. Ik moet bijna zeggen goeiemiddag, maar het is al goeie jongens en meisjes, papa's, mama's, opa's, oma's, neefjes, nichtjes, buur. Ja, natuurlijk niet allemaal bijeen, hè. Je zult allemaal wel in een klein gezelschap bij elkaar zitten. Maar fijn dat je allemaal kijkt naar het eerste gedeelte van deze boetegewone interactieve binnenzitting. Een week of 3, 4 geleden, toen kwamen we, ja, ik moet bijna zeggen bijeen, maar ook dat mocht weer niet. Dus we hebben de koppen bij elkaar gestoken. Wat gaan we doen met de vastenavond? Nou, op initiatief van de Kleine Winst is er toen wat schoons ontstaan, ook met alle verenigingen uit de gemeente Nijwiert erbij. En dat heeft uiteindelijk geresulteerd dat we vandaag zelfs een oor eerder moeten beginnen en dat het programma bom en bomvol zit. Ik ga nog toch een beetje erheen leiden, maar dat ga ik niet alleen doen. Ik heb een, wie noem je dat, een sidekick, co-host. Ja. Langs me zit je Niels. Niels, voor de mensen die ik niet ken. Ja, ik ben Niels Vossen. Ik ben een geboren en getogen Ospenaar. Helaas woon ik tegenwoordig in Nijwiert op Strootres. Ken je niks aan doen? Ken ik niks aan doen. Fouten maakt iedereen. Maar, dus ja, en ik kom meteen een beetje met Bas aan Henkallen. Kijk, en Niels, je ziet dat klinkt mooi. Je maakt je allereerste jeugdprins van de jong vlekkie. In de huidige vorm, ja. In de huidige vorm. In 2013 was het al. Ja, mooi kieken. Mooi Toen waren nog een klein bandje. Ja, Jeugdprinsen die gaan er zeker vandaag nog wat meer voorbij komen, want wat gaan we allemaal doen? Er zitten natuurlijk een hoop jongens en meisjes in spanning, want zou ik de buttonwedstrijd hebben gewonnen. We hebben gewoon maar liefst 50 inzendingen zijn er binnengekomen. Dat was een ontzettend lastige klus voor de jury. We hebben challenges met de oud-prins en prinses gooien van het afgelopen vastenavondjaar. En we hebben natuurlijk ook optredens. Nou, daar gaan we allemaal naar kijken. Ja. En dan zo rond 7:30 zijn we ongeveer klaar. En dan is het tijd voor de ooier jeugd. Maar we vinden het natuurlijk hartstikke schoon als je nou al meekijkt. Niels, had je een beetje met die buttons bemoeid? Yes, zeker. En om te beginnen, ja, er zijn dus net al je zag 50 aanmeldingen. En we hebben een verslaggever ter plekke die ons een beetje die op zijn zoektocht gaat naar de winnaar van de buttonprijs. En ik denk dat we maar gelijk beginnen met het eerste filmpje. Ja, dat sowieso. Ik ben heel benieuwd. Ergens bij de brandweer, maar dat zal er zelf nog wel vertellen. Oké. We schakelen even over. Goedenavond jongens en meisjes van gemeente Nijwiert. Ik ben hier om op zoek te gaan naar de winnaar van de buttonwedstrijd van vastelovend 44ers van Nijwiert. Ik stond hier in het middelpunt van Nijwiert, dat zie je wel, een schone brandweerkazerne. Maar goed hè, we hebben een wedstrijd gehad, er is ook een winnaar uitgekomen of een winnares, dat weet ik zelfs nog niet. Ik ga nog uur of hem op zoek. Dit is al de winnaar, maar ik laat de andere kant niet zien, want dan weet je al meteen wat het is geworden. Deze button die werd in een grote oplage gemaakt en volgend jaar, net voor de vastelovend, werd deze uitgereikt aan alle vastelovende wichter van gemeente Nijwiert. Maar goed, ik ga nu op zoek en voor nu terug naar de studio. Oh, hey. Ja, wat Niels, spannend. Wat spannend. Ben je de brandweer, dus dat betekent je rechtsaf. Nog leveren. Ik kan nog richting Ospel, richting Nijwiert. Ik kan nog alle kanten op. Deen stiert al wat op. Deen stiert is wat. Ik kan zelfs door Ospel nog naar Ospeldiek. Dus ja, ik kan nog inderdaad alle kanten op. Ja, we gaan vandaag wel weer kijken als Niels ergens anders stiert. Hey Niels, maar zo'n eerste vastenavondsdag, wie zie je daar een beetje doorgekomen? Ik moet zeggen, ik vind het heel gek dat je nou niet ergens met een aantal mannen in een zaal stoot. In plaats van dat we nou de hele dag geschaatst hebben, waar natuurlijk ook niks mis mee is. Maar, normaal schaat je door de zaal. Normaal schaat je door de zaal. Ja. Nee, dat is. Nee, en dat klopt, vastenavond samen en dan spreekt de dek gezaagd werd. Maar als ik hem vandaag toch eens een keer dek huurde, dacht ik, vastenavond is echt iets wat je samen moet vieren. Misschien dat je nog wel meer zagen. Ja. Eén voordeel heb ik wel ontdekt, dat de vastenavond dit jaar volgens mij heel lang gaat duren, want normaal vliegt je voorbij. Ja. Maar nou, dit trekt zich heel erg lang. Ik ben er ook een beetje bang voor. Hey, we zullen meteen de mensen in de hoeskamer eens een beetje in de sfeer gaan brengen en dat gaan we doen met een optreden van Noah Veldrop. Yes. Die heeft vorig jaar meegedaan aan het kindervastenavondsconcours, wordt door Veertje.
Liedje geschreven door Dwayne Horbach en het heet Alleen maar Carnaval. Noah Veldrop. Want ik wil klatsen op die batsen, lekker stampen op een grond. Ik wil zwijen met mijn arm en dan schudden met mijn kont. Onze buurvrouw belt een dokter, ziet dat de weg tegen de knal. Met mij mee is alles school, dit is alleen maar carnaval. Met mij mee is alles school, dit is alleen maar carnaval. Ik spring hier rond al 11 weken, weet ik niet meer wat ik moet. En als ik naar de wc ga, lik confetti in de pot. Mijn rikketik, die sliet op volle toeren. Elk vastelovensliedje spookt weer door mijn oren. Ik weet niet zeker wat er nou toch met me is. Merk in het zee dat het weer vasteloven is. Want ik wil klatsen op die batsen, lekker stampen op een grond. Ik wil zwijen met mijn arm en dan schudden met mijn kont. Onze buurvrouw belt een dokter, ziet dat de weg tegen de knal. Maar met mij is alles school, dit is alleen maar carnaval. Maar met mij is alles school, dit is alleen maar carnaval. Ik wil wakker met een hoedje, heel normaal vind ik nu dom. En ik loop zelfs naar de bakker op het ritme van de trom. Bij mij geeft algemene carnavalsmalaise. Want vanzelf loop ik steeds weer polonaise. Ik weet niet zeker wat er nou toch met me is. Merk in het zee dat het weer vasteloven is. Want ik wil klatsen op die batsen, lekker stampen op een grond. Ik wil zwijen met mijn arm en dan schudden met mijn kont. Onze buurvrouw belt een dokter, ziet dat de weg tegen de knal. Maar met mij is alles school, dit is alleen maar carnaval. Maar met mij is alles school, dit is alleen maar carnaval. Want ik wil klatsen op die batsen, lekker stampen op een grond. Ik wil zwijen met mijn arm en dan schudden met mijn kont. Onze buurvrouw belt een dokter, ziet dat de weg tegen de knal. Maar met mij is alles school, dit is alleen maar carnaval. Maar met mij is alles school, dit is alleen maar carnaval. Kijk, lekker ja. batsen. Nee, Hoppa, klatsen met die klatsen met die batsie. batsen. Klatsen met die batsen. Ja, kei gaaf. Hartstikke leuk gedaan, Noah. En we zien ze dadelijk nog zien ze dekken nog een paar terug. keer terug. Weer werd gezegd een goed talent, maar volgens mij als hij zoveel optredens heeft, Dan is het al geen talent meer. is het al geen talent meer. Nee, dat vind ik zeker ook. niet. Hey, we hebben behalve, we zagen al, de buttons en de optredens, hebben we ook challenges. En we hebben Rob Knapen, jeugdbegeleider van de Pintmakers, die hebben we op paard gestuurd. Om eens op bezoek te gaan bij alle verenigingen. En er is of naar de jeugdprins of jeugdprinses gegaan. Ik heb gehoord dat hij zelfs een heel weekend hebben moeten filmen. Dat Rob steeds in de tekst niet kon onthouden. Dus dat was een heel zware bevalling. Maar hij is in ieder geval geweest bij de Jong Vlikken, bij de Pintmakers, bij de Bengels, bij de Ulskukes. Schoon dat hij er ook eens bij zijn van het leveren. En bij de Krielkes. En ja, ik denk dat we, want de mensen kunnen toen natuurlijk het spel mee gaan spelen. Mensen gaan spelen, maar we moeten natuurlijk ook een beetje... Veel moeten natuurlijk ook kijken. En de bedoeling is ervan dat je samen met het gezelschap waar je zit, goed luistert wat de opdracht is en dan gaat zeggen van, kan degene dat halen of juist niet. Je kunt er natuurlijk ook een schone prijs aan tegenover stellen met ja. Vind ik gewoon nog wel eens even over nadenken, zullen we gewoon naar het eerste filmpje gaan kijken? Ik denk dat we naar het eerste film gaan Oké, kijken. we schakelen even naar Rob. Goedenavond mensen, Bas en Paul, ook jij een goedenavond. We zijn hier aangekomen bij het eerste spel en de locatie is voor u Bas misschien wel herkenbaar. We zijn hier namelijk aangekomen bij oud-jeugdprinses Lin van de Jong Vlikken in Doospel. Lin, al een beetje vastelovend kunnen vieren die?
wel een beetje. Ja, met zo'n gekke vader daar achter dat scherm, dan moet dat zeker wel een godsinn in dat huis. Nou, we hebben in ieder geval nog een leuk vastelovendspel voor dich meegebracht. En wel is het spel binnen een minuut alle 11 ballonnen van de grond af te hebben. En in die hang of in die kleien waar dat ze ook maar wils. Laat je creativiteit zijn best doen. Ik zou zeggen, lukt het Lin om deze 11 ballonnen van de grond af te krijgen binnen een minuut? De keuze is aan jullie. God, is tegen opzoeken. Ja. Ik meen wel eens dat huis vettig om die voetstappen, maar dat is eerst gewoon bij ons binnen geweest. Schandalig. Schank. Waarop ik spreek nog wel een keer. Hé, maar ja, inderdaad, mijn dochter Lin... 11 ballonnen. 11 ballonnen van gelukkig hoeft ze niet op te blazen, want dan wist ik dat ze niet ging halen. 11 ballonnen van de grond af. En wie gooi je dat doen? Wie moet je die allemaal gooien? Ja, je kunt het boven erin, achter. Tussen de been, op een voltijd zet. Ik weet het, ja, misschien als deze dan allemaal de hoer gooit. Als hij zo'n hoer, dat zou nog wel kunnen. Dat is wel een... Nou, zullen we het eerst even, dan kunnen we nog heel even horen als tegenprestatie. Als we dadelijk hebben 5 challenges, stel. En dan, stel dat ik verlies. Jij verlies, waar is dan nog tegenprestatie? Ik heb dus gehuurd in een hond uit. Dat klopt. Dan moet je natuurlijk netjes mee gaan wandelen 3 keer per dag. En, optie minst. En ik ga mee bedacht dan voor ene dag zeg maar puppydienst. Dat ik beruchte hond uitloop en eten geef en verzorg. Oké, nou. Ja. Je weet dat de eerste ronde is 6:30 en de rest is om 10:30. Ja, we moeten een beetje competitie inzetten. Ik moet wel echt willen winnen. Oké. Nou dat vind ik een heel schoon tegenprestatie. Ja, dan moet ik natuurlijk ook iets. Ja, dan ga ik toch gerne nog een keer goed eten. Een keer goed eten. Hoe gaan we dat tegenwoordig nog doen? Ja, dat is waar. Dat werd zo'n ding in de auto. De auto. Dan moet je Kentucky Fried Chicken of de McDonald's. Nou, oké, maar dat bekijken we wel. Dat komen we wel aan. Oké, nou. Geen hond, ik het etentje. Ja. Ik laat het kiezen. Lin. Gaat hij dat halen of niet? Ja. Dit is natuurlijk niet de kleinste, dus ik denk dat die 11 ballonnen dat nog wel lukken. Oké, nou goed, dan gewoon zeg ik vanzelf nee. We gaan gewoon kijken. We gaan kijken wat er gebeurt. Ik hoop mensen die toe is allemaal wat hadjes gezegd, ja of nee, maar we gaan ook kijken. Doortje onderling aan het competitie. Ja, daar zijn we weer. En je hebt nu allemaal uw keuze kunnen maken. Giet het Lin lukken om deze 11 ballonnen binnen een minuut van de grond af te krijgen. Lin, bist je er klaar voor? Ja. Dan gaan wij aftellen. In 3, 2, 1, start! Oh, daar gaan we al. Nog maar 4 ballonnen te gaan en ik heb nog een halve minuut over. En nog 5, 4, 3, 2, 1 en de tijd is Lin. Kijk nog even naar de camera. Dat is goed voor het gezicht. Maar helaas Lin, het is toch niet gelukt. Dat is jammer voor deze eerste opdracht. Maar wij gaan gauw door naar de volgende. En dat is wel in Nijweert. Tot dadelijk.
Hey. Gek. Ja. Ja, Ik vind het voor een Slin heel vervelend, maar Ja. ik ben er wel heel blij mee. ik meende nog op het begin en ze ging liep met die tuutjes. Had ik zelf niet eens aan gedacht. Je denkt dat is slim, dat gaat Ja. wel nog lukken. Maar Ja. die laatste ballonnen zijn toch nog lastiger dan dat je denkt. Zou je gewoon een trui van mij aan kunnen moeten doen? Ja, Ja. Alles. Hey, maar de challenge voor de jong flikkie. ja, Ik zet hem hier op mijn desk. Kijk, Ja, hoppakee, deze- eerste deze- punt is binnen. Ja, we Ja. komen dadelijk nog meer challenges tegen, dus er is natuurlijk nog niks gespeeld. Nee, zeker niet. Hey, we waren straks bij Niels van de Button. Niels gaat de bus. Niels Graat van de Krielkes. En volgens mij wil je wat zeggen. Ja, waar was de Ja. was toch net straks? Dus straks dan ben je op ding, bij de, of ja, op een rotonde bij de brandweer. Ja. En nou is er wat meer dingen gegaan, merk ik. Want volgens mij zit het bij de Houtsberg of zo. Bij de Houtsberg. Oké, we gaan gauw kijken. We gaan gauw kijken, Doe hè. hem Niels aan. Oh. Oh, jongens en meisjes. Hier ben ik weer. Ik ben zo op zoek en ja, het duurt me eigenlijk te lang, maar ik moest toch naar de wc hier. Hè. Ik dacht, ik kom naar de Houtsberg hier. Daar is altijd een wc. Maar kijk hier, geen klink of niks. Dus ik heb niet meer een eimer gevonden, maar kijk hier, de chocolade. Oh, verschrikkelijk. Maar dat maakt niks uit. Ik ga weer weer naar op zoek naar de winnaar van de vastelovensbutton van Nijwier. Tot zo, weer terug naar de studio. Nou, Ja. hey, ik kost hem heel slecht. Volgens mij gaat deze microfoon Ik inslepen. weet niet wat dat nou was, maar ik kon inderdaad heel slecht huren. Maar ik meent je te zien op Houtsberg. Ja, op Houtsberg en hij moet te pissen en het is niet... Plassen. hè? Sorry, Dit is nog excuses. het jeugdgedeelte. hè? Excuses. Hij Moet plassen. Maar dat was niet van harte gegaan. Nee, er waren behoorlijk wat iskluntjes uitgekomen. Ja. Dus hij toch echt kort. Maar dat betekent je wel, is dus vanuit de brandweerkazerne, is wel richting dienst. Het ding gegaan. Dus dat kan betekenen of hij is gruwelijk te weeg geweest. Ja. Wat? Ja. Dat kan. Dat kan. Ja, dat kan zeker. Of hij is Of weer hij- ergens eieren aan het verkopen. Dat doen die Nee. krielkes altijd overal. Dat is die. Ik was even toeslags. En was even, ja, of hij gaat richting leveren. Je gaat richting leveren. Of hij blijft toch in ding hangen. Nou goed, ja, we zien het daar wel weer. weer. Zullen we anders, zullen we gewoon nog een challenge doen? Ik denk dat we gewoon weer een challenge moeten doen. Wat We- hebben we nou? Ik zie hier de punten voor de pinmakers. Dus we gaan naar de oud-jeugdprins van de pinmakers. Weet je wie dat was? Welk jaar? Ja, van dit jaar natuurlijk. Dat Afgelopen jaar. Afgelopen, dat durf ik eerlijk gezegd niet te zeggen. Willem de Eerste. Willem de Eerste. Willem de Eerste van de pinmakers. We gaan weer nog op. Oh, we zijn heel even terug. Ja, Kijk, leefzinnig ogen opknapen zonder geluid. Maar ja, dan moet je hem toch wel een beetje... we moeten hem gewoon even moeten hem vuren. even Sorry Rob, ik weet het niet. We gaan heel even kijken naar Harald Kupers, Nijwier 24. Hij werkt zich echt, de mens, je ziet hem niet in beeld, maar een baatje in het zweet. We gaan hem even opnieuw instarten, Harald. Dan is er weer zorg. Dan is wel zorgt. Dat is op zich Nou, prima. maar even op. Loesters goed, komt je dan. Thomas, daar zijn we weer. We zijn hier aangekomen in Nijweert bij oud-prins Willem de Eerste van Vasteloofvereniging De Pinmakers. Willem, wie is met u? Ja, goed. Ja? Ja, met mij ook. Ja, geen vasteloventje. Nee, helaas niet. Wij gaan een beetje vasteloventje bij u bezorgen. En dan met een spelelement. Uw taak, Willem, is binnen 1 minuut zoveel mogelijk serpentines uit te blazen. De keuze voor de mensen is, lukt het Willem een meer of minder dan 11 serpentines binnen 1 minuut uit te blazen? Maak de keuze, we komen zo bij je terug.
Oké, Niels, hij het Guurtje. De terpentine. Ja, terpentine, dat ligt me wat gevaarlijk. Serpentines. Excuses. Ja, dat maakt niet uit. Nee. Hey Guurtje, hoeveel? Ik heb niet Guurtje hoeveel, dat heb ik net kunnen 11 binnen 1 minuut 11 binnen kunnen uitblazen. Ja. En denk je dat er meer of minder? Dus dat betekent je moet die pakken. En wat die pakken maakt. En als ik die dingen uitblaas, Dan gaat het nog 3 keer fout. dan gaat het 3 keer fout. Dus dan moet er al... En dan moet hij helemaal... Dan moet hij helemaal uitblazen. Meer als... En hij heeft er een stuk of 20 volgens mij liggen. Ja. Maar heeft er voor meer of minder dan 11. Ja, ik denk weer dat dit hem moet lukken eigenlijk. Dat dit gaat lukken. Ja, dit moet toch wel... Oké. ja. Ja, dan ga ik uiteraard voor een nee. 11, ja, Ja, moet toch wel kunnen. moet kunnen. Dat, Zelfs ja. voor een van de pinmakers. Zelfs voor een van de pinmakers. Ja, Oké. ik ben zelf tegenwoordig een halve pin. Ja, ik snap wel dat je gewoon jong Ja, bent. ik moet er een beetje vertrouwen in. Oké, nou, dan gaan we even terug naar Rob en dan gaan we kijken of Willem en natuurlijk Toes maakt je Ja. keuze. Ik zie al Patricia Duitsers in. Veel meer. Dat lukt hem meer. Misschien Ja. wel 20. Wie weet. Wie weet. Oké, wij Ja. gaan kijken naar Rob. En Willem. Daar zijn we weer en wij gaan beginnen met het spel voor Oud Jeugdprins Willem de Eerste. Willem, zit er helemaal klaar voor? Ja. Ik tel dadelijk tot 3 en dan moet je beginnen. Ja. Daar gaan we. 1, 2, 3. Dat is 1. 2. 3. 4. 5. Oeh. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Ga door. 12. 13. 14. 15 en de 10 is hem. Dit tellen we niet meer mee. Het worden er 15. 15 is meer dan 11, dus iedereen die op meer gestemd heeft, die heeft hem helemaal goed. Willem, moet ik u hartstikke bedanken voor deze spelshow. En de tuin is in ieder geval versierd. Dus wij pakken ons spullen weer bijeen en wij gaan door naar een volgende paar in Nieuweert. Tot dadelijk! Kijk, ja, veel meer dan zelf. De pinmakers, daar is een Je moet puntje je voor mij. pinmaker plaatsen. Ik moet hem plaatsen. Ik weet dat Rob die altijd zeggen Bas en Paul. Die weet niet dat je Niels zit. Nee, is er nog niet helemaal op de uurtje. Oh goed. Misschien in het volgende filmpje dat ik gewoon Niels zit. Ja, wie weet. Maar dit waren er veel meer. En het vuur Ja. je dan eens meteen in een tuin versierd. Ja, ideaal. En de carnavalstemming. Hoppakee. Hoppa. Dat heeft Willem goed gedaan. Dus de stand is 1-1. De spelling Hartstikke is goed. Ik denk dat het weer een beetje tijd wordt voor muziek, of niet? Ja, dat denk ik ook. We hebben straks Noah al een keer gezien met z'n allen carnaval, geloof ik dat heet. Nee, alleen maar carnaval. carnaval. Wacht eens. Geholpen. Dat moeten we niet hebben. Het volgende is een cover. Ik weet zeker dat je hem toe allemaal mee kunt zingen. Natuurlijk Droom met de oer op. Origineel van Bjorn en Mieke, maar die Noah zingt je al die liedjes voor mee. Ja. Geniet ervan. En Noah hoor je- Veldrop. En hoor je vooral niet in. Zo is het. Sluit de ogen, vol goed dromen, onder het waken van de maan. Prins en prinsessen, kronen en verren, kinderen die nou wat ze straks willen werden. En een droom dat daar ontstond, als een dier dan stil blies stond. En ik vast te geloven, de vloeken op de grond. Dan kunnen we dromen.
kennis sloop, dan kunnen we dromen. Dromen met de ogen op. Vier het leven, maak het voor. Vastelovend kennis sloop. De stilte gevangen, ver weg gezet. Leven komt binnen, nooit meer op bed. Nou is het echt voor. Confetti als parels, regen op bos. Liefde in alles, de droom is begost. Voor ons nog lang niet klopt. Als een dief dan stil blieft stom. En met vaste loven, de loeken op de grond. Dan kunnen we dromen, dromen met de ogen op. Vier het leven, maak het voor. Vaste lovend gellersloop. Dan kunnen we dromen, dromen met de ogen op. Vier het leven, maak het voor. Vaste lovend gellersloop. Maar als het getoond is en veld de laatste troon, dan kreeg het verlangen, het diepste verlangen, nog één keer terug te gaan. Dan kunnen we dromen, dromen met de ogen op. Vier het leven, maak het woord. Vastelovend kennisloop. Dan kunnen we dromen, dromen met de ogen op. Vier het leven, maak het voor. Vastelovend kennisloop. Ja, dat was weer een geweldig optreden zeker. van Noah. Heerlijk ter vaste muziek. Ja, ik hoop dat jullie toen zo allemaal keihard mee hebben gezongen. Ja, ik heb hier gewoon op mijn vierkante mijl heel op mijn dak gegaan. Ik merk het. Ja, dat is... Ik wou er maar een steen om, maar... Niet meer door. Nee, fantastisch rond Noah, want ik weet zeker dat ze kieks. En we zien het natuurlijk straks nog een keer helemaal goed. Want ja, deze, even voor de mensen toe, deze optredens die zien van Noah, dat is natuurlijk van tevoren is dat allemaal opgenomen, want corona technisch kan het allemaal niet. Maar hartstikke goed gedaan, Noah. Hey, ja, de stand is gelijk. We moeten het verschil gaan maken. Ik ben toch nog wel even voor één challenge en dan nog even weer kijken wat Niels zegt. Ja, dat zullen we doen. Ja. Voor de volgende challenge, wat zag Rob? Gingen we nog? De Bengals. Naar de Bengals. Dus we gaan van Nijweert naar Nijweert West. Ja, Nijweert West. Maar die hebben geen jeugdprinspaar. Nee. Oh, nou ja, dan gaan we kijken waar we terecht. Ja, we zijn heel benieuwd dat Rob... We gaan nog op hier. Hey Bas en Paul, we zijn hier bij de spelkandidaten en wel bij oud-prins Peter en oud-prinses Marjolein van de Bengals. Hallo. Maar met hun gaan we natuurlijk niet het spel spelen. Dat doen we natuurlijk met de kids van Peter en Marjolein. En wel Jens en Isis. Ja, en weet je wat het eerste spel is? Ik zal het even kort uitleggen. We hebben hier 11 hoedjes. Die 11 hoedjes moeten jullie proberen op de kapstok te goezen. Als dat er 6 blijven hangen, heb je gewonnen. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Kijk, dat is al goed. Bas, wat denk je? Gaat het dan lukken of niet? Ja, gier het. Oh, dan moet ik Ja, natuurlijk joh, als eerste. zes Ja, van de elf. gier het lukken. Nou, ik heb dat zelf wel eens geprobeerd als ik met de vaste nog toes kom en dan Want ging je al wat... mijn jas aan mijn kapstok te goezen. Dat, ging dat? Nee. Ik heb nou een steeds groter hok dat het steeds genegligeerd, maar nee. Maar hoeveel moesten ze er? 6 van de 11. 6 van de 11. Ja. En ik heb daar ook wat moeilijke hoedjes bij zien liggen. Maar Jens, Isis, Bengals, even alles op rijken zetten.
En ik moet als Engels, eerst... is dat die school zoiets slechts? Daar zal ik me nou even de domme boeteuitzending. Geen wordje trouwens vlak in het Bengelriet, dus laat je op wat deze. Ik zeg gold natuurlijk. Ik gewoon voor dat ze het halen. Ja, nou, dan kon ik uiteraard voor dat het niet gaat lukken. Oké. Nou, mensen, ik zou zeggen, maak je toes een keuze. Ik zie dat Patricia, die denkt, oh, dat lukt ze zeker, 6 van de 11. Patricia heeft net ook goed. Hij heeft ook goed. Ja, ik gewoon ook voor jou. Dus maak toes een keuze en dan... Zullen we maar kijken? Ik ben heel Ja, benieuwd. We gaan er op. Je hebt allemaal uw keuze kunnen maken of dat het zo wel of niet gaat lukken. We gaan nu beginnen met het spel. Jens en Isis, zet hem op. Kijk, dat zijn er al 2. Oeh. We zullen deze even afhalen en meer kans. Oei. Ja, oh, binnen. Oh, kom op, zet hem op. Oei. Ja, dat is weer jammer. Hoeveel hoedjes mogen we nog goezen? 2. Nog 2. Kom op, die moeten erop. Oei, is het nog? Oh, ik heb hem gevangen. Weet je wat? We goezen dit er nog op. Nou, we gaan ze tellen. Tellen jullie mee? Makkelijk. Dat is. 1, 2. Oh, wacht. 1, 2, 3. Is het dan gelukt? Nee. Dat is jammer. Hier is het niet gelukt. We gaan kijken of het bij de volgende het vonjespel wel gaat lukken. We gaan op naar leveren. Tot zo. Oh, Ja. nee. We hebben weer een puntje. Oude Bengels. Oh, de Bengels, dus ook Patricia. Helaas, hij heeft niet gehoord. We zien het op... Ja, we zien het al. We zien het op de chat. Ja, dat 2-1. Je stort voor. Je moet ze alle 2 pakken nog. Ja, voor de hond. Voor de hond. Ja. Wie hier winnen? Dat is weer een hotdog. Maar goed, we hebben er nog 2 te gaan. We gaan daar volgens mij nog leveren. Ja. Naar de, weten ze nog? Ulskukers. Ulskukers, Kijk eens. de grote van de losbullen. Ja. Hartstikke goed. Maar we waren ook bij... waar was Niels straks ook weer? Niels, Onze razende reporter. Straks was hij in de Houtsberg. Oh ja, dat was geen plassing. Dat is heel koud. Dat is heel koud. En dat was alles te zien. Maar zag hij over dat de heer ging? Je hebt niet gezegd dat de heer ging, meen ik. Nee, ik zie dat heel veel mensen volgens mij denken dat er naar de Klumpenstraat, de gezelligste Klumpen, straat van ja. 2019. Ik ga je het ook in de gaten. Ja. Maar we zullen maar eens gaan kijken, want ik zie nou dat er bij een gebouw staat. En dat is een heel herkenbaar gebouw voor mij. Oh, En, voor mij ook dan? Ja, voor mij ook. Dat weet ik Oké. heel zeker. Dus we zullen eens kijken hoe dat eruit is gekomen. Ik ben... Goedenavond jongens en meisjes van gemeente Nijwiert. Zoals je ziet ben ik aangekomen hier bij het Vlekkenpolice in Doorspel. Ja, dan heb ik eigenlijk de eerste hint heb ik al gegeven. De winnaar of winnares woont in Doorspel. Ik heb het adres, maar ik weet niet helemaal precies waar dat er precies ligt. Ondanks dat ik in Doorspel wel mijn geluk heb gevonden. Maar goed, dat maakt even niks uit. Ik ga hier binnen even vragen waar dat het precies is. En dan gaan we op zoek naar hem of haar om de prijs uit te reiken. Want hij is ze. Ik draai hem nog steeds in hem. En dan gaan we eens kijken wie blij dat hij of ze is met de prijs. En zoals ik al heb gezegd, 1000 stuks werden er gemaakt. En volgend jaar aan alle wichter in de gemeente Nijwiert blij te maken met de schone button die hij of ze gemaakt heeft. En je huurt het al, hè? Het is hier een schoon weer, de kerkklokken luien, dus het is tijd voor feest te maken. Maar eerst moeten we nog het juiste adres hier van de winnaar of winnares. Oh, dicht. Kom maar vuur.
ook niet. Mensen. Als jij toch ergens informatie moet weten over de mensen in Doospel, dan moet je toch geen zien. Zien ze gesloten. Maar dat maakt niks uit. Ik ga weer zoeken en ik kom zo bij je terug. Terug naar de studio. Hey, is dit gewoon voor het vlekkenvlies? Voor het vlekkenvlies op Doospel. Hey, Jorgen tegenover, jongens. Ja. Ja, nou niet meer. Helaas. Nee, maar dat betekent wel dat de winnaar dus in Doospel wordt. In Doospel, ja. In Doospel, maar Doospel is nou nog groot. Ja, dat is waar. Ja, dat kan ergens achteraf zien. En is er net geweest, maar dan kun je de kerkklokken nog luiden. Half 7, dus dat is een paar minuten geleden. Ja. Dus hij loopt wel goed op schema voor de uitzending. Netjes, dat is heel netjes. Maar hij leeft wel richting? Richting het pleintje. Het pleintje, dus dan komen we door bij de frietent van Christian en Joey nou uit. Ja. En door ergens, maar ja, je kunt ook nog hier onder de onze lieve Hoofdstad af. Ja. Richting de... Hoezoko. Zo. Zo door zijn jeugd werden. Nou, je mocht met tot met groep 8 mee. Dan denk ik dat er niet heel veel buttons vandaan komen. Dan moeten we even aan. Ik huur overigens wel net dat er meer als 300 mensen, sowieso 300 die de stream aan hebben staan. Die de stream aan hebben staan, dat is echt geweldig. Ja, dus daar kijken ontzettend veel mensen. Hartstikke bedankt. Even kijken. Ja, wat zullen we. Ik wil toch eigenlijk wel even een gelijk maken. Waar is ik al bang voor? En Rob, die ging naar de Uilskukes in Leveren. Leveren. Het is goed dat hij erbij is in Wikkel Ja, wil leveren. Rob, kom er maar in. Bas Paul en alle andere mensen, we zijn hier helemaal afgereisd naar Leveren. En we zijn hier aangekomen bij Oud Jeugdprins Quinn van Vasteloonvereniging de Uilskukes in Leveren. Quinn, heb je al een beetje vasteloon kunnen veren? Nee? Wij gaan er toch een beetje bij helpen. Ja. Want wij hebben een leuke vastelovensopdracht voor u. Ja. Uw opdracht is dadelijk als volgt. Je moet binnen een minuut een vastelovingspuzzel maken. Goed. En dat is wel een poster die wij fijn in stukken geknipt hebben. Dus we maken het in ieder geval niet te makkelijk. Mensen, wat denk je? Giet het Quinn lukken om de puzzel binnen een minuut in elkaar te zetten? Maak de keuze en we komen zo bij je terug. Ja. Het was hier in de studio iets moeilijker te huren, maar als ik het goed heb gehuurd, dan kreeg je zo'n vaste hoornposter. Hier hebben ze er trouwens heel veel gemaakt, zit je horen. Ja. Een vaste hoornposter is een stukje geknipt. En dan moet er een op puzzelen. En dan heet er door 1 minuut de tijd voor. En er een te leggen. En dat was Prins Quinn van de Uilskukes van Leveren. Ja. Dus 1 minuut om de puzzel door neer te leggen. Ja, dus, wat denk je ervan? Ja, luister, stel dat wij je leveren, dan je het sowieso wit. Nee. Ja, wat zal ik er eens mee doen? Ik zie al immers, Christian van den Boogaard zit, ja, dat werd spannend, ja, dat werd heel spannend. Op een Klumpenstraat is het ook heel spannend, die hebben zelfs een feesttent. De feesttent? Zou je dan gewoon 2 mensen staan of zo in heel Klumpenstraat? Nee, dat was eigenlijk 2 mensen en een koelkast. Nee, oké. Nou, ik ga voor je, jongen. Ja? Ja, dat ik ga voor je. Vanzelfsprekend van de Nijn. Oké. En dan hoop ik dat het eigenlijk weer is. Dan moet ik gewoon weer kijken of dat het werkt. Oké, we gaan kijken. Daar zijn we weer en wij gaan beginnen met de opdracht voor Quinn. Quinn, zit je er helemaal klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor. Nou, dan ga ik de stopwatch erbij pakken. Is goed. En dan tel ik af en dan gaan we beginnen. 3, 2, 1, start! Ik giet al hard van start. Ja, het is toch moeilijker dan dat je denkt. Maar ik zie het al vorm komen. Je hebt nog een halve minuut te gaan.
En ik zie nog steeds meer vorm krijgen. Tien seconden. En dat is hem. Met nog 4 seconden over. Het was een spannende race, maar het is hem gelukt. Ik ben hartstikke goed. Ik hoop dat jullie allemaal de goede keuze toes hebben gemaakt. En wij gaan de spullen weer bijeenpakken. En wij gaan door naar Dink. Tot dadelijk. Ja, kijk. Het scheelt niks. Echt, Had je gezien wie blij de Quinn was? De Big Smile. ja, zeker. Ja. Echt, het was nog even spannend. Het duurde lang voordat het nu echt afvalt. 4 of 5 seconden 4 over. seconden zag je menig, ja. Maar goed, ik zet er met alle plezier bij. 2-2. Dan weer een 2-2. krieltjes beslissing. De krieltjes maar, dan gaan we daar ook nog kijken. Ik denk dat nog even tijd werd voor een liedje, of niet? Dat is goed, ja, dat vind ik wel. Nou, we hebben al 2 keer gehuurd met, ik ga even kijken, alleen maar carnaval natuurlijk, dromen met de ogen open. En voor wie met LVK een beetje gevolgd is, heb je dat een beetje gevolgd? Ik moet eerlijk zeggen dat ik het niet helemaal gevolgd heb. Ik had er wel wat van mij gekregen, Suns. maar... Ja, sorry. Eigenlijk schandalig. Eigenlijk schandalig, maar goed, dat is een vergeven. Hondervel natuurlijk de winnaar. Maar er was Fiorenza en die had een prachtig nummer van onder tot boven. Huurt je ook bij de Limbo Studios en Noah, die zit je ook al bij, echt groot talent. Ja. En die gaat gewoon dat liedje zingen voor ons. Super. Dames en heren, geniet ervan. Noah Veldrop voor de 3e keer. En met het liedje van onder tot boven. Limburgs met je, bij iedere bronsgunne vent. Zit hij ergens van binnen, een eigen wie stukje, dat nooit echt gans rent. Want als het kwik gaat zakken, stieg door temperament. En dan de bezit, als het 5 dagen lang met, op elk hart weer verhongerd en 11%. Van onder tot boven, veel vastelovend. Wie hier Limburg leeft en het geluk wordt verspreid. Je raakt niet goed gedorst, nou doet gevonden bot. Als nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven, beleef weer belovend. Kersen dicht over, dan raakt ze geheid. 4 dagen niet gelogen, zwiert en versiert, goed gevierd. Van onder tot boven, beleef weer dit moment. Dus geef en gooi rijden, een stuk of 11 voor mijn hart. Maar vast geloof het niet vieren, dat kind ze vergeten jong, voor geen miljard. Al ligt die haven in Van Rijn, over de gulpen in hart. Van haar zuid tot in noord, gooi het gans weer backboord. Zonder massaal leren weer kloor aan de start. Want van onder tot boven, veel veel vastelovend. Hier Limburg leeft en het geluk wordt verspreid. Je raakt niet goed gedrost, nu doet gevonden bot. Als nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven, beleef weer belovend. Gessen dicht over, dan raakt ze geheid. 5 dagen niet gelogen, zwiert en versiert, goed gevierd. Van onder tot boven, beleef weer dit moment. Het maakt geen schnaal, doet weer zijn best. En stichting toezet, geld beslist. Onder tot boven, veel vastelovend. Hier Limburg leeft en
en het geluk wordt verspreid. Raak je niet uitgedorst, nooit doet je volle borst. Het is nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven beleef weer belovend. Geef ze dich over, dan raakt ze geheid. Vierdag niet logisch wierd en versierd uitgevierd. Van onder tot boven beleef weer dit moment. Van onder tot boven beleef weer belovend. Geef ze dich over, dan raakt ze geheid. Vierdag niet logisch wierd en versierd uitgevierd. Van onder tot boven beleef weer dit moment. Ja, dat was Noah. Ik ga even ja, zeker. Geweldig gedaan. van onder tot boven beleven dit moment. Geweldig gedaan, Noah. Yes. Super. Ik zie Mam ook op de chat. Ja. Allemaal de complimenten in ontvangst nemen. Hartstikke bedankt. Noah, die agenda die stroomt jaarlijks helemaal vol de week zeker. Want we zitten inmiddels, ik geloof rond de ruim 300 kijkers. Ja. Fantastisch. Ik ben benieuwd of hij er vandaag ook nog allemaal bezig zit. Want volgens mij gaat het programma over de ovenklok hier. Dus blijf je allemaal bijeen Blijf zitten. allemaal lekker zitten. Je zit toch toe. Je hoeft geen avondklokverklaring te Nee, hebben. nee. Hey, de stand is 2-2. En we hebben nog één veeltje liggen. Hoe de beslissing... Wie is de laatste? De krielkes. De Krielkes van Dinch. Ja. Ja, dat ligt ze natuurlijk aan wat ze moeten doen. Ja, ik ben heel benieuwd. Ik wil het er wel winnen. Ja, ik heb op zich, ik heb wel zin in McDonald's. Ik Maar heb best honger. ik heb liever dat je met een hond doet, Lord. Zullen we eens even gaan kijken naar Rob voor de laatste challenge? Kijken we dat zoals kunnen ombrengen. Oké, we gaan weer naar Rob. Dag mensen, Bas en Paul, daar ben ik weer en wel voor de laatste keer. We zijn hier aangekomen in het schone Dinch. En langs mij staat dan ook oud-jeugdprinses Luna van JKV De Krielkes. Luna, wist er een beetje klaar voor het spel? Ja. Er stiest er schoen op, schoen in het rood, geel, groen. Ik ook trouwens. En we gaan een spel doen. En welk spel gaan we met dich spelen? Nou, aan alles kun je een eentje. Ook aan de vasteloven kun je altijd een eentje. En dan moet je wel eens een troon laten. En dan heb je wat tissues nodig. Nou ja, we gaan ook beginnen met het laatste spel. En misschien heb ik ook wel een traantje weg te pinken. In ieder geval is 10 opdracht. Binnen een minuut deze tissues met één hand leeg te trekken. Gaat echt dat lukken? Dat gaan we vragen. Mensen, denk je dat Luna dat gaat lukken om met één hand binnen een minuut deze tissuebox leeg te trekken? Zet maar in. We komen zo bij je terug. Ja, binnen 1 minuut. Met één hand. Je hebt dat wel eens goed gezien. Ja, een minute to win het die spel. Ja. Ja, dat is eigenlijk een minute to win het spelletje. Ja. Ik heb het wel eens gezien en het is lastig als dat het eruit ziet. Ja, dat klopt. Ik heb ook wel eens jeugdprinsen en prinses gezien die aan eens en doers niet zat houden. Dat zegt toch niet? Nee, daar heb ik alleen om gebeurd. Ja. Afgelopen jaar is een één doers niet zo. Nee. Maar goed, er zitten er een 150 in. Een 150 en binnen een minuut. Nou, je ziet toch ik voel toch een beetje dat je met een gas zit. Dus ik moet het gewoon zeggen. Ik vind dat je het moet zeggen. Ja. Nou, ik denk dat het wel moet lukken. Je denkt dat het moet lukken? Maar het gaat natuurlijk keihard. Elke halve seconde einde. Hoe gaat je meteen een berekening van maken? Ja, kort kleine berekening. Nee, maar dan moet het wel... Je denkt dat het lukt? Ja, ik denk dat het nou lukt. goed, ja, ik twijfel, maar door dit antwoord van u werd ik toch een beetje geholpen. Ja. Ja, dan gewoon echt van nee. Nee? Oké. Nou, dan, ik ben heel benieuwd voor de winnen, ja. Goed. Ik zal helemaal vast bellen dat je eraan komt. Ik wil wel zeggen, trek de beurs maar alvast. Ja, dat is goed. We gaan kijken naar Luna van De Krielkes. Yes. Kom je daar.
daar zijn we weer. Je hebt allemaal een keuze kunnen maken. En ik ben wel heel benauwd. Luna, bist je er klaar voor? Ja. Zet dich alvast klaar in de startpositie. We gaan aftellen. En dat is in 3, 2, 1, start! Eén voor één, hè? Het voortspulen nog eens. Nou, ja Bas en Paul, zeg je toch, met een beetje valspulen is het er eigenlijk wel gelukt. Ik zeg geslaagd. Nou, ik wil je bedanken voor dit spel. Ja, de bende is voor jullie om op te ruimen, want wij moeten door. Nou, hoe stout denk ik dan weg? Houdoe! Oh, hey, hallo. Geslaagd. Echt, Ja, kom op. is al opzagend. Of dat denk je, hè? Of dat je aan het voetballen, biljarten, om een tisje doet, dan spelen ze nog vals. Ja, maar echt, voor mij mogen ze het dit keer. Nou, ik zag op het chat van Patricia, zegt, ja, dat lukt wel. Nou ja, dit is wel met een dik valspeel, jong. Ik voel een compromis aankomen. Ik ben er ook een beetje bang voor. Ik denk dat je niet helemaal mee weg kan komen door te zeggen dat het Nee, niet leuk is. nee, dat vind ik ook. Dus Dan, wat staat erop? Ja, krielkus. Nou, dan hoort jij de kus, dan krijg ik de kriel. Ja, dat is helemaal goed. Kijk, Oh, het is dat is een old veeltje. Dat is een old veeltje. Of lek je heel lang. Ja, dat kan ook. Dan creëer ik Ik krijg de kriel. Ik heb er 6 van. Heb ik er, Oké, nou goed. Dan denk ik dat we samen hier stonden genoten. Dat is en daarna En daarna gaan we lekker eten. onze eigen bestelling om. Ja, dat vind ik hartstikke goed. Ja, Ja. dames en heren, we weten natuurlijk niet wie het toes is afgelopen met alle challenge over papa of mam nou een kamer op moet ruimen of dat je een week moet koken Of de was moet doen. de was moet doen. Wie kan het verzinnen? Ik zou het niet weten, maar ik Nee. hoop in ieder geval dat je het hartstikke leuk vond. Ja. En ja, Rob, bedankt voor dat hele weekend dat hij gewoon Dat, gefilmd en al die hij teksten overal- zijn kop en Overal langs moeten gaan. en natuurlijk de jeugd die het meegewerkt. Fantastisch. Ja, super. Hey, maar Ja, dit was natuurlijk allemaal voor de fun. Ja. Maar Nou, de echte wedstrijd. nog iets voor de echtie. En we hebben, zoals ik straks al zag, we hebben 50 inzendingen gekregen voor die buttons. Ja, super. En we hebben er heel veel uitgezocht en die gaan we even laten kijken. Ja. Er zijn ook een paar buttons, daar hebben we met de jury toch wat over moeten besluiten dat die niet mee mochten doen. Die, Ja. die zitten er ook even bij. Oké, we gaan even kijken naar de inzendingen. Ja, de button-ontwerpwedstrijd. We hebben helaas toch wat buttons. Deze 4 buttons ingezonden door Hareltje en Paultje. Die vonden allebei te veel reclame erin. Ja, dat kosten we gewoon niet om. Nee, Ja, deze button die vonden we hartstikke schoon. Echt geweldig gedaan met die cup allemaal. Maar die leek toch wat veel op de button die er langs staat. Ja, een beetje plagiaat. Ik vind het wel een leuke creatieve oplossing. Maar... Ja, deze meneer neemt zichzelf dan het gezicht van vast en oor. Het is net of dat er een stoomwals omheen gereden is. Ook deze jong die ontworp een t-shirt. Niet helemaal gesnapt. Niet helemaal gesnapt, Leuk maar idee, maar... vooral in het hertje neer. Nou ja, dat laten we maar gewoon even kijken naar de goede inzendingen.
Ja, dat is toch fantastisch, hè? Super, al die inzendingen. Het was ook voor de jury hebben gehuurd, ja, nou dat er zoveel buttons, ja, dat hebben we ook niet verwacht. Nee. En dan is het ook, Heel wat we lastig. terugkregen, heel lastig inderdaad, iemand die misschien al in groep 8 zit. En van iemand in... Ja. Dus ja, misschien kreeg dit wel, dit geweldige initiatief een vervolg voor de komende jaren. Dat zou heel schoon zijn, hè? Ook dank aan de gemeente, die daar medewerking aan verleend hebben. Zeker. Volgend jaar werden er dus 1000 van gemaakt. Ja, Iedereen op de basisschool heb ik... ja, dat klopt. Iedereen in alle wichters die dus op de basisschool zitten, uit de gemeente Nijweert, kregen zo'n geweldige vaste Noordsbutton. Maar ja, we zijn bij de brandweer begonnen. Ja, toen zijn we naar de Huisberg. Naar Luidsberg. Uiteindelijk stonden we voor het Vlekkenpolice. Het is in de Ospel dat we Het is in de Ospel. We gaan schakelen maar voor naar Ik Niels. ga maar kijken wat dat terecht is gekomen. Niels, kom er maar in, jong. Goedenavond, Floor. Welkom. Of welkom. Ik ben welkom bij dich, hoop ik. Zie je wel wat er gegaan is? Ja. Ja? Wat meen je dan? Wat denk je? De button, hè? Lief mensen van gemeente Nijweert, we zien hier nu bij de winnares van de buttonwedstrijd, vastelovens buttonwedstrijd van gemeente Nijweert. Ik zal hem eens even laten zien. Kijk hoe schoon dat ze dat heeft gemaakt. Floor, dat is Stefan Nek, hè? Wie heeft ze dat zo kunnen maken? Eerst een hartje getekend Ja. en dan moest je de kleur gaan plakken en dan de letters erop. En toen de letters erop. Wat heeft ze met die kleren gedaan? Allemaal En gescheurd? ja, gescheurd met papiertjes. Allemaal gescheurd met papiertjes. Weet ze dat er dikke 50 wichter een inzending hebben gestuurd. En dat sticht de winnaar is geworden van een vastelovens gemeentebutton. En weet zich ook dat deze button meer dan 1000 keer gemaakt werd van volgend jaar. Dat alle wichter van schoolgrond Nijweert kregen deze button die dat sticht hebben ze ontworpen. Chic of niet? Ja. Ja, dat dacht ik. Dus lieve mensen, als jij je ziet, we zijn nu dus bij de winnares van de gemeente vastelovensbutton. En wat vind je ervan? Leuk. En wie blij was ik dan? Heel blij. En heb ze heel kooi aan of niet? Durf ze die uit te testen doen? Hey! Hey! Ga een keer. Eindje. Hey! Lief mensen, verrug nog een keer. Hier is onze winnares Floor Grijthuizen uit Doospel. De winnares van de vastelovens buttonwedstrijd van de gemeente Nijweert. En zoals ik al gezegd heb, volgend jaar alle schoolgronje wichter van de gemeente Nijweert krijgen deze button. Het schoon ontwerp. Misschien kunnen we nog eens even laten zien. Laat maar eens kijken wat het is. Ja, kei chic. Floor, dat heeft ze kei schoon gemaakt. Dat was het dan. De uitreiking en de bekendmaking van de winnares van de vastelovens buttonswedstrijd. Ik zou zeggen, terug naar de studio en ik zou zeggen, vastelovens samen. Kijk, Ja. Floor Grijthuizen. Superschoon, super Ja, mooi. echt een geweldige button. Ja. Tenminste, ja, ik heb nog niet een button Ik gezien. heb maar nog niet echt maar op het... ik hoop dat het wat gaat werken. Ja, dat zal wel goed komen. Ja, ja, we hebben Niels super dat je de hele dag Ja. op pad zit geweest om te zoeken naar onze winnaar, In de Rob kooi, in Knapen, de sneeuw, voor ja. al die challenges. Ja. Want we komen wel een beetje op het eind van het jeugdgedeeltje. Ja, de jeugdzitting. Niels, jij trouwens ook bedankt, want ik vond het hartstikke gezellig met je. Ja, jij ook bedankt voor, Ja. voor deze ochtend, deze middag. Want we gaan dadelijk nog gewoon weer We gaan kijken. dadelijk nog weer kijken. Ja. We gaan afsluiten met, ja, ik ben afgelopen jaar komen natuurlijk allerlei vastelovens liedjes tegen als hij een beetje volgt. En je hebt natuurlijk de hele grote artiesten weer Hondervel, Spik en Span. Ja.
Maar ik ben ook een mens tegengekomen uit de Heerlen en die heet Frits Pelt. Die heeft een eigen kroeg. En ik ben de Ieren met het CMC Live Festival te presenteren. En de mens, die had dan een liedje. En dat heet Ik ben zo vroeg dat ik die han. Ja. Ik ben zo blij dat ik die heb. Ja, ja. En de mens dat trooien op en dat kwam bij mij in ieder geval geweldig binnen. En ik heb gevraagd aan Frits, zou je niet even tegen de mensen van Nijwiert wat kunnen zeggen? Kunnen verder nog een liedje laten huren. En daarna komt nog de uitreiking van de ludieke prijs. Die geschonken is door de Bengels, dus dan weet je al een beetje waar ik kant op gaat. Ja. Dat heeft pastoor Paul Koppen allemaal geregeld. En daarna komen de echte gastheren van vanavond, want ja, wij zien natuurlijk het vuurprogramma. We hebben de zaal opgewerkt, de hoeskamer. De hoeskamers opgewerkt. Dan komen Paul en Naart terug. We bedanken zich voor alle leuke reacties natuurlijk in de chat. En we weten dat er heel veel gekeken hebben. Ja, super. Heel fijn. Ja, en ik wil bijna zeggen tot volgend jaar, maar eigenlijk hoop ik dat we dit nooit meer zo gaan doen. Dus tot volgend jaar, maar dan weer lekker in een zaal, in een kroeg. In een kroeg, rustig met iedereen. En gewoon weer echt vast en ooit samen. Hoppa, zoals het duurt. Mensen bedankt en geniet je van. Super. Lief vastelovensgekken in Nijwiert, ik hoop dat je het goed zegt. Een krachtige laaf vanuit Heerlen, het Winkbuleriek, ook wel spassig genoemd. Maak er het van in deze gemankeerde vastelovend. En kijk hem dich in, kijk erin dat het leven is en zeg dan, wat ben ik vroeg dat ik dich aan. Wat ben ik vroeg dat ik dich aan. Wat maken vier toch een goed span. Wat zou het leven bloed zien ohne dich. Wat ben ik vroeg dat ik dich kan. Alleen met dich dat ik het kan. Met dich en met die lachende gezicht. Ik zit hier ganz alleen. Ik vroeg het me nu af. Waar blieven ze? Waar zijn ze? Wie spelen vinden daar? Of zouden ze niet komen? Ze hand misschien wel vloek. Het wordt toch het gebeuren. Mijn kloon en motterhoed. Wat ben ik voor dat ik dich had? Wat maken vier toch een goed span? Wat zou het leven bloed zien ohne dich? Wat ben ik voor dat ik dich kan? Alleen met dich dat ik het kan. Met dich en met die lachende gezicht. Ik kreeg hem net gebändigd. Hij mot en zal, hij wil. Het zit nu eenmaal in hem. Och, wenn het gaan niet kan. Door carnaval wel zouden. Wat meent zo'n kromke waar. Dat kan je toch niet hoor, zie je. Dus zingt er ganse zaal. Wat ben ik voor dat ik dich kan? Wat maken vier toch een goed span? Wat zou het leven bloed zien ohne dich? Wat ben ik voor dat ik dich kan? Alleen met dich dat ik het kan. Met dich en met die lachende gezicht. En God vier vaste loven doen. Dat zal er vieren zien. Dat ken ja met zing duizenden. Maar wel het moet ook meer dan twee. Ja, meer dan twee. Wat ben ik voor dat ik dich had? Wat maken vier toch een goed span? Wat zou het leven ohne dich? Wat ben ik voor dat ik dich kan? Alleen met dich dat ik het kan. Met dich en met die lachende gezicht. La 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 la. Wat zou het leven bloed zien ohne dich? Wat ben ik voor dat ik dich kan? Alleen met dich dat ik het kan. Met dich en met die lachende gezicht.
God, maar zijn we nou toch weer terechtgekomen? Ik heb wat met die... We hebben er wat mee met die prijzen. Ja, ik denk we hebben dus een keer een rustige vastenavond. Nee, nu zitten we niet op... Wat is dit even een gerucht? Lekker landje. Och jee, doospel. Zie je wel, niks geveegd. Niks. Als je me weet dat ik voorneugenoor toes ben, hè. Nee. Want alhoewel die maag van mij, als ik voorneugenoor niet aan de koei ben, die blijft altijd maag. Ik ben benieuwd wat Linda voor iets heet. Ja, en trouwens... Zou je de mededeling weer een dingetje? Ik weet het niet, maar ze hebben er niet veel van terug kunnen vingen. Ze is ondertussen wat bizar geworden van die Linda. Want die log je in met Linda. Geen e-mail, geen adres, geen motor, niks. Ik weet op onze Lieve Vrouwenstraat, waar alles gewoon straat trouwens, onze Lieve Vrouwenstraat. Ja, dat is zeker een heel bekorrelijke straat. Onbevlekt. Ja. Maar ik weet niet wat ze wil. Of dat ze wil scheiden, of Ja. trouwen, of... Ja, of misschien dat ik een op een jong moet letten, want ja, wij van de kerk wij komen overal mee weg. Hè. Dat kan altijd. Hè. Ik denk dat we ons moeten laten verrassen in ieder geval. Ja, maar waar zitten die allemaal? Onze Lieve Vrouwen. Welk heb je een nummer? Volgens mij wonen ze wel voornemen. Kijk wat een grote woning. Ja, maar goed, dat hebben ze gebouwd vroeger. Dat was het rijke Roomse leven, hè, jong. Ja, dat ja, die keken niet, maar niks geïsoleerd, ja. Dat wil je niet weten wat er gebeurd is op een sacristie. Ja, dat wil je niet weten, nee. Ja, wij weten het wel, maar wij maken er gewoon even geen kal van. We lopen even door en kijken of dat even Linda zien te vingen. Het is geen weer om te lang stil te staan bij bepaalde dingen. Kijk, hier hebben ze geveegd. Nou, moet je kijken, nee, de vlek is ook geveegd. 2 schuppen breed. Dan had je een paar weken geleden eens in Groot Nijweert moeten komen kijken. Dat was alles aan de kant. Kijk, daar stond ik wel van te kijken. Dit zal toch geen zebrapaad zijn, hè? Op door hier, kijk! Kom, steek je zo over. Nu komt er niks aan. Nou is vrij. Of hem die even stond. Nee, maar we hebben zo'n opstopping. Drukkie. Kom maar, meneer. Wie laat is? 6:30. Ik denk dat hij rechts te doen is. Hoe hier rechts? Is het toch die van Bloemers? Volgens mij is ook een Linda bezig. En die zal wel meer zijn Linda hebben. Schoon plufunkjes erin, dat wel. Trouwens, we deden binnenkort meneer Pastoor. Wat is dat? Een mondkapje, want jij cijfers zoveel. Ja, non de u. Heb ik nog geen mondkapje nodig? Met een bril besleed. God, maar zijn we niet nog terecht gekomen? Wat is dat niet dat er allemaal? Merken, hoe zie je het om het niet om aangegaan? De hond heeft op de heer oppers. Dat is een Melinda. Nou even. Hé, Maar meneer Pastoor. Ja! Meneer Pastoor. Ja! Dus hij zal het je doen zijn, merken. Maar dat is nogal een jong ding. Een maagdelijke verschijning. Wil ze misschien biechten, meisje? Want ja, bij ons bij de kerk kun je alle zund laten vergeven. Nee, ik wil helemaal niet biechten, hè. Ik wil trouwen. Trouwen? Trouwen. Dat is echt zund. Ja, doe het zo. Dat is goed zund. Doe het zo. Maar goed, en is er wel een broer om of moeten wij dat ook zelf regelen? Dit is hij. Is er nou een? Dit is hij. God, we hebben toch ook wat tegenvallers te verwerken, hè, manneke. Dat moet ik zeggen. Heb ze het pap ook al gezegd? Oh joh, mijn pap is pap op uur. Ik dacht weer bij de mens. Dat doet ze. Dat zeker doet, dat zijn ook zundjes niet te vergeven zijn. Wil ze er nog over nadenken of over kallen of? Die besluit zit vast. Deze keer weet ik het zeker. Een standvastige meid, deze keer weet ze het zeker. Heb ze er ook over morgen dag hoor, dat ze wil trouwen? Ja, nou ja, de kerk, dat is lastig genoeg, dus we willen niet heen. Als hij alles er zo strak in zit, weet die plafunkjes. Nou, wat moet ik doen? Dan zie je het te benijden. Ik denk, we doen het maar in een goede kamer. Die is goed geïsoleerd. Dan kunnen we het eigenlijk goed. Dat kunt je heel zeker goed. Goede akoestiek. Ja. Dan kun je door voor het al toch plaatsnemen
en dan ga ik ook samen met mijn manneke hier een mars vandaag op. Nee, meneer Pastoor, dat weet ik vast nog wel. Ja, straks. Dan ga ik samen met het manneke in de echt verbinden. Het wordt een dag die je nooit zult vergeten. Wij gaan beginnen. De minder gelukkig. Wij zijn hier bijeengekomen om het kerkelijk huwelijk te vertrekken van deze twee mensen. Twee mensen die ondanks alles toch nog het geluid hebben naar alles wat ze al meegemaakt hebben. Ze geloven toch echt dat het deze keer wel goed gaat komen. En wij van het bisdom, wij stimuleren mensen om een leventje voor elkaar te bekrachtigen met een kerkelijk huwelijk. Ten overstaan van onze leven hier. En iedereen die zich de moeite heeft genomen om door dit weer naar de poedelprijs te kijken. Tot zover de eerste en de laatste lezing. Hè? Ja, tot zover de eerste en de laatste lezing. Dankjewel, manneke. Jij krijgt weer marsen vandaag. De minder gelukkige. Neemt en drink hiervan, gij allen. Maar neemt die fles, want die is van mij. Word je gezond dat je belde hier om die. Ik weet me toch de borst, ik heb geuren en een missie van mij waar ik over heb gesproken. Neemt en drink hiervan, gij allen. Maar neemt die fles, want die is van mij. Dan gaan we nou over tot de offeranden van... Oh, manneke, je gaat het beste gevallen, zal ik die helpen? Is goed, maar dat doe je hoor. Is zo weinig dat doe. Dat is toch wel goed gekend. Zie was ons even kans over de scheur. Vreselijk. Neem en eet hiervan, gij allen. Want dit is het lichaam dat door mij gebroken wordt. Die bel. Oh, slechte mesdeers. Toch eens goed uit te komen met die gooi van vreugde. Die zit te doen. Linda. Wil sticht een mondstuk van deze blozer. Wil sticht mondstuk weer van deze blozer. Om verwinnen en leef hebben. En voor de rest van het leven dat je toe aanhuren. Waar is er op die antwoord? Nou meneer Pastoor, dat verwinnen en dat lief hebben, dat komt wel goed. Dus daar zeg ik zeker ja tegen. Hè? Maar dat mondstuk weer, dat heeft heel zijn leven al. Dat hoef ik toch niet te doen? Dus mijn antwoord is ja, meneer Pastoor. Fijn, Linda. Hallo. Je zult wel gek zijn dat je deze kant niet liggen, weet je dat niet? Weet je nou niet? Ik zo kijk, ik zeg er ook gewoon, ja. Ja, fijn, dan verklaar ik me geen been tot man en vrouw. De ring, manneke. Nog even net bij je. Wat jou doen? Ja. Schuft
mekaar de ring op de vinger als teken van het eeuwig verbond. Passen ze? Moet je maar even anders op dat tredje nemen. Ja. Deze weer de beurt. Ja, dat staat hier. Deze weer de beurt een keer deze afwerm aan te zetten. Zou je deze nog wel passen? Zullen we het even proberen? Nee, het moet weg om. Schuift je ring op de vinger van nog uw Linda naar Wie het voelt te goed? uw vrouw. Maar dat is regel, ja. Ze hebben ze goede erop. De ring als teken van het eeuwige verbond zijn aangeschoven. Gij mocht nou de broed kussen. Nee, kom van schoon, jong, niet Wat is dat? Wat is dat? Die zelf wel moeilijk te doen naar je. Dat was ik met kussen. En dan is het er weer al bij met zijn jongen. Ja, ik stond in de zomer met een warm biertje. Ik snap het niet. Van het uitzendbureau kreeg je niks maar zo'n aangestuurd. Ik moest dat ding toch zo zetten. Met melkje? Ja? Nee. Verzin het fout. Hè? Wacht. Ik heb hem niet zo zelf ergens. Die op stoel, ik snap er niks van. Ik kan het niet volgen. Met het bisdom vermond met een stoelpoot krijg je. Waar? Linda? Poedelpries? Zie toch. Wij laten wij komen. Op binnen die komen wij niet meer op commando bij je mee. Of wil merken? Ja. Soms. Vis het verkeerd. Kan toch niet? Ik heb een Linda aan die de poedelpries heeft gewonnen. Ja, dan, sorry, dan laat ik toch de verkeerde buurt gaan. Ja, dan zijn we er weer weg van. Beschoot het mij als niet getrouwd. Ja, we kunnen er ook niks aan doen. Zullen verder goed en nog een heel gelukkig leven. En met niks kunnen we doen. Ja. Ah. Maar dit is goed, dit is goed. Dit is goed. Lars, dit is goed. Hij heeft al een minuut straks. Het zou goed zijn als je dat niet denkt, meneer Zoer. Ja, dat is het. Allee.
Oh, het is al 11:20 met een tien over de wind zien. Ik heb ook nog veel gevraagd. Fijne van Slovenië allemaal. 10:48, dat moet Martin Kirsten. Zie je dat zo? Nee, dat huur ik. Dat zit nu op het wc. En... Ja, woont je... Oh, daar, de open plakte, grote boerderij, daar woont je... Wat? Giel van de Waarburg. Daarachter? Ja, daarachter. Is dat van Giel? Ja. Echt? Ja, ik zie in de trijk vanuit deze staan. En zien er nou een Mercedes? Ja, dat blinkt. Zolang is ik het niet geweten. En daarachter woont je op Pootje Veeën? Daar hier achter, daar woont je, ja, op de Bloemstraat, daar woont je Paul Veijen. Ja. Ik zie hem. Hey Paul. Hallo, hallo. En daarachter is dat, daarachter Ospel wat daarachter ligt of niet? Ja, Ospel of Duitsland, ik weet het niet zeker. Nee, dat is toch. Daar ligt Duitsland. Ja. Ja, ik heb eigenlijk, eigenlijk geen idee. Kun je in een zwembad trouwens ook zijn liggen, nee, of niet? Nee, dat kun je vanaf hier niet zien liggen. Oh. Ik zie wel het hoesje liggen. Oh ja, dat klopt trouwens ook. Ja. Dat is ook echt zo. Hallo mensen, sorry, ik heb me even moeten hosten. Ik heb de weg, daar heb ik bij opa en oma boete gezet. Ik hoop, ja, ze zoeien iets, ja, maar het gaat nu met dit weer, gaat het wel. Trouwens, we stonden we niet op 1,5 meter, maar we stonden wel op 70 meter hoogte. Dus volgens mij geteld jij het ook. Maar voor de volgende keer dit goed, want we zijn coronaproof. Hey Paulus. Hey Naart, goeiedag. Hey, goeiedag. Nou, ik heb, had ik misschien eerder moeten zeggen, maar ik heb corona. Ja, Paul, kom op man, doe je normaal. Dat had je me van tevoren kunnen zeggen man. Hey. Ja, maar ja, we zitten op 1,5 meter. Ja, ik heb corona. Ja, kom op man, dat had je echt van tevoren kunnen zeggen. Ja, sorry. Kom op man, daar baal ik van. Ja, Paul. sorry, je kan het ook niks aan doen. Ga je met Lindenboom beloven man, dan krijg je corona. Ja, ik vind het vervelend, maar dat, ja. Nou ja, sorry. goed. Ja. Ja, het is een beetje een ongewoon jordenswot er met mij doen toch? Ja, dat onder mij. Merci. Proost. Nou, beste mensen, ja, goedenavond, welkom bij Goedenavond allemaal. de buitengewone interactieve binnenzetting van de Kleine Wens, georganiseerd samen met heel veel verenigingen, heel veel mensen, heel veel vrijwilligers die een hoop werk erin gestoken hebben. We gaan nog een klein beetje leiden dat je een beetje weet wat de bedoeling is. Niet alles vertellen. Niet? Gewoon, oké, nee. Oké, nee, ik doe niet zoveel alles. gebeuren. We gaan nog een beetje vooruit helpen dat we per oor, we wisselen muziekschaven met wat dingen die we gekregen hebben van het andere dorpen. Dat is ook wel chic natuurlijk. Nou, we hebben net al een kabouter gezien. Kost je dit? Ik heb hem wel eens binnen zien vallen inderdaad, maar ik zie hem eigenlijk toch liever dan in een kvee. Ja? Ja. Oké, ja, goed. Het is wel een paard vreggel natuurlijk, Ja, daar ben ik ja, met eens. ja. Maar goed, we gaan nog per oor een beetje leiden. We hebben onder andere met de buitengewone binnenzetting, ik zal dat er even bij vertellen, we hebben bijvoorbeeld artiesten wie Anne Frans. Meestal krijgt Paul dat al nemer te gooien mee, want dan is het al te laat. Ik bedoel... Ja, dit tijdstip is inderdaad wel een paard. Ja. Normaal op zaterdag beginnen om 10 uur en dan maak je het niet meer helemaal mee. Maar ik vind dit wel heel bijzonder. Ja, je kiest redelijk nuchter hoe de ogen. Dat zou Ja, Anne Frans ja. denk ik ook zeggen. Maar die hebben dus een beetje verdeeld over de hoofd. Dus dat gooi je vanzelf keurig zien, beste mensen. Ja, goed Paul, we gaan denk ik maar eens beginnen langzaam met het programma. Heel erg veel zin in. Ja, we allebei natuurlijk. Absoluut. Ja, iedereen. En ja, het is gewoon geweldig hoe iedereen mee heeft gedaan. Vanuit alle windstreken van ons dorp heeft iedereen meegedaan. Geweldig veel artiesten, echt super. Dus we gaan er eigenlijk een heel erg avond van maken. Ja, en ook voor de ooiere jeugdgeids, dat hoort straks ook bij de jeugd, je kunt je eventueel chatten met ons. Dus als je Paul of mij wat dingen wilt zeggen of iets goeds wensen. Dat mag natuurlijk ook, tenminste, dat is allemaal geen probleem. Dan kan dat en dan kijken we wel of dat we kunnen reageren, maar dat zal vast wel los gaan lopen.
We gaan nou eerst nog een filmpje van de oud-prinsen van de gemeente Nieuwweert. Die hebben iets voor samengesteld dat je niet in zakkenas moet zitten, maar dat je in ieder geval van deze avond moet gewoon genieten. Dus bij deze de oud-prinsen van de gemeente Nieuwweert. De kop in de wolken, de naas in de wind. Groots wie nog niet, en zo bleef wie een kind. Stoer stuit de steek, 4 wappert mijn ver. Hoorts nog eens prins te zijn, welig zo geer. Beste vastenavondvierders van de gemeente Nieuwweert. Hier zit ik dan als oud-prins van de piepkukes. Steek op kop, zongen veren, bjorstoes in de hoeskamer. Wat hij ik geer met die nou-prinsen van 2021 een putje bier gedronken aan het buffet. Maar helaas, dat zit er dit jaar niet in. We hebben vorig jaar veel schone herinneringen gemaakt en ik weet zeker dat dat in 2022 ook gaat gebeuren en dat we er een groot feest van gaan maken. Blijf gezond en we zien ons. Mensen, wat hebben wij vorig jaar als Prinsenpaar van de Bengels een onvergetelijk en keichic seizoen meegemaakt. En ik denk dat ik niet alleen van mijn eigen spreek, maar ook van mijn collega prinsen en prinses uit Groot Nieuwweert. Maar wat is dat gek dat er in deze tijd bekend niks mogen en kan. Maar ik ga ervan uit dat wij volgend jaar met z'n allen weer een keischone vastelovend gaan vieren. En dat we er met z'n allen één goed feest van gaan maken. Mensen, proost, blijf gezond en we zien ons snel weer. Leef vastelovendvierders, hier stond ik dan. Ik heb mijn steek maar even uit de kast gehaald. En meteen wie ik dat ding opzat, moest ik terugdenken aan het vorig vastelovendseizoen. Wat hebben wij met z'n allen een fantastisch seizoen gehad en genoten van ieder moment. Niet wetende waar ons dit jaar te wachten sting. De vastelovend niet kunnen vieren zoals we dat heel graag zouden willen. Het is even niet anders helaas. Houd ik allemaal goed, blijf gezond en volgend jaar maken we er samen weer een fantastische vastelovend van. Hoi! Beste vastelovendsvierders. Wat hebben we afgelopen jaar een geweldig seizoen met de prinsenparen en de prinses van de gemeente Nieuwweert. Zometeen zul je een beeldje voorbij zien komen van momenten die wij samen hebben mogen beleven. Wim had toen kunnen bedenken dat we vastelovend zondag dit jaar voor de televisie zouden moeten zitten. Op doorspel is het de traditie dat het prinsenpaar de adjudant werden van het nieuwe prinsenpaar. En daar hebben we echt enorm naar uitgekeken. Maar helaas, het heeft niet zo mogen zijn en we zullen er gewoon even mee moeten doen. Op dit moment zou ik willen zeggen, blijf gezond, let op elkaar en houd moed. En dan weet ik heel zeker dat we volgend jaar elkaar weer zien bij een nieuw geweldig seizoen. Ik kon hem toch even passen. Vastelovend 2022, we komen eraan. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we, gaan we van ons. Dan komen we samen in Makelo. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer leven. Is het jaar nog versleten door de zure appelbieten. Maar dan staan we weer klaar. Tot volgend jaar. Van een loods stiert de wagen te lonken. Tussen draad en papier, het is een kleurloos gezicht. Och, wat oudje dan doet, is bestemd om te pronken. Alles ringt met de sfeer van een dreuvig gedicht. En ik denk nog niet denken, dat heeft geen zin. En ik troost me met een nieuw begin. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we, gaan die van ons. Dan komen we samen in Makelo. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer leven. Is het jaar nog versleten door de zure appelbieten. Maar dan staan we weer klaar.
vastelovend zit diep in ons hart. En als kriebelt, dan kunt u het nog boeten. Kost niks wat dat dieget, het liefst hoe ze ik. Vastelovend, dat kun je niet sluiten. Volgend jaar zien verder weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Hier is het jaar nog verslieten, hoe de zoere appel bieten. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we gewoon wie van ons. Dan komen we samen en maken lol. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer leven. Is het jaar nog verslieten door de zoere appelbieten. En dan stond we weer voor. Is het jaar nog verslieten door de zoere appelbieten. En dan stond we weer klaar. Tot volgend jaar. Goh, dat was Ja, erg tof. leuk. Kijk, Ja. ik beste Prins, echt super. Ja. Dankjewel in ieder geval ervoor. Hartstikke fijn dat je het gedaan hebt. Ja, we gaan zo dadelijk nog een nummer luisteren van de groep Proefmaar. Dat is een duo uit het Noord-Limburgse. Ik weet even niet exact welk deur. Hoeveel man zijn er daar? Als het goed is op 1,5 meter. Met z'n tweeën. Oké, ja. Ik moet er even kijken, we kregen al wat in de chat. Francisca die zegt, heb ze nog steeds dezelfde peks aan? Jazeker. Dit is het 24 jaar dat ik in ieder geval het smerige hoedje op in de kop heb. Dus ja, dat probeer ik gewoon netjes vol te gooien. En dit shirt, dat vale shirt van Merenveldia, dat ja. Blijft ook wel, hè? Dat is ook natuurlijk geweldig heel zwart. We gaan zo dadelijk nog het groepje Proef maar met het nummer Nooit Gewoon. Oh, sorry. Naart. 2 bier. Ah, dat is wel fijn. Dankjewel. Alsjeblieft. Proost. Moet ik Proost. even wat drinken? Tuurlijk, ja. Trouwens, vers in Nederweert 24. Dus degene die reageert, dat is meestal Paul. Dus ga je gang, zou ik zeggen. Toch, Paul? Ja, ik moet alles zeggen op deze avond. Ja, dit is vastenavond 2021. Een heel speciale editie van vastenavond. Maar we gaan er wel een super editie van maken met z'n allen. Ziek dat iedereen meedoet. Dus absoluut. We gaan er ver. Nou, zo dadelijk een proef maar eerst gaan we naar de optocht. Want de optocht in Nieuwweert, die gaat niet door. En een Oorsprong gaat er niet door. Maar er zijn toch een aantal vastelovensgangers die heel graag iets met de optocht willen doen. Dat zie je dus nu. Hey, stop! Een optocht. Die laat begint, zie. Je hebben jullie niet net gekregen. Nee. Kijk dit jou niet hoog. Dat zal toch niet? Wat? En nou? Zijn er nog meer dan? Ja, er zijn er nog meer. Ja, die komen dadelijk volgens mij. Ja. Dus men komt er alleen naar een Ospela. Is dat een Ospelbaal hoog gegaan dan? Hé, zo dat is. Optocht kan niet door. Nee, door? Nee. Honderd, ju. Door geen schoen met mijn beurtje. Heb je de Ospelbaal bijgelopen dan? Dat weet ik niet, maar dan ga ik doorkijken. Jongen. Dan ga ik doorkijken. Je kunt zo weer aan. Echt, wat kun jij doen? Ja, optocht. En je Ik doe een keer wat eiling bij je dan nu. En nu zit je op Prins en nog? Ja. Ging helemaal niet door. Dat gaat niet door. Optocht. Ja, doe. Mannentocht. Jongen, doe ik hem bij hen. Maar dan kunt je goed te maken van de bengel verder gaan. Hé Johan. Ja. Hoe is iedereen? Hij heeft het niet meegekregen dit jaar. Nee. Wat zeg je nou? Rustig hier. Dan had je ook wel even kunnen mailen of wat, hè? Ja, dat heb ik toch gedaan. Hij heeft er niet voor.
ook wel eens gewoon een afstandje. We gaan door op het. Kijk, wel op de show. Dat is makkelijk, wij doen op nog wel. Ja, weet ik nog niet. We doen wel niet. Is dat binnen niet? Is dat... Nou, dit was de optocht. Dat was de Echt optocht, ja. chic dat het doorgeeft even goed, hè? Tenminste, ook in aangevallen, maar het is erg leuk dat het doorgeeft. Ja, ben ik met haar eens. Dus we gaan zien hoe dat het gaat eindigen. We gaan nu naar een stukje muziek. We gaan naar de groep Proefmaar. En uit betrouwbare bron heb ik doorgekregen dat die uit IJsselstein komen. Het is een duo, een broer en een zus. Ja. Dus En ik heb ook nog gehoord dat ze eigen beren hebben, maar dat hebben we helaas ook niet. Maar dat kan ik wel een keer proeven. Daar zijn we in ieder geval wel voor in, inderdaad. Hier komt je groep Proefmaar. Hallo vaste lovensvierders. Goedenavond. Wij zijn Proefmaar en we willen jullie ondanks alles even een hele fijne vaste lovend wensen. Ja, het is net wat anders als normaal, maar even goed een beetje thuisvieren, dat kan natuurlijk wel. Dus een hele fijne vaste lovend gewenst. Hopelijk tot volgend jaar. Wij Ja. hebben een volle zalertent. Hoi. Stilste die te staren, maar in gedachten blijft hij blaren. Al wat recht toe aan is, gooit hij je liefst over een andere boeg. Luistert zit te leven, het er de snuten maken geven. Kanonnen vol confetti, schiet zij nooit genoeg. Als het leven lukt de liefde voorop. Zo kregen ze elkaar niet meer uit de kop. Dag en nacht ben je twee werelden huren. Wat vaste loven nooit gewoon zal zien. Het verschil wat ik wil maakt het leven minder zil. Wat vaste loven nooit gewoon zal zien. Maakt niet uit wat je doet, met een dag en tot vooruit. Aan de kant stut heet te kieken, van het kleine te genieten. Een map vol mooie momenten, opgeslagen in symbool. Dansen door de dagen, is zij op de hoek staan jagen. Van alles wat verandert, sluit het hart altijd op hol. Als het leven lukt de liefde voorop. Zo kregen ze elkaar niet meer uit de kop. Dag en nacht ben je twee werelden huren. Wat vaste loven nooit gewoon zal zien. Het verschil wat ik wil maakt het leven minder zil. Wat vaste loven nooit gewoon zal zien. Maakt niet uit wat je doet, met een dagen tot vooruit. Samen steeds op zoek naar de verschillen. Wat de vaste lovend maakt, zoals wij willen. Wat vaste loven nooit gewoon zal zien. Het verschil wat ik wil maakt het leven minder zil.
de groep Proef maar, Paul. Ja, hartstikke chic. Ja, Absoluut. echt hartstikke chic. Ik zie in de reacties stond, waar is de dikke prins? Ik denk dat dat betrekking ging op de prins van Kleine Winst van vorig jaar. Dat was de prins die wiet boven zijn stand leefde met zo'n knappe prinses. Ja, we hadden hier een filmpje opgenomen, maar ja, de dikke prins die kost niet op 1,5 meter van de prinses afblijven. Dus dat was wel heel erg vervelend. Dus dat hebben we niet gedaan. En ja, we zitten natuurlijk wel een beetje wat... ja, ik vind dat er geen jaar weg moet vallen. Dus ja, ik weet eigenlijk niet hoe we dat moeten oplossen. Ik heb al wat mensen gevraagd, dus ik hoop dat ze terug appen. Dan kunnen we in ieder geval een stukje met de telefoon doen. We kijken wel even of dat gaat lukken, dus daar komen we dadelijk vanzelf achter. Ja, ik vind zelfs zo'n interactieve avond, ja, dat moet toch eigenlijk een prins zijn. Want ja, dit is toch een jaar lang leven in, ja, op... ja, dat is van Adel geweest. Van Adel is jij prins van de kleine mens geweest. Ik bedoel, dat is nou eenmaal zo. Eeuwig aanzien. Ja. Ja, we gaan nu dadelijk nog een stukje over het college van BMW. Ah, ja. Ja, de verkiezingen komen er weer aan. Dus ja, de Fabeltjeskrant is weer helemaal opengetrokken natuurlijk. Die noemen zichzelf ook de Fabeltjeskrant. Nou. Ja, zeg ik wel. Nou, dan hebben ze toch wel... Ja, dan snappen ze toch wel goed. Daar zit je wel te horen, ook Peter Kolen bij. Die heeft me goed zijn binnengaatje wie dat de vuur zetten over een boys als trainer. Echt hoor? Ja. Ja, daar hebben wij niet verstand van voetbal. Dat was inderdaad wel duidelijk. Ja, ja. Nou ja, we zijn nog steeds 5e klasse. Ik heb ze niet laten degraderen. Dus ik denk dat ze best tevreden zijn in een eentje, toch? Ja. Denk ik wel. Zolang de seizoenen maar niet afgemaakt werden. Dat is in ieder geval een zeker punt. Nou, beste mensen, het is natuurlijk keihard dat het college van BMW ook wat wij doen aan zeker. Op deze avond. Ja. Dus bij deze het college van BMW van Neewiert. Hallo meneer de uil, waar breng je ons naartoe? Naar Fabeltjesland. Ja, naar Fabeltjesland. Ja, lieve kijkbuiskindertjes. Vandaag zijn we alweer met een aflevering van de Fabeltjeskrant. Met meneer de Uil, Truus de Meer, Momp van de Mol en Mijntert het Paard. Er is weer veel gebeurd op het gemeentehuis, oftewel het praathuis. We nemen jullie mee naar het praathuis om eens te horen wat er de afgelopen jaar weer allemaal is gebeurd. Wij gaan het toch niet hebben over al die dingen die het afgelopen jaar niet doorgegangen zijn? Nee, we gaan het juist hebben over al die dingen die wel door zijn gegaan. Zo hebben we dat het afgelopen jaar ook weer de gemeentecomplimenten bekendgemaakt. We gaan er op gepaste wijze nog rugbaarheid aan geven. Maar het is al wel bekend wie er over het afgelopen jaar het zunke werd gezet. Dat is het Kasteleins-echtpaar, Twan en Mia Mente, hoe denk je, in de categorie ondernemers. En de Hazenhoofd in Ospel op het maatschappelijk vlak. En natuurlijk in de categorie sport. Waar ben ik toch blij mee? Meneer de Kaal kreeg het compliment in de categorie sport. Geweldig, die meneer met al die paarden. Tuut. En vorig jaar in januari, toen heeft onze kabinetchef, weet je wel, Giel Bruinaars, gelukkig nog zijn 40-jarig ambtenarenjubileum kunnen houden. Dat is toch prachtig? 40 jaar ambtenaar bij de gemeente Nederweert. Dat was geweldig. De raadzaal vol met mensen uit Nieuwweert die het jubileum van Giel kleur komen geven. Maar wie horen eigenlijk die twee heren uit het Zuiden? Die kost ik niet. Tuut. Dat waren 2 professoren van de Universiteit van Maastricht. Van de Universiteit van Maastricht? Wat moesten die heen? Tuut, die waren speciaal voor Giel gekomen. Die hebben naar Giel gevraagd of ze na zijn overlijden, zijn as mogen gebruiken. Zijn as? Wat moeten die doen mee? Tuut, 40 jaar ambtenaar, die zou je zien, zijn asgeer gebruiken om slooppillen van te maken. En wat is dat nou toch schoon in deze tijd, hè? Met allemaal die ooie filmpjes. Zo kunnen we kijken naar de ooie filmpjes van een blonde oventje, van een vlek uit Ospel. Dat is inderdaad wel chic om naar te kijken. Zie je ook nog eens wat van die ooie prinsen uit Ospel? Over oud prinsen gesproken. Hebben jullie dat ook gehoord van de Bert van Bierlejean? Wie dat in die Petrus aan de hemelpoort stond?
Mo. Wat moet ik toch van gehuurd hebben? Nou, de Bert kwam bij de Petrus aan, maar hij ziet zo de Petrus, Bert, je kijkt niet zo met de hemel in, want jij hebt niet altijd al de werst geleefd. Je moet eerst boeten, voordat je de schone hemel in kunt. Mo. En wat heeft de Bert dan moeten doen? Dat zal ik u zeggen. De Petrus ziet zo tegen Bert. Als straf moet je 2 weken op een wolk hier door de hemel drijven. Maar wel op een wolk met een oerlierlijk vrouwens. Dus de Bert die kreeg een vrouwens op zijn wolk. Lierlijk. En door de hemel leer. En na een dag of 2 kwam hij de oud-prins Harald Veugen tegen. En die Harald Veugen, hij kijk knap vrouwens op de wolk zitten. De Bert hield over de roeien en terug naar de Petrus. Jullie zitten, dat kan toch niet? Ik heb niet altijd best geleefd. Dat klopt. Maar de Harald Veugen, die heeft nog altijd alleen maar gedaan wat God verboden heeft. Dat kan niet, dat die met zo'n knap vrouwens op de wolk zit. Heel wel, zegt Petrus. Want er zijn ook vrouwen die gestraft moeten worden. Dan hoop ik dat zijn lijveren ook alle stukjes van de bonte ovenen laten zien. Die hebben dat altijd met half vasten. En ik heb gehuurd dat die dat altijd heel goed bonte ovenen organiseren. Mo. Dat kan ook kloppen. Want als die dat met half vasten doen, dan hebben ze veel meer tijd dan de rest om te oefenen. Ik heb gehuurd dat ze dit jaar bij leveren met de vasteloventje vlaggen gaan verkopen. Dat vind ik nog eens een keichic initiatief. Maar daar heb ik wat mee gehad. Die vroegen of ik kost helpen. Maar wat die vroegen, dat kost ik echt niet regelen. Mo. Maar wat was dan het probleem? Ja, die wil je de vlag van ons gemeente Nijweert met blauw, wit en groen, maar dan in de trant van vastenavond. Maar dat geeft toch niet in de kleuren rood, geel en groen? Voor de piepkukjes is het toch wel zo dat je de boerenbroelof niet doorgeeft. Want het huis is wel zo goed vuurbereid. Mo. Ja, wat heb je dan gedaan? Dat zal ik u zeggen. Die doen met de boerenbroelof, doen die ieder jaar moeten ze het boerenbroedspaar gooien. En de opbrengst daarvan, ja, die gaat naar de piepkukjes heer. Mo. Maar als die dat ieder jaar doen, wat is er dit jaar dan speciaal aan? Nou, dat kilo's wegen van het boerenbroedspaar, dat is toch ieder jaar een hoop gedaan. En dan heb je die van dit jaar wat bedacht. Die heb je een sprekende weegschool gekocht. Mo. Een sprekende weegschool? Daar heb ik nog nooit van gehoord. Jawel. En die hebben ze met zo'n paar oud-prinsen uitgeprobeerd. Eerst ging de prins van 2 jaar geleden opstaan. Wij waren de Sander van de Tup. En toen zit die weegschool 81 kilo. En toen ging de prins van vorig jaar opstaan. Wij waren Ruudje Nouwen. Zit die school 89 kilo. Mo. Dus die werkt wel, zo'n sprekende weegschool. Ja, dat zal ik eens zeggen. Maar toen ging de Patrick van Sneders erop staan. Die is ook een aantal jaar geleden prins geweest van de piepkukes. Wij waren op dinsdag altijd spek met eieren brooien bij de kleine winst. En wie die op die weegschool ging staan, toen zit die school niet met 2 man tegelijk. Mo, dat is toch wat met die oud-prinsen. Dat klopt. Ze zaten vorig jaar 3 oud-prinsen van de Bengels aan de bar wat op te scheppen. Erik Slaats, weet je wel, oud-prins en nou Voors van de Vlikken, oud-prins Johan Reinders en René Bongers. En opscheppen. Mo, opscheppen? Soep of wat? Nee, opscheppen. Over wat ze beter hebben of kunnen dan de buurman. Zit in Erik van Slaats. Ik heb de vrouw toch iets chics gekocht voor haar verjaardag. Dat gaat van 0 tot 100 in 8 seconden. Ik heb die in een keichique sportauto gekocht. Mo. Daar zullen die anderen 2 wat stil van zijn geworden. Stil geworden? Die gingen er nog eens keihard over in. Zit er Johan van Reinders. Ik heb de vrouw wat gekocht. Dat gaat van 0 tot 100 in 4,3 seconden. Dan heb je voor zijn vrouw een speedboot gekocht. Mo. Dan heb je echt het gezicht van de René van Bongers wel eens willen zien. Dat zit zo. Ik heb de vrouw iets gekocht, die zei dat.
die gaat van 0 tot 100 in 1,2 seconden. Ze heeft die twee anderen helemaal kijken. Hij heeft voor Truus een nieuwe weegschaal gekocht. Dan zien die prinsen van de bengels al net zo erg als die prinsen van de pinmakers. Mo. Wie zo dat? Nou, zo zaten de laatste paar van die oorprinsen aan de bar. Weet je wel, de zanger, Michael Vaas, Paul van der Zanden van de Winst, Henk van der School, de schilder en Ron Weijen. En die zaten samen aan de bar met Chris Salimans. Weet je wel, van de boeren van Nijwiert. Mo. Dat zal erop zijn gegaan, hè? Jo, dat begon met die Michael. Die ziet zo. Als ik met de vrachtwagen rijd, dat zie ik al zeker 1000 kilometer in de week. Och, ziet hij boven ons handen. Ik heb in mijn leven al meer dan 1000 vaten bier vertapt. Haha, die Henk van de School. Ik weet zeker dat ik wel 1000 hoezen heb geschilderd in mijn nieuwe leven. Och, ziet er Ron Weijen. Dat is nog helemaal niks. Ik weet zeker dat ik samen met ons papa al 1000 huurlingen gebouwd heb. Mo. En wat zag de Chris Salimans erop? De Chris die ziet zo. Ik heb ettelijke 1000 jaren grond. Ik heb wel zoveel grond, hè. Als ik 's middags om 9 uur op in een tractor kan zitten. En ik rijd dan heel Nijwiert rond. Voor ik dan eens overal rond mijn land ben geweest, hè. Dan ben ik s'avonds pas op een uur of 5 toes. Ja, ziet hij Ron Weijen. Dat kan kloppen. Zo'n tractor heb ik veel gestaan. Mo. Moeten wij ons nou zorgen gaan maken voor een derde golf? Tuut. Daar zou ik me gaan zorgen maken. Ik heb van de week nog met de Volkswagen garage gebeld en die hebben mij verzekerd dat ze bij Volkswagen helemaal niet bezig zijn met een nieuwe golf. Ja, lieve kijkbuiskindertjes, zo kunnen Truus de Mier, Monfer de Mol en Mijners het Paard nog uren doorgaan. Maar jullie willen ook verder met jullie programma en daarom sluit deze uil af met een laatste gedicht. We hebben 2020 afgesloten, het was een raar en bewogen jaar. Meer dan ooit stonden we samen aan de lat en hadden aandacht voor elkaar. Veel hebben we moeten laten en ook in Nederweert was er soms verdriet. We onthouden het goede, maar vergeten het trieste niet. Burgemeesters deden hun best door zich met goede woorden tot ons te wenden, maar helaas, tegenstrijdige berichten leiden alleen maar tot ellende. Zo was er, houden we ons aan de regels, geen handen geven en afstand houden, maar ook, we moeten elkaar niet loslaten en elkaar vasthouden. Hamsteren en toiletpapier hebben een andere betekenis gekregen, grijze haren zijn in en naar de kapper gaan voelt als een zegen. Een online vergadering of digitale afspraak met de gynaecoloog is hot en na 21 uur met een doosje after eight op de bank vindt niemand zot. Met vastelavond zijn we thuis en kijken naar beelden van weleer. Geen polonaise op de dansvloer, gaan we dit keer helaas niet zo tekeer. En toch maak er thuis gezellig en leuke dagen van. Volgend jaar weer zingen, springen, hossen als het kan. Jullie zijn ons gezever wellicht ontzettend moe, dus sluiten we af met oogjes dicht en snaveltjes toe. Naart. 2 bier. Oké, ja, nou, dat was heel erg mooi, de burgemeester en de wethouders. Natuurlijk in het afgelopen jaar, ja, vreselijk wat er met Henk Kuipers is gebeurd. Ja, Henk natuurlijk zeker niet met stormheid tussen. En dus ja, dat is wel even, ja, ook met vastenavond hadden we dat Henk natuurlijk even gedenken. Want Henk was toch weer, om te zeggen, onze nachtburgemeester. Absoluut, ja. Nou goed, we gaan heel even ook nog een aantal reacties. Blijkbaar moeten we Dirk Pellemans feliciteren, hij is vader, Wurtje. Tenminste, dat zien we net voorbij komen. Ja, dat is heel mooi, Pelly. Dat had ik niet verwacht. Zo, je zou zeggen met vastenavond en een 9 maanden later, maar dit had ik niet verwacht. Chic hè, kijk tof. Van harte. Inge Marcus, Doolspel, of dat we de borrels komen brengen. Ja, geen idee. Ik wil wel, maar dan zal het iets later weer. Ik weet niet of dat goed is, maar dat huurt hem al. En dan zou je op een fiets moeten, want ja, met de auto kan niet, maar ja, de fiets is ook gevaarlijk. Ja, dat klopt trouwens ook, dus moet ik ook een beetje mee oppassen. En Sander Geraerts reageert, VW alles moet weg, moet erbij.
Dat kan, beste Sander. Stuur eventueel een prinskandidaat door, die we eventueel straks als prins kunnen uitroepen. Dat doen we met alle plezier. Ik wil wel nog even, dat door denk ik vanochtend nog wat meer bepaalde mensen bedanken. En ik wil in ieder geval Bas Kluskes even bedanken, want hij heeft toch wel aardig wat werk voor ons gericht. Ja, die is zelfs boven op een kerktoren gestaan op zaterdagmorgen. Dat was echt, ja, top Bas, dankjewel. Ja, absoluut, dankjewel. We gaan even nog wat muziek, dat gaan we doen. We gaan nog 2 groepen gaan we zo dadelijk, of nog 2 muziekstukken gaan we loesteren. Onder andere bij het Gielke, daar hebben ze Zingende Kok. Weet je dat? Zingende Ober, Zingende Kok. Ja, dat weet ik. Dat zingt je heel goed. Ja? Ja. Onze Mikey. Mikey dat komt dadelijk en hij doet dat dadelijk samen met dit komt dadelijk, ik geloof in het Gielke komt je dadelijk zelf, dus hij gaat al van alles aan laten huren. Ja. We gaan eerst beginnen met Celine. Celine is de dochter van de vorst Danny van de Bengals, Paul. Dus de Bengals gaan we flink laten huren, dus laat je het gewoon, Celine. Ja. Als de boy begint hier, ze komen weer op die trap. Dan schroeven weer de oren op wat op. Want door de zon en door de regen gaan weer door. Die ze een jaar lang op het vasteland gestoord. Een nieuw jaar vasteland, het is meer dan maar 3 dagen. Het spook is door ons schepje en zeker ook vandaag. Van 's morgens tot 's avonds, ik zeg het maar meteen. Is onze vasteland een heel lang nummer 1. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Vanaf de opene finale ding de nieren weer spontaan. Volgend jaar geen liedje of toch bouw. Welk thema wordt van Ema, welk tekstje door mij aan. En is dat bonte clownspak geen schandaal. Want door de zon en door de regen gaan weer door. En vliegt hier Limburg langs het vasteland gestoord. Een nieuw jaar vasteland, het is meer dan maar 3 dagen. Het spook is door ons schepje en zeker ook vandaag. Van 's morgens tot 's avonds, ik zeg het maar meteen. Is onze vasteland een ding heel lang nummer 1. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Lief vastelovend, ik wist alles wat ik wil. Laat steeds mijn hertjes rollen en maak ze een jaar lang het verschil. Een nieuw jaar vastelovend is meer dan maar 3 dagen. Het spook is door ons schepje en zeker ook vandaag. Van 's morgens tot 's avonds, ik zeg het maar meteen. Is onze vastelovend een heel lang nummer 1. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Ja, da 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 da, ja da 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 da. Onze vastelovend is een heel lang nummer 1. Dat je dat al, breng je stemming, wat je dat al. Zit je gelukkig, dan zit je verliefd. Er maakt je spaß aan muziek, je hebt bezinnen. Ook wij hebben enorm veel zin erin, maar helaas kan er vastelovend niet doorgaan. Er is een geweldige vastelovendquiz georganiseerd en dat doe je nu zeker aan mij. En ja, ook weer moeten we ons eigen viers maken en ons eigen slingers ophangen. Dat doen we natuurlijk met te proosten
op deze vastelovendquiz en even goed nog een fijne avond. We gaan even door naar de vastelovend, door de Mondjecafé, bij Gielke. Ik zie nog zo. Was bedoeld in vertrokken en zoveel van plan, maar de brons kunt niet lokken, door in het verstand nog niet van. Alle jongeren naar zich gestoot, is goed geweest, ging ik maar naar huis. Kom nog eens nog het zuur, hoe was het nog een Jezus-stond, ik ben ik geboren, gelukkig geboren. Ik kom ver, maar kom nog altijd weer. Een druk naar het stadje van plezier. Onderweg dus de dag in, nog net op die misschien, als ik blijf wachten, dat de Heer ook het terug mee kan zien. Alle jongeren naar zich nergens doet, die is goed geweest, breng ik maar naar huis. Kom nog eens voor het zuur, hoe vast er nog een Jezus-stond, ik ben geboren, gelukkig geboren. Ik kom ver, maar kom ook altijd weer. Een druk naar het stadje van plezier. En natuurlijk, ik weet het is meer. En natuurlijk, ik weet niet voor wie. Maar één ding heb ik al lief, dus lief ik het zeker hier. Hier. Kom nog eens nog het zuur, hoe vast er nog een Jezus-stond, ik ben geboren, gelukkig geboren. Kom nog eens nog het zuur, hoe vast er nog een Jezus-stond, ik ben geboren, gelukkig geboren. Ik kom ver, maar kom nog altijd weer. Een druk naar het stadje van, een druk naar het stadje van, druk naar het stadje van plezier. Hoe zie je met vastelovend? Hoe is het dan? Dit goed feest bij ons in Limburg, bij ons in Limburg. Hier zijn de mensen gastvrij, en iedereen die huurt zich bij ons in Limburg, bij ons in Limburg. De titel liet zijn nou nog stil te staan, maar met je vastelovend zullen we gaan. Het is een feestje in die net, de vastelovend gaat nooit weg, en vaak nog altijd te beleven. Met vastelovend gaan we leven. Misschien ken je wel dat gevoel, vis stond ik boven op een stoel, niet herschuwt naar de vastelovend. Het allerschoonste feest van het jaar. Hier zijn de mensen
overigens gaan we leven. Misschien ken je wel dat gevoel. We staan niet bovenop een stoel, niet herschuw naar de vaste lovend. En alles goedste vies van het jaar. Binnen je ziet, dat maakt niks uit. Kortje maar weet, dat is weer het huid. We gaan dan weer en zien nog lang niet klaar. En door naar volgend jaar. Het is een feestje in mijn hart. De vastenavond gaat nooit weg. En wat nog zat ik te beleven. Met vastenavond gaan we leven. Misschien ken je wel dat gevoel. We staan niet bovenop een stoel. Mijn hart schip naar de vastenavond. En alles goedste vies van het jaar. Jeroen Dings en Mikey van den Broek, dank jullie wel. Geweldig, dank jullie wel. Super, dankjewel voor jullie bijdrage. We kregen net door de allereerste kandidaat voor de DKW-prins. Ja. Dat is Koen van den Beuken. Fijn Koen, ruig dat er een naam doorgegeven is. Kijk tof, echt geweldig. We kregen ook door dat Jurk Klaver van de Memmels en van RKSO 5 Paulette vader wordt. Ja, dat is allemaal vader van Helemaal. ons. Ja. Geweldig. Fischat Jurk, Ja, fantastisch man. hartstikke Echt, mooi. Ja, kei ruig. Ja, even kijken, ze kregen nog meer prinskandidaten. Ze durven dingen gewoon niet. Nee, dat kan nog. Dat is nog even. Hè. Je weet dat de prinsenverkiezing altijd eigenlijk op zondag is, maar dat is nog heel vroeg, dus er kan nog heel veel gebeuren. Hè. Dat gaat ook gebeuren. Ja, we hebben het programma een beetje in één gedoodje. Alle dagen een beetje op deze zaterdag gedood samen. We gaan nog ook een buurtrainer, beste mensen, want buurten huurt schouw bij de vastelovens. Meestal met de bonteoven is dat natuurlijk. Dus we gaan Paul nog een goede buurt gaan we loesteren en kijken. Ga je hem al gezien? Ik heb hem al een keer gezien en ik ben er meer op de verheugen, want ik vind hem echt geweldig. We gaan kijken, beste mensen, naar Hein van Deurzen als hulp. Heel veel plezier. Hulp Sinterklaas. Daar ben ik geboren via een uitzendbureau. Hè. De minste die geluidje dragen mij. Want na 5 minuten toen zag er al een grotere Sinterklaas als tegen. Hebben we nog nooit geen binnen gehad, zag er. Ik zeg, wanneer kan ik beginnen? 6 december, zei hij. Boy, ik zeg, dat kom ik slecht uit, dan ben ik net jurig. Zeg maar, luister meneer, die onkosten van zo'n Sinterklaaspak mocht dat helemaal zelf betalen. Nee, zei er, de baard is aftrekbaar, zegt er, maar je moest wel eigenlijk nog naar Rome, naar de paus, want als hulpbisschop moest het toch zo'n beetje gewijd zijn, zegt er. En ik klopte in Rome aan bij de paus. En hoorde hem nog zeggen tegen die maagd van, hoort wie klopt daar? En die maakt open de mens en die kijkt me aan en zegt er, ha mijn zoon. Oh, ik zeg, bestoe dat? Zag dat is mam zeker 40 jaar op zoek geweest naar de mens. En wie ik toen terug in huis kwam, ik zeg tegen de vrouw, du zult wel denken, dat is een vreemde zeker, die verdwaald is zeker. Nee, zegt ze, dat schien heilig gezicht van dicht dat ken ik. Maar gauw de pech, zegt de schoonman die we ook bij ons zeiden, zit ze wat zenig mensen bij Sinterklaas geworden. Zeg moeder, van nu af aan kom ik er smerig goed aan gedragen, anders gooi je mij naar Spanje. Hè? Och jong, zegt ik pas toch gar niet in de zak, ja. Zeg, als ik een burger alles over de kop heb, zien we wie het zat. Hè? En toen zangerdags was toen de grote dag aangebroken.
ik met de knecht word afgehaald met de boot. Met de Titanic kom eraan in de haven van Nieuwweert. Ja. Welkom, goed heilig man, zag de burgemeester, was de reis erg vermoeiend. Zeg, op mijn leeftijd is het een kapot mee krijgen. Want ik ben al 175. Voorzitter, bent u dan niet bang om dood te gaan? Zeg, op mijn leeftijd gewoon een verrekst weinig doen. En het mooiste was eigenlijk, op een kantje neer de kade, daar stond het al klaar. Mijn paard. Ja, paard. Zo'n hele ooie, wit gestreken bruine merrie. Een charminkel, zeg. Een eeuwige schang als hij door met over de straat moest. Maar je kent het wel, hè. Het beest had ook maar één tandje in de mond, één tandje. Want ik zeg nog tegen Harry, als we verdampt ongeluk nog een wortel in de schoen vingen hebben, dan komen we ook nog moermoes aan maken, ook nog. En het beest had ook een hele doorgezakte ruk, hè. Want wie erop ging zitten, sleept hij direct met de zak over de grondje. Heel pepernoot beschadigd. En je kent het wel, in een optocht met de harmonie Sint-Nicolaas anno 1882 voorop, troch de verdorde binnenstad. Kwam wel direct langs een moskee. Zeg, tegen Harry gezien, jongen, ik zeg, je werd wel verwacht, je hebt al zeker 150 man te schoon gezaten. Ik zeg, en dat is trouw alleen de binnen geweest tegen Stroutje, want die liggen allemaal op hun knieën. En we trochten weer, kwamen we nog even de kerk ook nog, daar stonden zeker 40 man boete, zeker 40 man. Ik zeg, hier stoppen we even, en ik stop door. Met de gang komt je bestuur boete, en zit er wat de stad die mensen gaat er niet naar huis vandaag. Nee, zag Daan. Want Paul van een kleine winst heeft gezegd dat hij dadelijk in de kameel nevenkomt met naakt meisje erop. Oh, zit de bestuur dan nog even, want dat is lang geleden dat ik een kameel gezien heb, zegt er. En toen trochten we weer, en dan kwamen we nog langs de HEMA. Ik zeg, hier hoor je audiëntie, hè. En ik stap af en ik kunt al direct zo'n heel trotse moeder naar me geven. Zit ze Sinterklaas, mijn oudste dochter, die is op vakantie geweest, het landje waar het Geer woont. Zeg zo, en hij had ook een souvenir metgebracht. Ja, volgende week wordt het geduipt, zag het. En ik neem daar plaats in zo'n hele schone versierde stoel. En ik duif ze weer direct zo'n heel klein manneken op mijn schoen. Zit die moeder, zit nog Sinterklaas. Ik weet echt niet waar ik dit moet bestellen, want het is nog zo klein. Zeg, mevrouw, die krijgt van mij een garage. Die krijgt een garage, want dat wil je nu hele gooien handje leer in 2 Janswagens. Ik zeg, maar hij zit nu 3 minuten bij me op mijn schoen. Heeft me al 5 keer bezeikt. En ik zeg tegen Harry, ik zeg, jong, dat wordt hoog tijd dat we weer gaan. We moeten nog naar het bejaardenhuis hier. Zeg, weet ze wat we doen? We gaan weer met de auto. Toen hebben we het paard Merry Christmas aan de trekhoek gebonden. En Harry die gaf een spuit gaas. En Merry Christmas die heeft er gar niet op gerekend. En op een gegeven moment 120 op die autobaan. En zeg tegen Harry, nu jaag toch niet zo erg dat paard, kerel. Het is de tong zeker 1,5 meter uit de mond hangen. Zeg, welke kant? Ja, links zetten, hoor. Zeg, dan ga je er eens zo inhalen. 10 uur 's avonds kwam we aan in het bejaardenhuis. Ik met de zware zak op mijn rug.
En Harry met de beste stukken van peer onder de armen. Gewoon in een boete neven het bejaardenhuis, boete neven de deur. Om het driekes 85 jaar, de mens. Om het driekes 85 jaar. Ik zeg, om het driekes, je ziet dus nog laat op aan het wachten. Op aan het wachten, zei er. Die zijn me gisteravond vergeten binnen te zetten, zacht. Ik zeg, en om het driekes heb je voor jezelf ook al get opgeschreven op verlanglijstje. De Sinterklaas zit er, ik durf het bijna niet te vragen, maar zoiets heel fijn vind als dat je mijn vrouw dit jaar een echte leren box cadeau. Ik zeg een echte leren box op mijn drinken. Op eure leeftijd, vind je dat zo chic staan? Nee, zegt er, maar dat ruikt van een nieuwe auto, zacht. Mij gezellig in dat bier. Gezellig in dat bejaardenhuis. Ook Harry, hij overal taai uitgedeeld en zo. Ik heb nog zo'n ooie vrouw voor me doorgekropen, zegt ze. Sinterklaas, ik ben met een taai aan het zoeken. Ik zeg, hier mevrouw, heb je een nieuwe? Nee, zegt ze, daar heb ik niks aan. En voor mij zit nog een gebed aan, zegt ze. En ik doe er nog zo'n stuk of 3 op zo'n bankje van die vrouwtjes. Ik denk toch eens te zeggen. En ik gewoon deze zeg, en dames toch. Wie gaat het? Hoog Sinterklaas. Zo groot, zo groot. Ik ben 82 jaar. En ik zie nog alles zonder bril. Alles. Maar, ik loop het afzetten, want dat is zo het gebeurd wordt. Dan zit die andere, ik ben er 87, Sinterklaas. En ik huur nog alles zonder huurapparaat. Alles. Maar, ik loop het af, dat is zo het gebeurd, ja. Zit die andere, ik ben er 93, Sinterklaas. 93. En ik ben nog maagd. Maar ja, zag ze, dat is zo het gebeurd, hè. Ja. En toen zijn we op de terugweg naar huis, over de Rijksweg, kwamen we nog langs een huisje met allemaal van die gekleurde lampjes en zo. En grote schlijverde deuren. Ik zeg tegen Harry, ik zeg, hier woont volgens mij de kerstman. Ik zeg, Tim komt verrassen. Ik zeg, ik ga door de voordeur binnen en laat studie door de schoorsteen afzakken. En ik kom door binnen, zeggen. Ik kreeg het Spaans benauwd. De staaf die trilde me in de heen. Die had er pekjes over in zo'n pekjes. Hij had bijna alles uitgepakt. De een doos was nog groter dan de andere. Want ik denk nog bij mijn eigen strooiers wat lekkers in een of ander hoek. Maar overal lagen wat. Ik greep nog van makker staak nu wild gerazen. En met de gang kwam Arie door de schoorsteen. Ik zeg tegen Arie, oh nou kom er eens kijken. En Arie denkt, kijk. Kijk nog eens, zit er eindelijk Sinterklaas, zit er eindelijk. Het heerlijke avondje is gekomen. Ja, dat maken we allemaal met haar Sinterklaas. Ja, maar ik ben dit jaar speciaal toch nog even teruggekomen. Tussendoor voor Paul van een kleine wens, want de mens die mag die café niet openen. Weet je, Paul die heeft nou ook wat meer tijd omdat hij gesloten is en zo. Heeft er zich een hobby gezocht nu, dat heeft er natuurlijk tegen nemens gezegd, maar die is heel erg aan vissen gegaan. Vissen, je gaat hier veel vissen. Deze dag ook was ze weer gaan vissen, hij is zeker 2 uur aan de kanaal gezeten met zijn engelen. Geen beet gezien, niks. Ik heb toen een keer in een mens neven hem zitten, daar geen hengel bezig, geen aas, geen vogel, geen worm, niks. Je hebt op een knie zit, een stukje handje in het water, wacht 2-3 seconden. Handje mocht zo'n vest eraan. Zit daar Paul van een kleine wens, jongen, wie doet ze dat? Hij zegt, die mens is grote geheime truc van Chinees. Ik ren naar het dorp, zoek een mooie vrouw daar in het dorp. Strijk 2-3 keer over het bos van vrouw, rennen vlug naar het water, steek hand in water. Vang altijd grote joekel van vis. Ik denk, ja Paul, dat is niet goed met dat man.
Die zullen ze wel hebben laten vallen of zo wat. Die de klein was. Maar Paul, die geeft de mensen geen en Paul geeft weer met fris. Hij zeker weer een oor, 2 uur gezet. Komt je mens weer aan. Stuk weer die handen in het water. Wacht 5, 6 seconden. Handje moog zonnevest aan. Zit de Paul, nou zeg me eens eerlijk wie ze dat is, jong. Ja, zit er. Dat is het grote geheimtruc van Chinese. Ik rennen door het dorp, zoek een mooi vrouwendorp. Steek handen in het bloesje van vrouw, strijken 2, 3 keer over het bos van vrouw, rennen vlucht naar water. Steek handen in water, vang altijd grote vis. Ja, denk je, Paul, de gast, ik stow, hè, dus. Paul doet zijn hele pongel bijeen, loopt stil aan het nee weer aan. Komt je bekend aan huis, is Neeltje net de ramen aan het wassen. Op een leier, ik kom jou heel stil van achter, weet dat Neeltje hem niet zuurt. Stuk die handje in dat bloesje, vriendje buik, zegt Neeltje. Du godverdomme zijn vettige Chinees, wist ze nu wel weer hier zag het. Oh, dat heeft er pech met gaatje. Maar mensen, ik heb het verteld van Sinterklaas en zet vanavond met allemaal gruizeren schoon. Als je maar niet denkt dat ik terug wat in kom doen. Want je hebt natuurlijk al lang gezien dat ik de echte Sinterklaas niet ben. Ik kom ook niet uit Spanje met de boot, maar ik kom van Oospel en ik ben dat laatste stukje te voet. Hoi samen, een fijne dag allemaal. Beste mensen, Hein van Deurs, hè? Ja. Paul Koppen stuurde al, dat is de enige Sinterklaas waar ik leef. Ja, daar sluit ik me Bobby aan. En Pom en Goof die stuurden dat ze hartstikke trots zijn en dat opa het hartstikke goed doet. Dus bij deze ook benieuwd. 2 bier. Oh jee, ik zie het alweer, je drinkt niet door. Dankjewel. Dus de mensen die Paul kennen, die weten alweer dat dat meteen vanavond goed zuid. Maar dat duurt wel bij de boetegewone binnenzetting. Want ook dat wil ik een beetje schetsen. Meestal is Paul tijdens de boetegewone binnenzetting om 1:10, 10:30 al door. En dan gaat het presenteren. Moet toch ook, hè? Absoluut. Toch een belangrijke taak. En drinken. En drinken. En presenteren. En drinken. En op de eind van de avond dan... Nee, het begin van de avond. Oh, het begin van de avond. Dan is Paul vaak even voetsie, moet even bijslopen. En dan komt je hartstikke fit toe. Dat is een beetje traditie, dus ik verwacht dat het nu ook wel zo'n beetje zal gaan. We kregen ook door van Dylan Schreus van de Turfstekers. Dat de Turfstekers er ook zijn, maar ik denk dat het bereik wat minder is in Ospel. Want dat hij wel vermijdt, Paul. Ja, dat denk ik ook. Dat is Ospel. Ja, natuurlijk. Ik vind het wel knap dat ze de uitzending zo kunnen volgen op deze moderne manier. Absoluut, ben je helemaal met eens. Ik zie dat Henk van de School actief is. Net een aantal klanten van hem zeggen, was dat bij ons mee geweest? Ja, goed, Pascal Korsten. Toch staat dat blauw-witte hertog beter. Je hebt nog een foto dat ik in een prachtig Ospeltenue loop. Dus ik weet niet, hè, dat is bewijs dat we eigenlijk rond horen dat je bij het G-elftal van Ospel zou komen geleden. Ja, daar kan ik ook niks aan doen. Vanuit deze plek wil ik even Sander Steutjes uit Dinch beterschap wensen. Sander van het Tub. Sander heeft een grote bijdrage gehad, dat zul je straks zien aan deze avond. Ja, ik kan jou zien dat dat niet live was. Ja. Die is uitgegleden en die heeft zijn arm en zijn schouder gebroken. Dus ik weet niet of dat ik in het Duits moet vertalen, dat doe ik normaal wel tijdens mijn wedstrijdbesprekingen. Ja. Maar, Nou, ik denk wel dat er beter van gaat voetballen. Kijk, ja, nou fijn. Paul begon met 2 gasten. Die gasten die zijn echt meestal op het eind van de avond. En die zijn echt meestal niet in supernuchtere toestand. Dus daarom hebben we afgesproken dat die 2... Ed en Frans, nu al een stukje gekomen. Nou, dat vind ik wel schoon. Ed en Frans, wat heb je met Ed en Frans? Nou, dat zijn Wiertenaren, dat spreekt niet in hun voordeel, maar het zijn mannen die altijd afsluiten of bijna afsluiten bij de boetegewone binnenzetting. En dat is echt geweldig, dat is ook echt altijd vies als ze komen. Stomme kou, heel fijne muziek. En overal weer elkaar een beetje afzeiken en dat huurt ze ook bij vaste avondjes. Ik ben heel benieuwd wat ze nog gaan brengen. Ik ben ook heel benieuwd, dus we begonnen eens kijken naar Ed en Frans. Ik zou je bellen! Ik zit daar toch en ik zit er op een rij. Hij gaat toch verbouwen? Ja, hij gaat die mensen moeten leren. Ze gaan de goede recht! Doe de boel recht! Ja, ik weet wel dat je leuk maar...
wolk. Mensen. Het was even een misverstandje. Ja, ik weet je echt dat ze hier moesten komen. Ja. Raak, we zien hier het filmen. Sorry. We moesten komen rellen en dat poli die elkaar is wat gekocht heeft. Dus dan dachten we, dan goeien we nog vast een paar krukken die door de moer rijden, dat we bij Matchpoint al wat kunnen nog een beetje te helpen. Dat was niet goed, hè? Nee, was niet goed. Wat is? Ja, kan dat? Jongen, ik zie het bijna denk ik. Even. Kitty. Je moet scheren, maar dat moet ook niet tegenwoordig. Je moet niet meer naar de kant. Godverdomme Frans. En ik kreeg een boek. En dus. Is goed. Nou ja, het toestroon is altijd zegt eraan, 111 kilo is Frans tegenwoordig. Mensen, fijn dat er allemaal ziet. Lekker allemaal toes op die bank, hè? 111, dat is wel. Dat is wel. Nee, maar ook een schoen met 111 kilo. Ja, 111 met de vastloop. Ja, dat is op zich een hersenzoen getal. Op een onstond trouwens. Wat was ik aan het vertellen? Oh ja, fijn dat je er al bezig in je lekker toes gezellig bij live stream van de Café de Grote Winst. Want ja goed, kleine mensen, dat is natuurlijk al heel lang geleden. Ja. Aan het podium van de Zand, ik heb gewoon alles op. Als ze niet meegaan als buurman, ik heb je gewoon een hoes op. Als ze niet meegaan als kroeg, ik heb je niet goed op. Het bisdelmiddag erbij van Kiekit van de Zand in de kerk kopen, hè? Want dat schiet je ook weer 10 aan te stampen zien. Maar goed, Frans, zeg jou eens wat. Inderdaad. Ja, zo werkt het. Nou, we zijn hier natuurlijk niet om te horen. Nee, we zijn hier voor een paar nummertjes te komen zingen of zoiets dergelijks. En Poli heeft de verwarming aangezet, dus gewoon kapot hier binnen. Maar goed, dat zal nog wel zo moeten zien, hè. Ga je nog met 2 microfoons, dan kost het wel beginnen met ons eerste nummertje. Ik heb er zin in. Nou, hè? Haha, ja. Ach, hier dan. Dus, voor jezelf. En wat gaat het nummer weer? Och, dit kan nog kallen. Normaal gesproken, als we hier zitten, kan Poli van de Zand helemaal niet meer kallen. Ik kan nog niet meer eten. Ik kan niet meer eten, ik kan helemaal niks meer. Normaal is een knoer, als je er zelf van, knoer is natuurlijk een relatief begrip, want wie zaad kun je zien als je zelf vindt, jij niet zaad ziet. Nou, verving altijd tegen je knoer ziet Paul, hij ziet zelf licht aan de schoenen. Maar de man ziet, Frans, wat gewoon? Testweer. Dat weet je niet. Ik weet niet, hij wil doorgeven. Nee. Oh, hij heeft nog niks doorgegeven. Oh, wacht eens, kan je even doen, Frans? Ja, dat is goed, hè. Iedere avond, iedere morgen, denk ik aan jou. Geniet ervan. If I tell you that I love you. Wat is er in je voetballen, Frans? Al je nieuwe muziek. Wat is er in je voetballen? Ja, ze gaan nog niet voetballen vanavond, niet? Ja, dat is niet goedkoop. Hij moet het gaatje neerven natuurlijk, hè. Goed, we gaan douchen en brugjes door, Frans. Kunnen we er even lekker in komen. Ik sta op het podium even aan de kant. Dat werkt niet. Dus, van de Zanden, zet je weer aan. Allemaal van de Zanden aan. En je moet douchen opstaan. En denk dat het zich goed voor die ballen gaat. Voor je een lekker fles te eten. Dit was nog een jaar weer. De sterke sportie op het slot. Wie heeft het zo goed overwegen? Ja, doe netjes dansen. Veel dingen die gebruikers hebben. Oh, weer allemaal over weer alleen. Is u met alle willen trouwen? De collega's, jouw familie, iedereen vergeet. Oh, mensen, en wat doen we dan? We pakken ons op en gewoon de stal in. De stal in. Vast de longen geliefd. Alle netjes en buurken. Dat is toch heel niet verkiet. We zijn aan het vliegsten. Tot in de nacht. Ik ben verliefd, joh. Wie mij dat nog verwacht. Net was ongesloten trouwen. Lambert de Sterk, zie al vol. En alle netjes zeer ver weg door. Is gewoon toch weer iets meer vol.
Best gedaan, benen op top. En zeker ook geen balkies. Ik moet ik al met een bruutje. Ik voel me als de bonjour. Oh, boven mij. Zet van hier. Ik al. Dus alweer. Zo rustig staan. Vaste longen in lied. Alle netjes een buurtje. Dat is toch heel niks verkeerd. We zijn maar de vierste. Tot hier ben de dag. Ik ben verliefd, ja. Wie mij echt nog verwacht. Nou is niet. Zo jij gewonnen. Rollen. Nee. Een vier. Nee. En zo is de stad in. Vaste longen in lied. Alle netjes een buurtje. Dat is toch heel niet verkeerd. We zijn aan de vierste. Tot hier ben de dag. Ik ben verliefd, ja. Wie mij dat nog verwacht. Hey! Dit is Ed en Frans Paul. Dat, hè? Ja. Komen we straks nog geloof ik een paar keer voorbij. Dus blijf vooral zitten en blijf ervan genieten van die twee. Of we zeggen wanneer ze komen, dan kun je even naar de wc. Dat is natuurlijk ook een optie, ja. absoluut. Ja. Wij gaan nog een LVK-finalist, beste mensen. We halen het wel binnen. Paul. Nee, weer 24, dit heeft er flink wat geitje Geitje, zit meer geitje in die weer 24 dan en het hele sneeuwdal en alles bij elkaar. En we gaan, sinds dat Jos Veugen van Frans Veugen, dat ken je, sinds dat hij vroeg is naar Boksem, moeten we ook een beetje aan Boksem denken, want ja, onze Nieuwiertenaren die moeten we een beetje blijven steunen. En Thea, was je vergeten. En Thea, sorry, Frans en Thea, excuses. Ja, maakt niet uit. En we gaan luisteren naar de LVK-finalist Pier en Stuf. Beste vastelovensfeerders van de Flikkerstekers, De Bengels, de Piepkukers, de Losbul en de Bumwerkers, Pier en Stuffy. Laat en gekke tieren zitten dan allemaal van uw toes vasteloving te vieren. Vorige week hebben wij al het LVK gehad zonder de gezelligheid van een stampvolle zaal en het gezellige onderheen zien. En ik weet niet of het kwam omdat wij, Pier en Stuff, in de finale stonden, maar toch hebben wij ervan genoten. En we hopen jij ook. Het is zeker anders, maar even goed leuk. En wat zie ik dan? Dat jij met alle verenigingen van de gemeente Nieuwiert samen de vastelovens in Ierenhout dit jaar door zonne, geweldige, gezellige vasteloveskeloven te maken en te beleven. En wij wensen u dan ook ondanks alles een super gezellige oventje. Blijf gezond en tot volgend jaar. Allah. Goedenavond Limburg. Ja. Goedenavond, fijn dat we hier mogen zien op het CMC Live. De verkeerde verkleinen. In de verte sting mijn meisje gaat te drinken. Zo'n piratenpletje in een sjoerkorset. En haar lang blond haar, dat leek nog mij te winken. Dus ik hofste naar dat prachtig silhouet. Ik greep haar om haar middel vast, me voelde alles in mijn hang. Door sting ik knalrood met de mond vol tang. Het was de verkeerde verkleidje, naar een prachtbelevenis. Wie ze dik treintjes mis, ik tuur, ik zit mis. Het was de verkeerde verkleidje, maar de blik was een genot. Wij lachen ons samen op, nu het hier was de lovend is. Ja la, ja la la la, ja la la, ja
gezichten om ons heen zo in getrek. Het was een vertierde vertijdje, maar een prachtbelevenis. Wie ze dichtbij, dus wist ik ik zit mis. Het was een vertierde vertijdje, maar de blik was een genot. We lachen ons samen op, nu het niet vastelovend is. Vastelovend, dit brengt bij ons de lach. Schone momenten, onze wacht. Vastelovend, geniet de dag en nacht. Ik heb vriendschap voor het leven hier gebracht. Het was een vertierde verkleedje, maar een prachtbelevenis. Wie ze dichtbij, dus wist ik ik zit mis. Het was een vertierde verkleedje, maar de blik was een genot. We lachen ons samen op, nu het hier vastelovend is. Ons aan de jongens aan de vroeg vastelovend op zijn best. Dames en heren, dank jullie wel, Pier en Stuf. We willen hier CMC Live willen we heel graag bedanken. 2 bier. Ik moet gaan, Kalle. Nou, dus dan een keer even wat we eigenlijk niet verwacht. Maar ja, als we weer gaan proberen, maar dat is zo weer. 2 bier. Zeker met de boetegroene binnenzetting. Ja, we willen inderdaad CMC Live bedanken. Ze komen door meerdere films hebben we van hun mogen gebruiken. Dat was ja, superleuk. Echt, de mensen vullen ook aan dat vastenavondje ook zeker dit jaar heel belangrijk is om met z'n allen te dragen. Ja, dan gaan we dadelijk naar, er bestaan al 20 jaar. Dus in een paar jaar hebben ze, ja, ik neem maar opgetreden. Dat is Thea en de Prutsers. Dat vind ik wel bij uitstek wel een kleine winst vastenavondje band. Daar hebben we ontzettend veel lol mee beleefd. Ja, ik ben heel benieuwd wat ze gaan doen. Hè. Ik bedoel, het zit ook met veel man. Dus ik ben benieuwd hoe ze dat doen. Want eigenlijk mogen ze niet met zoveel man bij elkaar zitten. Dus ja, laten we maar gewoon kijken, of niet? Thea en de Prutsers. Thea en de Prutsers. Oh, nee, dat kieken. Nee. Oh. Oh, dat is toch een... Waar is het toch? Hallo, Zaak! Hey, Thea! Hallo! Is het toch? Theaatje! Wat een knaasje dit toch! Oh, kom maar, Bietje. Kom maar. Kom maar, Bietje. Kom maar mee naar de put. Ja, neem Paul met mij op. Ja. Oh, puttekist. Kom maar mee naar de put. Ja. Daar heb je toch weer de ezel afgesproken? Ja, dat luidt even op. Eindelijk heb ik het gevonden. Hoe lang is het geleden? 20 jaar. Maar. Dat is echt mooi, joh. Oh. Ja, wat zie je er nog goed uit? Ja, zou je niet zeggen dan? En echt dan? Ja, dat is gewoon terug, ja. Een vloemke. Oh nee, cursus. En je doet even de 4 biertjes aan het voor. Ja. Denk jij dan even nog waarom dat eigenlijk hier is? Ja, dat is vastelavondje. Oh ja. Ja, dat is een vastelavond, zeker. Kijk, het publiek is eigenlijk zijn voor de winst. Ziet er hetzelfde uit? Wat van die tuffers? Die pinda's kriegen op de zijde, meneer. Ja, dat is ook op de... Ja. Een paar. Een paar, joh. Maar het schoon zeg. Maar dat eetcafé, dat kun je ook net zo goed heen hoor dan. Ja, ik heb gehoord dat nog eten is voor die matchpoint. Ja, dat hè? Ja. Ja, dat trek het ook. Maar rij je dan nog meer van de matchpoint weg, wat het ook hier doet? Ja, eten. Alleen eten? Vooral eten. Geen feesten meer? Wie de winst. Oh, dit blijft bij de winst? Ja, dat blijft bij de winst. Oh. Toch?
Is dat zo? Ik ben er geen grote man. Geluidje me kapot. Ik weet het ook niet, man. Je wordt wel verrassend. Maar ik vind het keihard dat je heen ziet. Ja, wel. Maar wij komen dus van vastelovend te vieren. Ja, zeker. En kooitelijn. Het vastelovend gewild moeten we bij de mensen brengen. Ja, dat toch. Wie gaan we dat doen? Ja, gewoon met een net vreugde. Ja, wel. Loop met kool. En wat voor nummertjes heb je ook alweer gemaakt? Ja. Rammelenzang. Ja. Met de rammelenzang in de hang. Op de club. Lekker jongens. Wat zien we dan, hè? Heerlijk. Even vers toes. Met een blubber en een bubber. Lekker man. Dat zien ze. Ja, we zitten. Hey. Aan je water heb ik het niet op, maar dat mag niet meer. Nee? Nee. Geen contactje. Vanavond staan we oprapen. Met een touw. Maar laat het maar wat gaan zingen dan. Ja. Het is hier volle bak. Volle bak. Wat, we gaan voor de rammelenzang, hè? Ja. Ja, dat kunt je. De rammelenzang. Yes! Als van appetit dat knap geaandheid. Met de rammelenzang in de hand. November de vastelovend vieren. We rammelen dat de kaart, we rokkelen dat de kaart. De duim schiet op het kop en als de mond is dat kapot. We rammelen dat de kaart, we rokkelen dat de kaart. We gaan het met z'n allen weer proberen. Op een veren, dat giet op beneden. Kom dit jaar met zang aan de gang. Hij hoeft me niks te leren, hij mag me niet versieren. Want ik ben er een met hoor op de tang. Jan is een heel geschenke je zult niet geleven, mijn hoes wordt je niks aan. Met de rammelenzang en de hang en de hang. En met de vastelovend veren. We rammelen en de gang, we rokkelen en de gang. Je bent mal op de kop en als ze mond is dat kapot. We rammelen en de gang, we rokkelen en de gang. Je gaan het met z'n allen weer proberen. Kan je de koeren, hè? Jongens die doen leven, gehoord hem niks te geven, maar hij durft niet op. De tent moet op mijn kop. Ik geef zo aan een beetje, en giet er aan het veetje. Je krijgt je met geen mogelijkheid kapot. Jan is een heel gek manneke, giet de keren als een biest. Pak je maar eens in de hand, dan wordt het eind goed vies. Met de rammelenzang in de hand. In de hand. Zo ben je de vastelovend veren. We rammelen dat de klaar. Kijk op en als het mot is dat kapot. We rammelen dat de klaar. Die gaan het met z'n allen weer proberen. Hey! Nou, dat was nog eens goed. Laten we binnenkomen. Zo, eens kijken wat er weer vanavond nog op de kalender staat. 4 op 9, fijn bijeenkunt. Fijn bijeen. Fijn goed trein. Hè? 4 op 9, dan is de ochtendklok er al ingegaan. Wie gaan we dat nou eigenlijk doen? Ik zal de rest eens even appen. Oh, nu moet je zien. Een appje van Vera. Fijne trein vanavond. 4 op 9. Shit. Dus even kijken. Ik denk dat ik zo de police van kan ontwijken. Bloem, huis. Berichtje van Vera, we moeten... We hebben daar bijeenkomst, jong. Ja, dat hebben we toch om 9:30 iets. Ja, maar weet je dat? Ja, die heeft dat net thuis gestuurd een keer. Ja, maar dat is nog de ochtendklok al. Dat is nu al, dat is al 10 op 9 nu. Of verrekken is dat nog steeds die ochtendklok? Ja, we zijn nog veel te laat. We zijn nog veel te laat. Wie gaan we dat doen? Ja, dat weet ik wel niet. Maar het moet wel even wat bedenken. Ja, als jij nu de hond ziet en ik het baasje, je moet wel een hond uitlaten. Ja, dan doen we dat. Doen we dat, maakt niet uit. Vraag is een goed idee. Doen Ja, we dat dat. doen we. Hoor die pista maar zeker met voor de gek, dat weet ik zeker. Ja, maar
Die zingen zo'n slim politieagent niet. Waarom? Zo, vanavond mijn debuut als politieagent in dienst. Die piepkukens, die gaan ik krijgen. Ik zet mijn piepkukenmutsje af en vanavond ga ik je handhaven als een echte politieagent. Ik zal ze krijgen, die jong. Ik zal ze krijgen. Goedenavond, stop, hal, politie, blijf alstublieft staan. Ik word dus degene nog zo laat op de avond. Nou meneer de police, ik ben aan het tippelen. Bist zich aan het tippelen? Heb zich dan een werkgeversverklaring bij? Ha, nee, die werkgeversverklaring heb ik helemaal niet nodig. Ik ben eigen baas. Tot wie laat werkt zich dan? Ja, tot ik klaar ben. God, ik zou je dan zeggen, gang daar maar even mee. Dan zijn we zo klaar en best dich zo afgewerkt. Oh meneer de police, dat vind ik een goed idee. Ik kom eraan. Bloem, je bent hier helemaal niet meer zo tegen buurt. We zijn net dan niet. Geen zo'n genomen hondspul, echt niet. Ja, nee. En loop met door, want die anderen zijn op ons aan het wachten. We moeten nog helemaal op de kruistroot en het staat nergens op. Het regent en het zegt. Stop jongeman. Wat is er nog zo laat op de avond? We hebben de honden uitlaten en zo zijn meneer de politie een beetje afstand houden, want dadelijk ben je niet in de kneuk. Zie, wat een lelijke politiehond. Dat zou je een goede politiehond aan verloren zijn gegangen. Ik zou me niet zo'n grote mond hebben als ik was. Wie zit daar dan? Ja, je zit lelijk, dus je lukt mensen afschrikken. En twee, met die naast, dan zou je goed mensen met je op kunnen speuren. Maar daarbij, jongeman, je moet doorlopen, want een hond uitlaten al 9 uur, dat kan goed. Dat moet ik maar zeggen. Wat fijn dat jullie allemaal mijn berichtje hebben gelezen en dat jullie allemaal op eigen wijze de ochtendklok hebben kunnen omzeilen. Ik vind het fijn en gezellig dat wij toch zo fijn in het trein kunnen zitten vanavond en dat wij op het verzoek van de kleine mensen toch een sketch hebben kunnen maken. Zeker, zeker. Dat is een moment. Ja, zeker. Leuk. Zeg, je hebt trouwens gehuurd over de kleine mens. Wat? Paul en Neertje. Die gaan uitbreiden, die hebben een matchport gekocht. Oh. Ja, leuk. Ja, die gaan de kleine mensen en een grote mens maken. Dat is god, ja, een goede match zeg. Ja, inderdaad. Absoluut. En maar, zullen we niet gewoon een mop met de oude doos pakken? De oude doos, doe je mop over Neertje dan? Nee, andere oude doos, andere oude doos. Ik dacht dat het dolle oude doos was. Nee, Paul, van de kleine mens. Hij is net een dokter in geweest. Wie is dat dan? Hij zit er tegen een dokter, ik heb toen een matchpointje gekocht. Hij zegt, ik wil gewoon met iedereen kunnen kallen, ik ben zo slim. Ja, dat is wel een heel slim mens. Ik wil gewoon met iedereen kunnen kallen. Hij zit een dokter, wat voor IQ heb je nodig? Ja, zit Paul. Ik heb een IQ van 120. Hij zit een dokter, dan heb ik geen pilletjes van 100 liggen. Die zit, wat ligt ze die goed voor? Ja, zit Paul, ik wil toch liever. Want dat kan ik nog niet met iedereen communiceren. Hij zit een dokter, dan heb ik geen van 80 en 60 liggen. Hij zit een Paul, doet me nog maar een beetje liggen. En hij zit een dokter, 60 en liggen kan ik niet, want dan ga je menstrueren. Jongen. Jongens, waarom zit hij eigenlijk met zon op het hoofd? Wie moest dat hebben? Dat beetje zot. Ja. Ja, dat heb ik hier gezeten. Toen als de pinniks door die film opgemaakt. Oh ja, dan moet ik ook wel even stonden. Oh, dat was toch ja. Maar trouwens, je zag net die pilletjes, ik hoop wel met Paul van Zanden die pilletjes gehad hier. Dan zit je helemaal even de nacht, heb ik trainen van gehad. Heb ik trainen van gehad. Dus ik blij als ze die pilletjes met een liefje gehad, dat helemaal opnemen van zeggen. Ja, ik denk dat dan, als hij dan moet kiezen, menstrueren of die pilletjes tegen de menstrueren. Ja, zeker. Zeg, wil jij nog iemand voor drinken, want ik heb niks meer. Dat is weer water. Ja. Go! Oh, wat was het zo weer fijn, Oetrijn. En wat vind ik het jammer dat er dit jaar geen bond mogelijk is in de piepkukerie. Ja, gewoon geen gezelligheid, geen gezelligheid, gewoon... Sterker nog, in de vaste lovens. Geen vredes in de piepkukerie. Nee, die mensen van toch gewoon als dit jaar vastelovend was geweest. Ja, hoor. Ja, die pakt gewoon aan. Ja. Dit is een kop scoren met een muts op te klimmen. Echt wel. Nee, maar jongens, alle lekker op een stakje. Volgend jaar, hè, komen we de dubbel en dwars over.
Zo 7 euro en dan maak ik het goed. Paul, het wordt fijn bij nu dintje. Ja, geweldig. Ja. Maar dan zal ik het was leuk dat we in dat sketchje weer kwamen. Hè. Maar ik zal zeggen, ik ben terug geweest naar de dokter. Ik zeg, dokter, ik wil er een van 40, want ik wil al met de mensen dint kunnen kallen. En? Ja, zit dat pak ze breedte van 30. En ik moet er nog even wat over zeggen. Je zoekt zo, er zit trouwens een politieagent in, hè? Ja, ik weet het, Stef. Stef Huismans, dus we zitten veilig. Stef Speciaal Bier Huismans. Ja, Dan kun je wel eens wat eten, maar dan bestelt je eigenlijk niks en dan zoekt je zich een stuk of 10 speciaal bier. Maar ja, maakt niet uit. Word je wel extra betalen voor dit? Nou, die mogen belezen. Ben ik mogen komen natuurlijk en Neewiert. Nou, ik moet zeggen, ik heb in een selectie bediend, ja, maar je hebt de film of de tekeningen of de Disney film Bambi aan IJs gezien. Die heb ik wel eens gezien, ja. Dan moet je mensen komen kijken en dan denkt hij Stef Huismans iets, maar dat is geen probleem. Stef, klasse man. Geweldig, Fijn bijeen, Stef, super, dank jullie wel. Hopelijk dankjewel. volgend jaar op de bühne en Dintje. Ja, en een Neewiert. Dat moet ook heel zeker hier op de boete gewoon binnen zitten. Ja. Vind gewoon nog het volgende stuk, dames en heren, gewoon nog een beetje muziek. En hier in ons eigen Weert hebben we een Beppie Kraft. Beppie Kraft? We hebben een echte Beppie Kraft hier in ons Weert. Ja, ik vind dat Beppie Kraft eigenlijk nog niet eens de schoenen moet kussen van onze Beppie. Ik ben het helemaal met je eens. Ja. Dames en heren, we presenteren u nemens minder dan ons eigen Beppie Kraft. Artje. Artje. Hallo! Ja! Hé, wat staat hij? Vastelovend Paul, wat is hij? Hé, Artje. Ja. Ik moest je komen zingen, geen vroeg niet voor de zingen. Dat heb ik vorig jaar of vorig weekend hebben we dat afgesproken. En het staat de buur. Ja, dat is... Oh mijn god, ik zing even, moet een paar nummers. Ik zei de microfoon. Ja. Weet je waar, Artje? Dan zet ik gewoon de steek op. Ja, we maken er een vies, want het geven weer terug. Dan heb ik toch een beetje los. Ik gewoon één keer op die buurt. Ja, dat vind ik ook. Eens kijken of dat lukt. Ja, laat me gewoon, Paul, want vandaag is vernieuwd en voor ons allemaal zo'n dag te horen. Zingen nog het hoogste lied. Hey, hey, oh la la. Want nog niet werk kon ik niet. Hey, hey, oh la la. Kon eens lekker goed geboren. Hey, hey, oh la la. Maak plezier en heel veel nog. Hey, hey, oh. Want voor nog is zo'n dag.
grootste feest. En altijd al geweest, ja, ik heb dezelfde loon. De punt beginnen al, voor mij wil het vandaag de schoonste dag. Hartje! Dank u wel. Ja, het spits heb ik er vanaf gebeten. Mensen, pak dit al toe in de arm. Maar wel op 1,5 meter, want niet te kort bijeen. Dat mogen allemaal niet. We gaan 1 keer allemaal sjonkelen in de hemel. Op die heb ik lang gewacht. Heel veel jaren van die leven. En ik had nooit meer gedacht dat ik dit nog zou beleven. Die tekst niet al en toen wist ik, dit is de man voor het leven. Die beste woorden voor mij, wil aan die mijn liefde geven. Allemaal in de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik mich met die. Ja, ik voel mich in de hemel, als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde, die steekt ons los, door de hemelsgevoel op bij mij. En dan zweef ik met die door de hemel, door de 7e hemel met die. En om hier, op die ben ik zo verliefd, heel de wereld maakt het weten. Gewee gevoel dat ik zweef, en ik kan die niet vergeten. Ik wil met die lachen en zingen, delen het leven en het leed. Ik wil met die dansen en springen, tot in alle eeuwigheid. In de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik mich met die. Ja, ik voel mich in de hemel, als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde, die steekt ons los, door de hemelsgevoel op bij mij. En dan zweef ik met die door de hemel, door de 7e hemel met die. Nog 1 keer in de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik mich met die. Ja, ik voel mich in de hemel, als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde, die steekt ons los, door de hemelsgevoel op bij mij. En dan zweef ik met die door de hemel, door de 7e hemel met die. En dan zweef ik met die door de hemel, door de 7e hemel met die. Dank u wel, mensen, amuseren u en drinken mee. Naart. 2 bier. Oh, die zeeman. Hé, hey, kom op. Sorry. Wat een geweldig optreden. Ik was aan het sjonkelen en toen ging ik overal mee. Ja. Nou, dat is later, ja. Dat is zo. Dat Kan het gebeuren inderdaad. Ja. Oh, lekker een biertje. Ja, je drinkt wel door. Ik zet ze gewoon neer, hè. Ja. Ik weet zeker dat de mensen van de kleine mensen, die herkennen dit exact. Die zien het nu helemaal voor zich. Dat is het eerste volle flesje, dat is het tweede beste mensen. Wat zal Harro blij zijn? Uitje, dames en heren. Uitje. Ons eigen uitje. Ja. Zit altijd klaar. Helemaal super fijn. En je krijgt altijd goede zin van deze muziek. Absoluut. We kregen trouwens nog een bericht van de groep Drie keer niks uit Ospel. Oh, wat zag erin?
iets met dat ze niet bereikt worden. Ja, het Rijksrechts inderdaad, dat was een paar jaar geleden. Toen moesten hun gaan optreden en ik zoek ze aankomen. Hij ook had gedronken. Ja, toen dacht ik zet hem eens. Ja, ik trek gewoon de stroom erop. Ja, je stroom moet getrokken. Ja, toen jongens, sorry jongens, volgend jaar zijn jullie de eerste. En dat gelijk dus. Dus jaren later waren ze er weer. Oké, ja, en ze dus- hebben wel allemaal 20 glazen bier gedronken. Dus Tof, oké, tof. Ja. Tof het Rijksrechts, absoluut. Ja, door de naam Iran. Ja, absoluut, Ja. Rijksrechts, absoluut. Vind ik gewoon nog een interessant groepje Polen. Weet je dat in eerder dorp werkt, dat je jongere groepen. En vind ik gewoon nog M6. M6 is een berucht groepje uit het Nederweertse. Ik weet niet of dat ze kunnen voetballen, Polen. Door is de derde helft het belangrijkste. Hè. Dat is een goed antwoord. Ja. Dat is echt. En daar zijn ze wel absoluut de beste in. Hè. Daar Trouwens, zijn ze zijn nou kampioen geworden. Ze is de enige team waar een eindigteam 3 keer kampioen is geworden. En Wilhelmina 2 keer. Maar ja, dan hebben ze toch net gewonnen. Dus ze zijn toch kampioen geworden. Dat was wel... Ja, wordt knap, absoluut. Was legendarisch, ja. Absoluut. Merenveldia 6 beste mensen. Geweldige groep om bij de wens binnen te hebben. Een groep die binnen het Nederweertse van alles organiseert, van alles doet. Veel oploopt. Fantastische groep is dat. En M6 Pool, daar zit ook de schoonzoon van Frans Beekleuvig. Kevin, ja. Dat is natuurlijk een beetje jammer als je Merenveldia voetbalt. Dat je op Leukje gaat wonen. Dat is helemaal op. Ja. Ik bedoel, ja, dat is neven de deur. Ik bedoel, ja, op Leuke gewoon. Maar goed, het zal Frans wel de eigen pers hebben. Dat denk ik ook, ja. Een beetje zuntje. Maar beste mensen, we gewoon even loesteren naar M6. 3, 2, 1, cup! Even afpakken, ja. Heb je dat nog niet meegekregen? Nee. Kijk, hier is de Duitse variant dan Deens, het Zuid-Afrikaanse variant op Westie. Oh god, nee. En nu hebben we nog een Wiertse variant. Niet een variant. Ja, dan kon ik het toch al doen. Toch wat verder gekregen. Denk u het plan de rest staan? Ja, ik kan net zeggen, maar opletten. Zie toch, normaal rond de 10 stip had ik al lang zaad geweest, of niet? Ja. De zondag was altijd killen, man. Altijd, dat maakt ze niet heel carnaval, hè? Ik kan me nog herinneren op de carnaval, zondag, hè. De zondag, 2 jaar geleden, heel de wc, helemaal blank, einde schiet en zeik. En ik door, Vurpool, wel voor de rest van de alles gratis meer, door rotzooi trekken. Ik met mijn hand, nu zo erin, in de wc, trek ik toch ongelbox in. Ja, ik raden van wie die ongelbox was natuurlijk. Zie toch, we hebben dat het zien geweest. Ja. Eigenlijk Ik goed weet- dan. Ik ga een foto doen, laten we kijken. Laten we gewoon kijken. Hey, 2, 1, actie! Juter waren een vetland. Dit je 30 heb ik nog. Hé, was het niet nou dezelfde oren tegen de Ooie Wiekser, dat het op het podium was om te dansen? Ja, dat klopt zo. Hebben we daar nog een filmpje van? In de orde van de blote pants. Goed, zo, dan gaan we eens weer eens gaan kijken. Ja. We willen heel snel op andere onderwerpen. Jij wijst het goed, vet kijken. Zie toch? Het puiltje. Puntje V, en die denkt ze er niet ondertussen een krokodil met de kop tegen de molen zijn gelopen. Ik denk dek. Ik denk echt dek. Oh, ben benieuwd. Ik heb wel eens in een kritiek te komen, Puntje. snel. Dat is lang geleden. Zie toch, de prins van vorig jaar, de Roppe. Robbie, in de orde van de brandweer. Ja, die zit ook bij ons op het voetbalteam, toch? In M6. Ja. Dit gopje heeft al de dekse tas meegenomen en volgens mij heeft er nog nooit meer opengegaan, vol. Nee, ik denk dat zijn man nog geen ene keer toe was. Dat is wel eindig. Dat is eindig. Maar die prinses van hem, dat was een schoon. Dat was inderdaad schoon. Wie zit dit voor elkaar krijgen? Want ik meen dat de prinses met dit soort prinsen wil. Dat is mij. Ja. Zie toch, het heeft toch goed voor elkaar gekregen, hè, Jan? Dat begint niet eens. Nee, dat begint niet eens. Ik weet wel dat de dekker hier gebruikt is te kopen bij een douche. Ja. Zie de spreuk tegen was toch ook zoiets van ze nog auberginepalmen om te kussen. Ja. Daar hebben we nog een filmpje van. Kijk maar eens mij. Hey Elle, hier is immers de pallenboom wil kopen. Tju, zal doodgevallen de vonks in de ogen geslagen zijn.
Dat denk ik ook. Maar weet het waar is, de hoop is ook de les van ons niet meer gewoon uit. Hè. Want ja, natuurlijk, prins zeggen, veel zoeken. Maar het is ook in ieder geval wel beter uit als de prins van een paar jaar geleden van een pin mee is. Want dat zocht pas uit, jong. Ja, wie bedoel je dan? Ja, Paul van der Zanden, ik heb les mee, ik heb die foto nog. Paul, alles is slappe zeven aan de krant. We hopen binnenkort nog snel met M6 weer in de kroeg, in de nauwkroeg, weer met z'n allen gezellig een pilsje komen drinken. Hoor je tijd. Proost. Schrikkelijk. Goh, is hier rustig zeg. Zie dat er wat een doorn op die goede goed binnen zit vandaag. Laat eens kijken binnen. Ja, maar een onderschoten. Ja. Hallo. Nou, helemaal niks doen hier in het dorp? Ja, nee. We gaan er gewoon een drinken. Mag je op de land met de wind? Maar dat is niet niks. Alles niks te doen. Niks aan doen. De Polen die dit zit goed vandaag. Ook goed. Helemaal niks. En dan moet je nou, dan vraagt hij ons om een filmpje op te nemen. Ja. Dit was een avond. Is hij niet open? We hebben geen bier, niks. Helemaal niks. En dan durft je godverdomme wel een poster te maken met onze naam erop. Ja. Dat staat ik helemaal nergens op. Niks. Nee, hoe vind je ervan? Ik weet het niet. Je zou zo steken hebben wat geld verdienen als dat niet even gekocht heeft, maar helemaal niks. Ja, Blijkbaar heeft het niet nodig. Ik zal het zeggen, ik ben blij dat hij nergens gekocht zit, want ik heb al wat geruchten gehuurd, weet je dat? Ja? Ja, de zaak van de Nachtsport die wil zich als lid aanmelden bij de Bengals. Zo? Ja, en ik ben er blij mee, weet je dat? Want dan hoef ik mijn scepter nooit voor mij te nemen. Die liep als 2 druppels water. Ik heb wel dorst van trouwens. Ja, Hey, maar ik zie hier bier. nee, Bier. Lekker. Kijk je wel, voor de week. Oké. Dit zijn mannen. En we hebben weer een keer eigen bier bij de winst. Oh, hè? en kool dingen. En onze boerke, dat is ook wel een keer wat. Hoppatee. Werkt dat ding? Zo ja. Kijk eens mannen, lekker. Kijk eens, dankjewel. Eindelijk eigen bier en koud. Zo willen we nog meer. Hé mannen, vast hem over 2021 hè. We maken er Proost, van hè. samen. Proost. Proost. Zeg, wat heb ik allemaal gehuurd? Weet je niet? Ja, ik heb voor mij niet de pinnen al over. Ja, dat heb ik ook wel geleerd. Tjoe. Dan moeten we er daar misschien ook best om kijken. Misschien hebben die wel wat geregeld voor ons. Dat is toch wel wat te doen. Ja, drinken dat ik ook lieg. Kijk er door af. Ja, en dat zal wat zin dat ik hield. Doet je nooit meer toes. Bengals ook proost op vastelovend 2021. Santé. Immers de proosten we mee, want ja, dat wordt toch... Absoluut. Ja, Bengals komen gelukkig straks een keer terug, gelukkig. Ik weet niet ja dat zeker. denk ik zeker dat ze terugkomen. Dat zijn een Bengals. Dat zijn zeker Bengals. Ja, We gaan eerst even Pom vrijen, gaan we even wel rusten wensen, want Pom gaat naar bed. Zeg even. Pom, ook namens de ooievaar, heel een lekkere nacht vanavond. En ik snap tegen het slapen als je weer half op een bank zit. Wat rusten, hoi. Paul, ik wil nog even iets vragen. Ik zag bij M6 een filmpje voorbij komen van Iggy Pop. En Ja. dan hoor je hem zo'n blote pants. En daar leek ik te herkennen. Iets met familie. Ik herken je er ergens van. Dat was de vader van Neeltje. Echt? Ja. Ja. Is dat Ome Wiek? Ja, dat is, Ome Wiek? ja. Echt Ja. wel? Ja, dat was inderdaad, ja, Iggy Pop was toch, ja, het shirt was wat klein, dus dat scheurde hij uit en ja, dat moest ze kunnen. Is hij zo afgetraind dan? Dat is dus wel echt afgetraind, ja. Dat doe je ook de tuin, of niet? Wie doet alles bij ons? Echt? Ja, zeker. Is dat die tuin waar dat de prutsers straks in stonden met dat slechte geluid? Ja, ja, dat was wel een Dat beetje, is wel- ja. Dat is de tuin, dat kijk tof. Ja, wat een prutsers, ja. Ja, dat, absoluut. ja. Trouwens, Paul Eemans, je kinderen Witterbonnen vandaag niet inleveren. Die zijn niet meer geldig, dus als zij ze gekocht is, heb je pech. Ja. Toch? Dat is waar. Dat bedoel ik.
We gaan naar Doorspol, want wij zijn heel blij dat we ook het Doorspol jongerengroepen erbij hebben. Ja. En we gaan naar de groep De Mammals. En de groep De Mammals, dat is een hele gezellige groep die van alles en nog doet binnen de Prins. Die... Mag heel even, Martin Kirsten, het zijn niet de Mammals, hè, dat is de Mammals. Hè. Laat je dat even duidelijk zien, hè, want dan sta je weer vuur aan het scherm. Hè. Ja. Zou je dat kunnen fietsen richting de Prins? Weer, Martin? Nee, dat denk ik niet. Maar ik denk dat het ook niet binnen mogen. Bij ons mogen binnen en ik denk dan heel je toch wel op. Hè. Ja. Dat bedoel ik, ja goed. Riem wat dat betreft zelfs zeg, hij is ook heel toegankelijk voor allerlei moeilijke mensen in Doorspol. Dus ik bedoel, de beste mensen, hier komen de Mammals en Café de Prins en Doorspol. Er is niets om over naar huis te schrijven. Dat kan ook niet als ik thuis moet blijven. Ik ken elk biertje en ieder type wijn. Ergens liever zijn, dus stil hier in mijn stamcafé. Want ik mag niet meer gaan. Waar mijn zijfiets nu al maandenlang in de schuur moet blijven staan. En af en toe dan kan de smaak van het bier me nog verleiden. Zodat ik in gedachten in mijn kroegje kan verblijven. Prinsessen, kronen en veren. Kinderen zien al wat ze straks willen weten. En een droom wordt daar ontstond. Als een dier dan stil bleef staan. En niet vast te geloven, de loeken op de grond. Dan kunnen we dromen, dromen eten, vieren leven, maar het moet vaste. Bouwen, kom even rustig. Warning, warning, it's the wife. The wife is calling. Ja, jongens. Ja, ik moet nog een uur overwerken, denk ik. Dus ja, schat ik ongeveer. Ik moet nog project afmaken. Dus ja, ongeveer een uur werk. Ja, een uur werken, dat ben ik goed. Zul je met het eten kost dit? Oh, houdoe. Ik geloof je vrucht die je nog op werk zit dan. Jo man, die gelooft echt alles. Die is zo dom hè. Een zo stom? Oh, dan ken je die van mij nog niet. Die is pas stom. Die had een keuken gekocht voor €20.000 hè. Je kan garen niet koken man. Man. Mijn vrouw is pas stom. Die laatst een cabrio gekocht voor €50.000. In deze rijbewijs. Hey, maar hij van mijn vriendin heb ik niet gehuurd. Die ging laatst met 2 vriendinnen naar Sloot, vakantie. Ja. En weet je wat die in de koffer had? Man, 100 condooms. Die het graag in de piemel hè. 11 minutes later. Dit begrijp je ook niks van hè. Nee. Jongen, maar. Wat saai natuurlijk. Hey paraat, nog eens een pilsje. Van mijn vrouw. Dankjewel. Ik ben zeker single of niet? Wieso? Net als enige vrouw weer aan de bar zit. Nee, dat is een lelijk best. Wacht wel. Goeie snoek zegt tegenwoordig hè. Hey, Pakman, dus die staat niks voor mij, staat hier voor mij in een café. Kan ik hier misschien studeren? Ja, zeker kun je studeren. Gooi je er achter in de hoek maar zetten, dat is geen probleem. Er is 1 vuurwaarde aan verbonden. Je moet minimaal 1 drankje afnemen. Geef me, noem maar pilsje. Zo, kunt je gaan. A few moments later.
pilsje voor ons student, hè. Merci, barman. Jo. Wat maken? Oh ja. Dat heb ik nog ook gedaan. Ja, ik heb een ongelukje gehad. Ongelukje gehad. Wat is er gebeurd, Jan, barman? Ja, dat is wel een vleesje in mijn oog. Een vleesje in mijn oog? Ik heb zo vaak een vleesje in mijn oog, maar dat betekent niet dat ik mijn oog kwijt ben. Nee, dat klopt. Maar ik heb met mijn verkeerde hand gekrasd. Ach, ja. Ja, dat is ook niet slim, hè, barman. Het gebeurt. Ja, kleinigheidjes hoor je toch. Ach ja. Tot me uit, maak voor dat pilsje. Al die tools voor pilsje. Maak treks. Hey piraat, mogen we wat bestellen? Ja, zeg maar. Een pilsje graag en wortelcake. Ja, pilsje. Ja, dankjewel. We zitten in een café, hè. We hebben hier een wortelcake. Wat dat? Een wortelcake? Nee. Begrijp je het aan? Ja, wat hoor, we staan net wortelcake. We zijn hier in een café, ik heb toch geen cake? Ja man, cake man, lekker man. Kan je een cake? Ja, dat is al meegenomen. Rasta, wat is een stukje cake joh? Ja, spacecake. Ja, dat is zeker al een stukje wel. Hé jong, wat die rijden? Ja man, zullen we wel goed. Even geluk. Hey, bedankt voor de lekkere cake, hè? Dat is de Robbie. Cake smaakt erg goed. Een goede cake joh. Nou is vol erin. Ik wil nog eerst een dikke draaien, man. Oh, jeetje, man. 20 minutes later. Twee pils. Langs. Drie pils. Langs. Goed gaan. Twee pils. Maar anders wat? Wortelsap of zo. A few moments later. Hey mannen, zal ik wat knibbel halen voor jullie? Ja, dat is een goed idee. Nou, dat is zo wel. Ja, Kijk gedaan. Lekker. Hey mannen, wat gezonde snacks. Wat is dit? Dat zijn nou wortelen. Ja. Wow. Dat was eens proberen. Kom maar eens proberen. Wat is? Godverdamme. Vies hè? Gadverdamme wortels. Dat zou je niet een zwerm geven. Die vettige wortels man. Gadverdamme. 3 hours later. Oké, nu wil geen boer laten. Wow, zeker man. Twelve seconds later. Wat ben je steeg lelijk. Dat zie je zaad. Maar dat is mijn eigen weer voorbij.
Oh, schoon je man. Oh. Even zeg. Oh. Hey, doe je deur dicht. Oh, gerut man. Schop me, ja. Schop me, ja. Wat is hier niet goed, Rickert? Ik heb er niet voor niks 4 euro in goeis. Oh. Gadverdamme dat ik een vetzak tegen je eet. Je doet toch niet in een café, man? Sorry. Wat gebeurt hier allemaal, hè? Ja, de vetzak zit je aan een stek te trekken. Ik kwam in het 6 kwam tot een uur en ik kwam ook van school terug, jong. Ja, ik kreeg wel met die pleitje van huis daar naar boven. Pleetjes, wat je doet. Een vettige pleitje van huis daar. Wie is een vettige pleitje? Je kwam te studeren met de toes niet gedonken. Ik ben aan Wat zie je toen? God, maar ja, staat je vet lekt eruit in. Ik heb me niet gebroken in mijn café. Mama! Rustig maar. Weg! Nee, neemt de kroon mee. Hé, meiden, weg ermee. Sorry, hoor. Doe weg. 1 hour later. Hé, doe je prins op! Hé! Hé, doe je prins op! Hé, kijk even de sponsors of wat? De Memmels uit Ospel, beste mensen. Wat mij wel opvalt, ik zoek Remy net, dat is toch horeca kroeg-eigenaar eigen. Die mannen vallen allemaal om sloop, die kunnen allemaal niet meer beren rond. Dat is mij wel duidelijk. Jij valt in sloop, Remy valt ook in sloop, dus dat is blijkbaar toch een beetje wat jullie erin zitten. Weet je nog wat tegen Matthijs Kaan zeggen? Ja, Matthijs, dankjewel. Ik zocht dat je inderdaad, we hebben 418 kiekers, kregen inmiddels 4. Ik ga hier rekenkundig iets hoger ingeschat. Wat jij zegt, Jan, een klein 4000 man zijn dus aan het kikken. Maar er zijn er heel veel mensen aan het kikken, want ik denk inderdaad, ja, gemiddeld 4, het zou je eigenlijk niet mogen, maar ik denk wel dat er echt zoveel mensen aan het kikken zijn. Dat is wel hartstikke geweldig, echt hè? Absoluut, wat ook wel ruis om te zien is dat de strijd tussen M6 en een hoop jongere teams binnen Ospel, dat het nog gewoon is. Fijn dat jij in ieder geval deel moet uitmaken van de weddenschap. Toch? Hè? Ik bedoel, je mocht scheids in, je moet mij het vaat mee opdrinken. Toch? Ja, Tof, hè? ja, of in Ospel of in Eweert, dat is geen probleem natuurlijk. Vreugde is altijd top, geweldig. Ja. Beste mensen, wij gaan naar wat muziek en wij gaan naar onze Neeweerse trots DZN, die in de halve finale van de LVK zijn Echt gekomen. super knap. Ja. Hartstikke knap. Ja. Net niet de finale. Maar we zijn er wel gerust op dat we DZN aan u kunnen presenteren. Dus ik hem DZN. Michael, wat zie je aan het doen? Ik ben vastlopen aan vieren. Oh, doen we dat zo dit jaar? Ja, ik weet niet anders op, hè. Moeten we naar zeggen. Ja, ik ben hier van de Wens heeft gevraagd of we een film te maken. Een filmpje? Ja, we moeten toch optreden door? Oh, ja, dat klopt. Ja. Ja, dus we moeten onszelf aankondigen. Oh, ja, wacht, dan kom ik even van die bank aan. Ja, joh, kom. Ja, dan zie je nog een jongen ook moeilijk op gelegen, hè. Zeker. Mensen hebben onze kop al vaak zat gezien op Facebook dit jaar. Veel te vaak dit jaar op Facebook weer. Maar ja, goed. Voor deze keer, nog een keer dan. Mensen, we wensen een hele fijne en gezellige avond toes. Wij zitten helaas ook toes. En geniet van die kleine momenten. Van die heel kleine momenten, die doen het erom, hè. Dus dat toes zitten en dat soort dingen. Volgend jaar halen we het in. Dik en dun. Hier is voor u DZN met... De kleine momenten. Allah!
is wakker weer met de kleier aan in bed. De eerste van de dag, goed een glas of een fles. Even dat besef, wie gaf de vaste lovenjes. Het zijn die kleine momenten, die raken nog steeds weer. Dat bukken van het lachen, die tronen van plezier. Het zijn die schoen gedachten, die gaan mij tot noden doet. Just die kleine momenten maken vastelovensgoed. Is dit nou wat ik raakt? Wat vastelovens verrukt maakt? Wacht dit moment, veert dit geluk en denkt je daar gaan terug. Het zijn die kleine momenten, die raken nog steeds weer. Dat bukken van het lachen, die tronen van plezier. Het zijn die schoen gedachten, die voor mij tot nonnen doet. Just die kleine momenten maken vastelovensgoed. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Het zijn die schoen gedachten, die voor mij tot nonnen doet. Just die kleine momenten maken vastelovensgoed. Just die kleine momenten maken vastelovensgoed. Deze dan, dames en heren, geweldig, absoluut. We gaan nu naar het stukje optocht van de pinmakers. Want de pinmakers die zijn de optocht gestart. En de pinmakers, dat is wat dat betreft ook redelijk volgens de regels. En er zijn er twee die op een gegeven moment dachten van... Wij doen het gewoon op onze eigen manier, een beetje volgens de pinmakers weer dat het mot. Ja. Dat zijn Bert Stokmans en dat zijn Henk van de Schoor. Henk van de Schoor, ook. Henk ja, van ja. de Schoor. En Bert Stokmans, ja, koningskoppel. Ja? Ja, Henk is, is ook wel prins geweest bij de penmakers. Maar nog veel belangrijker, het is ook prins geweest bij de Kleine Winst. Serieus? Ja. Oh, Gruitman. Ja. Wat voor een spreuk had hij dan? Nou, dat moet ik even nog, want dat heb ik natuurlijk, ja. Maar het klopt niet helemaal, want ik ben Henk, een lollige vent, ik ga voor 111%. Ik denk dat het bedoelt voor 11%, maar dat maakt niks uit. En met minikwast maak je gnaat en zoveel als kutzaad. Dat is Henk. En Bert, die kan er veel meer op als Henk hier. Dus Ja. we gaan kijken, toch? Nee, Ik ben heel Bert. benieuwd. De mensen zijn tevreden en daarom zijn we met de vastelavond allemaal mee. Ja, komt je een drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je een drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. De valk stiert op knappen, maar je toch al lang.
zagen eens stort is carnaval voorbij. Maar knappen uit en in en daarom zien we nou nog geen. Ja, komt je een en drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je een en drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. De smaakpastei is leeg, de beurzen zijn weer goed gevuld. En na een glas op dik wordt je weer vluchtig wat geluid. Dan gooi je mij nou weer de taxi, stiert al voor de deur. Nee, nooit ik nou maar heen en houd je op met het gezeur. Ja, komt je rijden drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je rijden drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Zijn gekleurd en de muziek is aangepast. De mens is gewoon verglet, je wordt met heel wat afgebracht. De tapkraan stiert hier lopen, het bier stroomt met geweld. En die dat hier als minder, dat wordt niet meer geteld. Ja, komt je rijden drinken, probeer je op zijn best. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je rijden drinken, probeer je. De route is in beslagen, de vloer is echt en kraakt. En menigheid in zit te longen, doet ze niet gekraakt. Ja, komt je rijden drinken, probeer je op zijn. Nee, muziek, ik ben er niet. Nee, de hoeken. Het heftje van die wierstje, gekeken al zo klein. Daar kunnen wij tamboren en zwetsen ongeveer. Hier is goed bezoeken, de mensen zijn tevreden. En daarom zijn wij met de vaste lavend allemaal heen. Ja, komt je een drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Zo, wat zou je dat fijn zijn als Bert en Henk en Arvid bij de winst waren en ze kost je net zo min verstaan als nu. Dat was echt geweldig. Fijn hè? Ja. Lekker man, gerust. Ja, Maar ja. Henk en Bert, dank jullie wel. Ja, dankjewel. Geweldig hoe je wagen weggetoverd weet. Ik snap er niks van. 2 bier. Hey, je drinkt even wel op 2 halen. Gelijk het wel. Naakt. Niks drinkt. Nee, ook 2 bier. Ja, doet je normaal man. Drink gewoon eens door man. Nou ja, ik ben hier geconcentreerd. Naakt. Toch mijn werk. 2 bier. Ja, Rooster, ik moet heel eerlijk zeggen, ik kan heel tijd zeggen, Ger en Minuweert, het duurt nog steeds prima als zit, want ik woon in 2 Sneudal bier. en het neer is het geweldig, maar Sneudal is een beetje jammer. Maar ja, goed Paul, hè? Naakt. 2 bier. Oh, moet ik nog een keer op 2 bier halen? Ik ga dadelijk 2 bier halen. Maar, beste mensen, we zijn er groots op. Wij gaan de volgende artiest aankondigen, want die komen inmiddels uit mijn huidige woonplaats, uit Neer. Nee. Ja, dat is echt niet normaal. Oh, ja. Ik heb met deze mensen heb ik echt, ik heb met deze tekstschrijver Bas Kuitjes van, en voor de vastlovingsliefhebbers, Bas Kuitjes heet het winnende nummer van Hoenderveld dit jaar geschreven, de tekst. Ik heb echt liggen te zeiken en liggen te zeuren dat die moesten komen en het doorja. En afgelopen jaar zijn ze voor het eerst bij de Kleine Winst geweest. Ja. En die dachten,
Nou, goed, best gezellig, het zou wel. En zou je niet helemaal verwacht dat het zo druk zou zijn. Toch? Keirig. Ze hebben een zeer toepasselijk nummer geschreven. Daar hebben ze de LVK-finale mee gehad. De Kleinkefikkers koers. En dat is, ik wil heel even zeggen, joh, als je allemaal op 1,5 meter moet staan, dan zie je 100 meter weten. Er zoveel mensen besteed in bent. En die hebben allemaal een bak bier bezig. Ja, ja. Dames en heren, ik heb dit grote koor met de Kleinkefikkers koers. Hé, de kleine winst! Die is grote koor, want nergens is dat bergen gezellig! We hebben vorig jaar weer mogen optreden in die ruime zaal, nou, dat was kei chic. En we hadden dit jaar weer willen komen, we hadden vooral weer willen kijken of Paul van der Zanne weer zijn kutzaal in de hoek sting, de beer door te geven. En niks, alles kost hem niks meer verrekken. Maar we wensen in ieder geval een show aan de vastelavond. En Brugge zie, het grote koor met de Kleinkefikkerskoorts. Man, doet die lamboer! Ja, eindelijk! Kom toch, ja! Hey, zit vast! Ich hab de Kleinkefikkerskoorts, doch dat maakt mich nooit meer beter. Want een paar vierkantje meter met mijn vriend, dat is genoeg. Ik kon op Kleinkefikkerskoorts. De dood ik vroeger rondje, bel die klingen op de pit. Als paardkastgeld wordt ingeruild voor drank. En lampenkepjesliertjes dijnen met de leedjes met. En weer ik had die vaste lovensdrank. De schuwe schabeldingen zie je op aan. Dan stijg ik tegen ook even lekker aan. Ik heb de Kleinkefikkerskoorts, doch dat maakt me nooit verbeterd. Want een paar vierkantje meter met mijn vriend, dat is genoeg. Ik heb de Kleinkefikkerskoorts, doch dat maakt me nooit verbeterd. Ik hoef geen thermometer, tot als wond ik kon ik nog. Die dag op Kleinkefikkerskoorts. Ook de schilderieken schudden aan de moer en veeltjes die verzoepen in het weer. En ze groentjes tempo en de warmte stijgen met het oor, dan krijg ik dat gevoel van binnen weer. De schuwe schabeldingen zie je op aan, dan stijg ik tegen ook even lekker aan. Ik heb de Kleinkefikkerskoorts, doch dat maakt me nooit van beter. Want een paar vierkantje meter met mijn vriend, dat is genoeg. Ik heb de Kleinkefikkerskoorts, doch dat maakt me nooit van beter. Ik hoef geen thermometer, als wond ik kon ik nog. Die dag op Kleinkefikkerskoorts. Het hoofd niet steeds sneller, nog groter of heller. We nemen niks tijd. Dat is voor een omleid. Ik heb de Kleinkefikkerskoorts, doch dat maakt me nooit meer beter. Want een paar vierkantje meter met mijn vriend, dat is genoeg. Ik heb de Kleinkefikkerskoorts, doch dat maakt me nooit meer beter. Ik hoef geen thermometer, als wond ik kon ik nog. Die dag op Kleinkefikkerskoorts. Hey, zit je zomaar mee, Begos? Ja, Naart, we kregen van dicht de vraag een Paul van der Zanne nog even doorheen te halen. Maar ja, van dicht is ook nog van alles te vertellen, denk ik, of niet, Bas?
Ja, vertellen, dat kent zich goed naar, maar hierneer, sinds ze nergens, we verstaan dich niet, jongen. We verstaan er echt helemaal niks van, vooral als je gezopen hebt. Nou, veel plezier nog vandaag, hè. Hoi, jong. Hoi, Naart. Ja, dat is goed, mannen. Dat vind ik van het grottekoel gebruikt dat je daar ook heel even Absoluut. doorheen iets. Leon Boom. Die is ja. trouwens directeur op de basisschool in Halen, dus dat weet ik, dat heb ik deze ook dan Niet overal vakantie gehad, ja, ik ook, dus dat, ja, daar kun je niks van zeggen. Ja, en Bas Kuitjes, ik ben heel blij dat ik het niet fijne vakantie allemaal. Ik ben heel blij dat ik het niet weer zo'n beetje in het neers kan inbrengen, maar topnummer, absoluut, geweldig. Heel even in hart een vraag, vind ik wel, hoe kom je aan het shirt van de Steuver? Ja, ik weet, wil jij maar vertellen? Ja, ik zal het dadelijk zeggen, maar nee, ik zal het straks zeggen. Vind je het goed? Het shirt heb ik goed via gekregen, maar ik zeg het straks. Dat zeg ik toch gewoon natuurlijk. Het is net de boete gewoon naar binnen zetten. Chaos ten top, geweldig. Paul, we gaan weer naar het doorspel. Nee, toch? We gaan weer naar het doorspel. Sorry, denk hem dadelijk. Lever ik hem jou ook nog, de losbol. De losbol komen we ook nog, niet vergeten. Maar we gaan naar Kaler als er oma en VV het Zwijlicht. En dat zijn ook groepen die... ik heb een deel via Bas Poels, het spiet me. Ik kan er niks doen aan doen, maar Bas heeft hij ook een groot aandeel in deze geweldige uitzending, wie dat nou is. Dat zijn jongere groepen vanuit Jong Vlikken is dat ontstaan. En die leren voor de vastloventje het Bas doorgegeven. En dat zijn mannen en dames die echt genieten van alles wat met vastloventje te maken heeft. Datzelfde geldt voor het Zwijlicht. Die hebben onder andere door die mij optochten. In Oorspol althans. En hebben die meerdere optochten trouwens? In Oorspol? Nee, volgens mij niet. Nee, ik zou optochten, maar hebben ze ook een Oorspoldiek, dat weet ik niet trouwens. Ja, dat hebben ze ook een grote optocht. Ja. Of? Wie gaat het eigenlijk? Tot aan de piel. Ja. Dames en heren, ik heb VV Kaler als er oma en het Zwijlicht. Hertje van Nieuwierstje, een café zo klein. Daar kunnen wij tamboren en zwetsen ongerijn. Heren schoten soepen, de mensen zijn tevreden. En daarom zijn wij met de vaste lovend allemaal heen. Ja, komt je een drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je een drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. De balk stiert op knappen, maar wil je toch al lang. Kom je allemaal naar binnen en ziet je vooral niet bang. Want als de zaak ineens stort is carnaval voorbij. Maar knappen doet er niet en daarom zien wij nou nog geen. Ja, komt je een drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je een drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. De spaarkastij is leeg, de beurzen zijn weer goed gevuld. En na een glaas of tig werd je weer duchtig wat geluld. Van gooi je mij nou hier, de taxi stiert al voor de deur. Nee, laat mich nou maar heen en houd je op met het gezeur. Ja, komt je rijden drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je rijden drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Gekleurd en de muziek is aangepast. De mens is gewoon vergletscher, wordt met heel wat afgebrast. De tapkraan stiert hier lopen, het bier stroomt met geweld. En dier dat meer of minder, dat wordt niet meer geteld. Ja, komt je rijden drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst. Ja, komt je rijden drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in de kleine winst.
s'avonds na de optocht, dan is het stervensdruk. Je stoot je een hutje, mutje en gaat je van de zak. De route is in beslag. Kijk, zoals je ziet, gebeurt dit toch allemaal een beetje anders. Maar we willen jullie even goed namens Kalerans en Oma en VVS Veilig een schone vastelovend wensen. Van uw doelspel. En we hopen jullie volgend jaar weer allemaal te zien. Oh, we zijn er weer. We zijn er weer. We zijn er weer. Ik ben nog even een boodschap aan, maar Godje, Ik kan even weten. natuurlijk. Ik wil er nog even op vermelden dat ik 5 minuten voordat ik in de binnenstapje kreeg van Mark Wolter van het Zweelingen en zo en van VVK kreeg een bericht geleverd dat ze een ander nummer onderhaaien geloof ik. Zeg het goed. Maar dat ze had eigenlijk een ander nummer gepland, maar dat is niet helemaal gekomen. Dus vandaar dat je de kleine wensjeugd in een B-Ospelse groep. Sorry Remy, sorry. Ik heb geen ruzie met de Prinspoot. Tuurlijk niet. Oké. Paul is heel aandachtig aan het typen, zie je dat? Ja. Wij zullen gewoon al onze fans zijn natuurlijk aan beantwoorden, want dat duurt trouw bij je. Multi, Ja. zie je. Ja. Echt niet normaal. Ik ga alvast rustig wieten vertellen, want we gaan nog een groep. Heb je op enter gedouwd? Nee, nog niet, ik doe nog steeds een typfout in. Maar ga je door, ik kan mee als Oké. We gaan nog een groep, een jongere groep. Is dat een jonge groep? KBP. Ik weet niet of dat een jonge groep is. Niet meer. Dat Oké. zijn inderdaad al Oei lullen. geworden inderdaad. Ja, wat zal het natuurlijk met de leeftijd zijn? Ja, ze gewoon rennen toch ook heel erg naar de 30 keer of ze zijn er ook al over heren, hè? Ja, dat zijn ook over de 30 keer. Maar het is wel een groep die bij de kleine mensen altijd heel veel in opgetreden, altijd goede zin, altijd veer. Dus geweldig dat dus deze mannen ook weer een stukje hebben gedaan. De Kate bij Peet die zijn eigenlijk gestopt. De Kate bij Peet. En de Kate bij Peet wil je toch nog iets doen. En terecht. Corona-proof, dus dat betekent we hebben alle bacteriën kapot gemaakt. Dat zie je dadelijk in de film, want die zijn ook echt kapot gemaakt. Ja. Toch? Ja, zeker. Ja, goed. ja. Jij hebt ook een rol gegeven, kort verder neer bij jou in de buurt. Dat is ook goed om te zien. Terecht, ja. Dus ja. En dan weer op, maar inderdaad, gauw 1,5 meter, ja, dat vanavond blijven, want dat is toch... Is dat een ja, beetje een forse verschijning. Ja? Ja. Nou, bij deze beste mensen de Kate bij Peet. Is dat Tokoto? Wat is dit nou weer? Morgen. Hey, dat valt toch niet dat dat een touw is? Ja, Toko is Dan het noemen we het touw extra hier. muurtje. Nou op. Let je eens op. Maar jong. Morgen, jongen! Morgen! Morgen! Maken hem zelf wel sneeuw. Wacht maar, wie lang nog dat? Tju, dat weer kan wel in één keer opslaan en net scheen de zon nog en nou ineens van het rot weer. Ja, jongens. Dat was die overkapping vandaag. Ja. Dat is goed dat we zwaar maar hebben aangekleed, ja. Nou ja, normaal uit de spek met eier. Ja, dat is toch daar niet. Toch daar niet altijd met spek met eier te brooien. Ik zal er wel niet meer aanzetten nu dat we die toekomst weer genomen. Ja.
Wat doe je dan? Doe maar even naar de Jumbo weer, of niet? Even dit en drinken halen. Ja, nou we zelf spek met deze. Prima. Goed plan. Let's go. Ik extra bakken. Oh, maar mijn geert eten. Buiten is binnen. Dat is wel het eerste jaar dat we een fatsoenlijk weer gekregen. Hij is nog wat lekkers met die jongen, of niet? Kiesje, eikens, en spekjes. Nou, we hebben toch die spek bereiden. En een fles bier. Wie meter warm hangen en een fles bier opgemaakt. Ja, ik. Let's go! Nou, alsjeblieft. Ah, dank u. Dank je. Yes. Dank u. Dit is een mens schuld. Wil jij er ook een? Ja, zie ik. Koning Pels. Ja, Koning Pels, man. Godzijdank. Nou, er is drank. Er is drank. Of een goeie vasteloving. Optreden vasteloving. Maar we hebben toch wel altijd goed gelachen. Nee, ja, al die jaren. Ik heb nog een goeie herinnering. Vertel. We zien hem nog altijd aankomen met zijn dienblad bier. Oh ja. Shotjes, of stond er nog meer op? Nee, allemaal die grote glazen bier. Oh, die grote pintenmannen. Ja. En dan word je er gelijk boos in de kop met een flink negel. Oh, dat wordt heel gelijk. Heel dimblad nog eens een keer. Als u netjes dat je dan een doopblaad kiest. Ja, ja. En nog later ook nog weg. Even pogen dat. Even netjes doen. Doe dat met 3 keer op een dag op tegen binnen, goed naar binnen zitten. Dat is een microfoontje speelbak in voor. Oh ja. U en ik op. Hij heeft dat gezegd. Ik heb het nooit zo gezegd. Ja. Ik kan nou wel even een foto gebeuren. Moet je zeggen, ja. De lomp weer verken. Dat is nog zo niet gedrukt. Ja, maar dat is wel netjes hoor. Maakt goed. Ja. Als we lekker nog. Dat ik het vol is dat vanavond zo, dat weet ik niet. De gin is al wel 3 keer gaan slopen. Ik wil nog wel even lang mouwen halen. Soms zit hij aan de vele tent stond. Ja, met die terrasverwarmers. Niks. Die terrasverwarmers. Nog geen persbakken aan de kant van de strop. Onderverkoop. Normaal in de stuurloop een beetje zuivel. Ik heb nog geen wonderverkopers? Ja, dat is voor niks van mij. Kijk eens aan. Ik spek maar hier. Oh, toch een beetje het gevoel hè, van de binnen. Als we ze niet krijgen, dan moet het zelf doen. Hè. Kees, gauw spek maar hier. Zeker jong, lekker man hè. Maar ik heb aan ene spek niet genoeg hè. Ja, maar toch wil je altijd meer als zat spek. Kijk, lekker. Wat nog een keer om. Heb nog wat spek maar hier? Lekker Piet. Heupspek. Ik heb dat weer neem, Gees. Oh! Ik pak zelf ook nog. Niet gekookt. Maar ik kan het eten nog. Eén vuurdeel, het beer werd wel weer blauw met dat beer. Nee, nog niet. Marcel! Ben je de hele dag staan? Ja. Ja? Daar heb ik niks van. Lekker weer vandaag. Mooi is het. Totale kaart. Hey! Oh. Maar ik mis eigenlijk niet alleen Paul. Nee, inderdaad. Ik toch ook wel een beetje naakt met zijn vet voetje. Zelfs huis DJ Joos. Oh ja. DJ Joos. Dat kost er ook wat wil je hebben. Ja, die opent je altijd. Geweldige show. Met leegte. Oh. Ongelukkig. Gooie muziek. Gewoon aankondigingen van hem. Oh, ja. Wie hebben we dan nog meer? Ja, Daan met zijn spekmarijer. Wat je van die bardames. Ja. En Neeltje in het bonnenhokken. Ja. Niet te vergeten. Ja, Paul die doodje die altijd de weg. Ja. Ferm Neeltje. Dat kan zo wel 3 keer om een dag aankloppen. Wat Ja, dan heb je gewoon de eerste keer niet zo uitgekomen. Dat is ook Zo, was dit het laatste shot? Niks laatste shotjes. Ja.
Dat ben je naar loef. Loop naar loef. Proost. Oeh, jongens, ik heb groot neus. Oh, ik was 5 kilo kwijt, maar ik heb 4 gevangen. Hey, wat heb je nou gedaan? Ik heb jullie nog een shot komen maken. Kijk eens, shot. Wat ben je trouwens aan? Zie je een nieuwtje aan het besteken? Hij is plat in de keupeling. Hoezo dat? Ik ben aan het koken. Proost. Proost. Een goeie vastelavond. Maar kan jij maar eens hier eens even omkleden? Voor de volgende shop. Oeh, hey mannen! Hey mannen! Ik ga allemaal geld voor jullie, hè? Ja, 1790 euro in de maand. Ik ben de laatste maand niet geweest. Ja. En we moeten wel zwaarkast uitnodigen. Dat is hier wel langer als 4 weken toch? Maar dat is gewoon wel, ja. Stuk Dat met staat dik. er maar door. Stuk met dik. Ik zeg wel, dat denk je daar allemaal. Andere deal. We zijn eigenlijk gestopt met zingen, maar kunnen we het met een liedje goed maken? Nee, maar ik kan wel even gewoon een liedje zingen. Dan komen we eraan. Ja, oké. Dankjewel. Aan de klap lopen. Mooi man! Nou ja, nog één keer. Kaken, deze prins is om te kaken. Blazen van karton, jonkeren je hong en de platen van plafond. 2, 3, 4, hey. Kaken, deze prins zich in het maken. Bovenvolle zaal, waar een helskabaal, deze prins weet het wel. Heel goed verlangen, deze neeën wie er mens. Hij weet maar één ding weer een vaste lovend prins. Op deze schoenen omheen kunt je uit de kast eens kijken of de prins is stiekem echt wel bij een paas. Kaken, deze prins is om te kaken. Blazen van karton, jonkeren je hong en de platen van plafond. 2, 3, 4, hey. Kaken, deze prins zich hier het maken. Overvolle zaal, waar een helskabaal, deze prinsen weet het wel. Hij heeft het nog gevangen, hij is in zijn element. Het is toch om te kaken, want het kost je geen cent. Hij is dan nog de scepter, het liedje is compleet. Polonaise, kieken op een gier. Kaken, deze prins is om te kaken. Blazen van karton, jonkeren je hong en de platen van plafond. 2, 3, 4, hey. Kaken, deze prins zich hier het maken. Overvolle zaal, waar een helskabaal, deze prins weet het wel. Deze prins is om te kaken. Nog één keer, deze prins is om te kaken. Blazen van karton, jonkeren je hong en de platen van plafond. 2, 3, 4, hey. Kaken, deze prins zich hier het maken. Overvolle zaal, waar een helskabaal, deze prins weet het wel. Deze prins weet het wel. Deze prins weet het wel. De Kate bij Piet, Paul. We zijn inmiddels gewoon stom, maar het werd gezelliger. Ja, het was al gezellig, maar het werd nog veel gezelliger. Jij wilt nog iets zeggen en een anekdote vertellen over de Kate bij Piet? Nou, KB Piet, het gaat er eigenlijk de deur op het vleugjes, dat is Pieter Kanters. Pieter is naar Zwalmen gegaan. Eigenlijk een beetje met de noorderzon vertrokken. Vind ik wel jammer. Pieter, ja, die was toch altijd goed voor 25 glazen bier. Dus dat was die 3 uurtjes en dan was het klaar. Okay. Dan was ze weg. Maar ja, dat was natuurlijk al snel verdiend. Maar die Pieter, die is monteur bij Toverland.
Wat, Serieus? serieus? Ja. Ook ben je een bepaald onderdeel of niet? Nee, in alle onderdelen. Oké. Het is gewoon echt allround. En dan kreeg je het zo, hè. Tuurlijk, weer met als dochtertje Veerle echt kei blij. En wat wil je een meisje van 3 jaar, was toen 2, nee, was 3, in de carousel. Geweldige carousel, dus we komen eraan, zo je helemaal enthousiast. Wat zit er? Defect. Kan altijd gebeuren, maar dan kun je het, hè. 1 minuut later kun je Pieter Kanters met een deel collega's, hè. Ik neem aan ook onderhoudsmonturen, met een buur friet en frikandellen, alles erbij. Hey, Polen, dat je zit, leuk. Ik zeg, wat ga je doen, Pieter? Ja, we gaan eten en schaften, hè. En echt, de hele dag geen carousel gewerkt, hè. En zomaar vreten. Ja, ik vind het, daar was ik toch wel een beetje pissed op. Dus ja, gelijk. Blijf maar lekker in Zwalmen. Terecht, ja. Zwalmen, ja. Ja, dat is dus, dit er dus genomen. Ja. Ja, nou, ja, prima. Ik heb trouwens iets doorgekregen over dat de memmels het gouden hazenhoer verdienen. Ik kan er verzekeren dat ze dat nu niet verdienen deze avond. Dat gaat immers komen dat het wel gaat verdienen. Kan ik garanderen. En de memmels niet? De memmels niet. Oké. Die zijn wel, ik denk, beter in het soepen dan M6. Ja, dat weet ik toch niet. Nou, ja, dat is toch een beetje onze trots. Als ze het nog beter kunnen zoeken dan... Ja, maar die kennen wel zoeken. Ik bedoel, die zijn ook vaak een moe en blues en deel van die mannen. Die kennen echt tanken, man. Dat gaat er wel nergens over. We gaan even nog muziekje, dames en heren. Ja. En waar je net uitje als Beppie Kraft, maar we zijn er best groots op dat we een echte Maastrichtse dame, LVK-finaliste, in ons programma hebben. Ik zelf, want ik heb de finale gezien, ik vond dat ze veel hoger hij moet eindigen. Katja Hens. Ken je trouwens een Maastrichtse persoon uit Nieuwweer of niet? Ja, dat is de enige die is komen wonen. Dat is Joep Pelsner. Echt? En het enige goeie aan Joep is eigenlijk Peggy. Wat? Nou, dat is zijn vrouw. Oké. Nou ja. Want Joep daar natuurlijk ook met... met Joris Gooien naar Xanti kunnen gaan. Daar hebben we niet zoveel gemist. Maar ja, toch met Peggy is ze wel... goed. Ja. Dat is wel tof, dankjewel Joep, dat je er mij niet wist te komen. Ja, echt top. We zijn er serieus groots op, Katja Hens. Het is een geweldig nummer, dames en heren. Pak elkaar, als hij in ieder geval in de kamer staat, pak elkaar vast. Alle hands aan dek. Hè? Alle hands aan dek. Zeker, ja, dat, Katja Hens, hey. dames en heren. Hoi hoi. Ik hoop dat het u allemaal goed gaat. Daar in het verre noorden zal ik maar zeggen. En vandaag mag je bitteke met reizen gezellig naar u in Nieuwweert. En ik hoop dat je allemaal gezond blijft. En dat je ook bitteke die vastelavonds traditie, dat vastelavonds gevoel, dat je dat in hier haalt. Dat kind door lekker de Polonaise te doen. Maar natuurlijk ook door samen door het huis te schoenkelen. En dat vind ik zo schoon om te zien. Een hele dikke poen uit het zuiden, uit Maastricht. En hopelijk zien we ons gauw weer. Hoi hoi. Met de rug in het gras, de neus in de wind. Confetti dat dwarrelt, rood, geel, groen getint. Het bruikje met lokken, je serpentin. En dan die lach. Zo schoon om te zien. Wat hebben veel weer van prinsen genoten, van nieuwe muziek en van ons allemaal. En weer op een huis in creaties gegoten, nog zoener en groeter dan alle jaar. Ik zing, dans, hol al uit de kast. En beter dan dat, loop niet in de pas. Spring, hos, en het leeft niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrijn. En zo wie het huurt, wordt hier in de buurt. En dat met niet te beleven. Dus gewoon weer samen, wie zich dat huurt. Weer hebben de dag van ons leven. Vastelavond thuis, voor ons medicijn. Geen pilken of smeersel, kan dat tegenop. Het zit in een glas en het komt van alleen. En het hulp is bij alles snel bovenop. Ik zing, dans, hol al uit de kast. En beter dan dat, loop niet in de pas. Spring, hos, en het leeft niet alleen.
Dus vier ik het leven zonder chagrijn. Voorzien wij dat lui van zorgelet. Es wie een wonder genezen. Dus kom weer samen, wie zich dat huurt. We hebben de dag van het leven. Al moet het zat minder, dan is het maar zo. Maar zonder te vieren, kennen we nooit. Na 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 na. Die zing, dans, hol uit de kast. En beter dan dat, loopt niet in de pas. Spring, ros, en het leest niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrijn. En zo wie het huurt, wordt hier in de buurt. Om dat met niet te beleven. Dus gewoon weer samen, wie zich dat huurt. We hebben de dag van het leven. We hebben de dag van het leven. Groeten vanuit Schwam, zo je dat net? Ja. Ja. Je ziet dat Paul inmiddels het shirt van Wim heeft aangetrokken. Van mijn cultheld, dat is Romario. Ja, daar is Romario. Ja, laat me even in. Ja, laat je in. Kijk even, Romario. Echt de schrik van alle Feyenoorders. Ja, en bij de kameraad Ruud Willem zit net weer gezegd dat de finale weekverloting tussen Feyenoord en Ajax weer gemanifesteerd is. En Romario, daar dat allemaal een echte penmaker weer vastgeloven in weer als Engels een echte penmaker. Kijk eens op die klum en jij moet feesten. Op die klum en jij kan feesten. Een echte penmaker. Op een klum, op een klum, op een klum. Maar jullie eerst is niet wel weg. Ja, klopt. Ja. Nou, dames en heren, we gaan luisteren naar Thee en de Prutsers. Nou zeg, daar is ze! Hey. Een echte penmaker weer vastgeloven op een klum. Op een klum, op een klum, op een klum. Een echte penmaker weer vastgeloven op een klum. Kijk eens uit, kijk eens uit, kijk eens uit. Op die klum kun jij goed feesten. Op die klum kun jij van feesten. Een echte penmaker weer vastgeloven op een klum. Op een klum, op een klum, op een klum. Hier vroeg ik me weer hetzelfde af. Wat doe ik aan mijn voet met die gekke dag? Ze stond ik op mijn tienen, mijn schoen weer zo nat. Ik heb het nou gevonden, het is nog niet te laat. Yes, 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 een echte penmaker weer vastgeloven op een klum. Op een klum, op een klum, op een klum. Een echte penmaker met die dag niet van gezult. Kijk eens op, kijk eens op, kijk eens op. Op die klum kun jij goed feesten. Op die klum kun jij dan feesten. Een echte penmaker die vastgeloven op een klum. Op een klum, op een klum, op een klum. Dat geprakkezeer is nou van de baan. Ik doe met vaste loven mijn klompen aan. Geen ping meer aan mijn tienen, mijn schoen zijn niet meer naad. Ik heb het nou gevonden, van nou het wordt het laat.
vastelovend op een klum. Op een klum, op een klum, op een klum. Een echte pinmaker, met die dag niet van gezum. Geen gezum, geen gezum, geen gezum. Op die klum kun jij goed feesten. Op die klum kun jij dan feesten. Een echte pinmaker, vastelovend op een klum. Op een klum, op een klum, op een klum. Een echte pinmaker werd vastgeloven op een klum. Op een klum, op een klum, op een klum. Een echte pinmaker met die dag niet van gezum. Geen gezum, geen gezum, geen gezum. Op die klum kun jij goed feesten. Op die klum kun jij goed feesten. Een echte pinmaker weer vastgeloven op een klum. Op een klum, op een klum, op een klum. Geen gezum, geen gezum, geen gezum. Op een klum, op een klum, op een klum. Yeah! Woehoe! Dit is allemaal kapot. Bloed heet van... Op een klump, 20 jaar geleden werd dat nummer door de cafés gebalderd. Absoluut. En dat was echt geweldig. Hè. De podiums gingen kapot door de klump. Het was de vuurloper van het kistkappen, zo hard ging dat erop. Ja, ik vind het altijd een geweldig nummer nog. Tene Prutsers, super dat Ja, jullie absoluut. weer samen aan het optreden waren. Ja, absoluut. Fijn dat je in een strontijdje stangen en de babypolen. Ja. Toch? Kijk, tof bij de ezels en ja, super. Ja, zeker, zeker. Dat was echt super. Absoluut. Wij zijn er ook best gerust op dat we de volgende persoon in de uitzending hebben. We hebben er netjes gevraagd of dat mocht. En we gaan zo dadelijk naar een van de grootste buitenkampioenen de VH in onze gemeente hebben. Althans van, de is buitenkampioen geworden in 2018. Bjorn Smits. Daar zijn we best gerust op dat we dat mogen uitzenden. We hebben dat netjes gevraagd. Heet dat gewoon als Berke Esterwerme Bekker. Hij is uit mijn tweede heimat, de Duitsland Dienstpool. Dus toch komt toch echt het gooien vanaf, toch? Ja. Hè? Kijk dan. Ja. Oh, een schoonmoeder. Ook. Een schoonmoeder kan ook van deze. Ja. Weet je nog wat we zeggen? Nee, dat is... Weet je wat over dingen van een schoonmoeder zeggen? Nee, Allebei. dat is, allebei geweldig. Ik denk dat de mensen weer gezicht in kunnen zeggen. Oh ja, zo. Oké, sorry. Beste mensen, nogmaals, we zijn er heel erg gruts op. Hier komt Berke de Werme Bekker. Op deze Goeiemorgen mensen, bij de buitengewone interactieve binnenzitting. Helaas, bij Eerdcafé geen winst. De wereld zit compleet op zijn kop. Ik snap en bak er helemaal niks meer van. Als je tegenwoordig positief ziet, betekent het eigenlijk dat je het negatief ziet. Dus als je negatief ziet, moet je dat eigenlijk als positief ervaren. Maar om een negatieve mens een positief gevoel te geven, moet je hem negatief benaderen. Maar niet te dichtbij, anders hij kans dat er weer positief werd. Ja, en dat is dan weer negatief. Ja, hij is dan positief, maar dat is dan weer negatief. Was nog maar zoals vroeger. Mensen, ik wil meenemen 3 jaar terug. 12 januari 2018. Toen werd ik als Berke de Werme Bekker Groot Limburgs buitenkampioen. Geniet met mij mee. Samen met mij. En dan ga je nog eens ervaren dat positief toen echt positief was. Een fijne avond allemaal. En ik zou zeggen, blijft negatief. Dat is toch altijd positief. Fijne avond. Berke, amateurbekker. Oh, maar jij niet gewone? Nee, ik ben een echte Wermebekker. Ja, dat zit bij ons in de familie. Ja, kijk, ik heb 12 tantes, 14 ooms, waarvan 17 nichten.
Ja, dat bakken doe ik samen met mijn haar. Ja, mijn haar en ik doen alles samen. Zo maken we samen ook amandelkoekjes. Ja, dan vragen mensen me dat berken. Wie krijgt de amandel zo schoon in de midden? Ik zeg, nou, dat is heel simpel. Dan leg ik mijn haar op een sofa. Leg een amandel in zijn navel. Klets de gevulde kook erop. Nou, zit dat neutje precies in de midden? Hoef ik natuurlijk niet uit te leggen wie het vele kerstkrantjes maken. Ja, met mijn haar heb ik leren kennen in zo'n home. Nou ja, in zo'n pottenbekkerij. Ja, ik zag hem staan. Ik denk, nou, dat komt je voor de bakker. Ik zeg, best ik nog single? Ja, zitten. Ik ben allergisch voor maïzena. Ik zeg maïzena. Zitten. Chronische bindingsangst. Oh, maar ik heb het getroffen. Ik heb het getroffen. Ja, de specialiteit van mijn haar is cake. Oh, ik weet nog goed. Mijn eerste haretjescake. Ja, hij heeft gemaakt met plantjes uit eigen tuin. Hartstikke lekker. Ja, kijk, dat bakken is een passie van me, hè. Toen ik maar een manneke van 7 jaar was, ben ik er al eerlijk vroeg gekomen. Ik werd een warme bekker. Jo, ik weet nog goed, het was op een roze maandag. Ik ging bakken, haalde alles aan mezelf uit de kast. Ik ging er filmpjes van maken, van precies 57 seconden, en zat die op YouTube. Ja, mensen vonden het geweldig. 57 seconden. Ze verveelden zich geen minuut. Zo, Paul. Zo. Berken, keihard Berken. Absoluut. Heel erg knappig. We zullen het hem nu als een oor doen. Hij mag bij de kleine wens komen optreden trouwens. Zeker weten. Ja, dit jaar ook. Maar ja, dat heet er niet zo van uit. Dat is zeker zo. We gaan een beetje muziek, beste mensen. We gaan een beetje dansen toes. En dat betekent voor je... We gaan maar staan dadelijk weer. Ja, gaat je even weg. De voetjes van de vloer. Ja, voetjes van de vloer. Nog een aantal jaar geleden even op de zaterdag altijd. In Weert wordt altijd hard. Anna, nou, weet je alweer? Weet je Belgische vrouw? Weet de vrouw alweer? Ik ben even kwijt. Ja, ik kom er al. Ja, voor alle vaders naar ook aan. Niet de 3 J's, maar ik ben even de naam kwijt. K3, dat bedoel ik. Toch al alle mannen konden dat het houden. En de jeugd zoekt vuur. Harry en de Broekenswegels en vader en moeder stonden echt te genieten. Dat was geweldig. Dus nu eigenlijk een eerbetoon aan Harry en de Broekenswegels. Absoluut. Maar bij ons Stefan Wolter geweest. En Stefan Wolter heeft de laatste jaar al een paar geweldige nummers uitgebracht. Ja. En Stefan Wolter heeft een eerbetoon aan Harry en de Broekenswegeltjes. En God alsjeblieft stond toes. Ja. Pak je, goed dansen, want dat gaat het weer. Stefan Wolter. Ja, pak je buurvrouw vast. En we gaan, ja. Harry en de Broekenswegeltjes. Ja, we gaan vandoor met het volgende nummer. Een ode aan de Wierperkulthelden. Ze stonden hier dek, voeten met de kermis en allerlei activiteiten. Het is een ode aan Harry en de gebroken zwiegeltjes. Doe je toezwaaien? En ziel de wereld en het geeft van mit ein Los zwischen deine Tiere laufst du jagen schon ongemerkelijk. Maar ook door minder voelen op
denk zo toch nog altijd aan mij. Ja! Oh, ik kan het niet geloven, dat is toch niet normaal. Een tientje op z'n dokken, er is een goed schandaal. Er zit alles in mijn bulken, maar ik weet niet hoe die frikandel is. Wat is je? Ik kan dit echt niet lenen, neem dadelijk weer ik brood. Gekette wing, ik smierig en de friet wordt meer kot. Maar ik schat er geen wel van hoe dat die frikandel is. Wel eens, hoe die frikandel? Nee, ik schat er geen wel van hoe dat die frikandel is. S'nachts weer spelen, dan ben ik zit, dat kan ik echt niet liggen. En op het huisje moet ik nog ontbeten, waar ik weer over heb afgeslecht. Ja, s'nachts weer spelen, dan ben ik ziek, dat kan ik echt niet liggen. En op het huisje moet ik nog ontbeten, waar ik weer over heb gehad. En op het huisje moet ik nog ontbeten, waar ik weer over heb gehad. Ik heb verschrikkelijk veel dorst. Mij drink geen oranje, geen boterhammen met uw borst. Mij drink geen oranje, zeg desnoods sproetjes knokken, ja. Mij drink geen oranje, dus liever appelmoes met hoog. Mij oranje drink ik meer. Met zo'n toes, proost. Zit je in een klein caféke, in een zamelen goede cent. En je herrie in de tent. Ook je 10 keer weer spuitje, een nummer van de tent. En je herrie in de tent. In de tent, in de tent. En je herrie in de tent. In de tent, in de tent. En je herrie in de tent. Ja! Want je weet dat het mij te laat kan zien, dus doet je nog eens een en ander weer een vloer. Heeft je glazen in de vazen voor de zieken en een koekelsmoed en muggesmok nog moest door om haar weg kon doen. Want je weet dat het mij te laat kan zien, dus doet je nog eens een en ander weer een vloer. Heeft je glazen in de vazen voor de zieken en een koekelsmoed en muggesmok nog moest door om haar weg kon doen. Ja, loop me hoe verstopt, zeg ik 100 keer hallo, hallo. Vroeger zag ik mooi, maar dat hier niet meer. Hallo, hallo mensen, goed. Ja, alle mensen zeggen dat ik die jongen of hoor. Goedendag, dat doe ik net, want ik ben geen police. Pieter ziet op me en de kerstman ziet ho ho. En ik zeg, goed allemaal meespringen! Hallo! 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 Oh, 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 oh. En ze de wacht, dood op dat nummer, aan een minuut, ja! Iedereen jullie zijn paard vandaag, met de hupstekens boven maar. Vanaf dozen ben ik bang en braaf, alle mensen voor jou de deur plaat. Yeah. Iedereen jullie zijn paard vandaag, met de hupstekens boven maar. Vanaf dozen ben ik bang en braaf, alle mensen voor jou de deur plaat. Yeah. Ik gooi niet van zwaffelen.
Tom Wolters. Ja, geweldig. Absoluut. Echt, ja. Een ode aan Harry en die Broekjeswegeltjes, wat Absoluut. altijd uniek was. Geweldig. Ja. Ik wil even een paar dingen benoemen, beste mensen. Allereerst, Margriet Kusters is prinses geworden van Driehoven. Ja, ligt bij Eindhoven. Bij Eindhoven, Ja. de gekste. Ja. Gefeliciteerd, Margriet. Ja. Geweldig. In deze tijd prinses weer, dat is inderdaad... Vond je ook eens geloof in de receptie? Ja. Bij de winnaars, denk ik. Toch? Ja. Oké, we gaan even naar de prinskandidaten. Ja. Die we hebben, ik heb ze al erop gezet, maar dat is Koen van der Beuken, Dirk Bennebroek, Kevin Baks, Akkie van Bussel, Jesse van der Wallen, Rob Knapen alias de Village People, Ja. Antoine van Kruchten, Dennis Luiten en nemens minder dan DJ Joos. Ja. Dus we willen eigenlijk, we zijn nog aan het kijken hoe we het gaan doen. Gaan we met een limousine of met de wagen van Nieuw 24 gaan we de prins ophalen. Dat moeten we nog even kijken hoe we dat gaan doen. Want we vinden wel dat we een prins moeten hebben. Hè, Op prinses, kan ook. Ja, een prinses kan ook. Oh, sorry. Ja. Sorry. Twee bier. Naakt. 2 2 Dus we willen bier. echt een prins of prinses hebben, want zo zien we ook natuurlijk, hè, want we, Ja, zeker. we zijn genderneutraal. Dus dat was wel heel spannend. Echt, dat is altijd feest. Voor wem gaat deze wereld dit jaar open? Heel benieuwd. Dan gaan we weer naar Doorspel. Ja, In nee. Doorspel is het toch Weer feestpark? naar Doorspel. Ja, Weer Doorspel, Doorspel. ja, ja. Absoluut. We gaan naar de familie Guns. Oeh. Familie Guns is breed, is groot en van alles gebeurt door de familie Guns. Geweldig familie. We gaan naar Door Guns. Ik ben heel benieuwd. Dat is trouwens ook familie van Bas Poels. Nee. Ja, dat is echt ook. Ja. Bas Poels is daar familie van. Oké. Die heet daar, ik weet niet, die heet iets van hond, ik weet het niet. Ja. Ik weet het echt niet. Beste mensen, ik kom je Door Guns. Waar kom je vanaf? Dorspel! Hey, en Dorspel is ook een zanggroepje, hè? Ja. En wie heette die dan? Doorguns! Nou, wat... Hey, thuis proficiat daar. Dank je. Ja, vond het een schoon putje. Was zo slecht met meer vandaag. Niet zo slecht, zeg je. Meestal wel vanaf je toch Guns kunnen halen. Maar dat tennissen, dat is leuk en aardig, ja. Maar ik verlang alweer eens naar een echt. Ja, en een keer flink erop klappen tegen Leveren, Dink. Ja, of natuurlijk tegen Meerveld, ja, nee, Weert, hè. Oh, tegen Meerveld, ja, nee, weer. Dat zou wat zien, hè. Als jij dat vroeger al, hè. Dan gaan we maandag banaan mee naar school, hè. Dan keek ik in een pauze in mijn tas. En als die dan geel was, ja, dan had ik geen die bananen van. Maar wie als er zwarte strepen op zaten, hè. Smeerden ze mij in een vuilnisbak. Dat mocht niet hebben. Ja, maar dat snap ik goed, hè. Dat noemen ze gezonde rivaliteit. Maar ja, voorlopig hoeven we weinig te voetballen, denk ik. Maar over gezonde rivaliteit gesproken, wat dacht je van deze dan? Je had dus hier zo'n tekst geschreven en vervolgens halen ze er nog een halve finale van het LPK mee. Ja, dat is wat. Ja, dat was een geslaagd nummer, maar het is nog geen aan de slag. Nee, zeg dat wel, joh. Hey, mijn Bas stuurde me tijdens die opnames van de clip al door dat ze er een ruig feestje van aan het maken worden. Kijk maar eens. Maak je klein en word je groen. En schakel nog geel door in het roer. Door in het roer. De stoppen is omhoog. Aha, dat hebben ze dus met ons nummertje gedaan. Ja, DZN. Dat is zeer netjes. Hey, maar laatst heb ik zo eens een keer een Nijwiert getennis. Ik zag dat hij Paul van der Zanden dat hij de hoofdsponsor is. Paul van der Zanden? Die heeft toch helemaal niks met tennis? Nee, dat klopt. Maar ja, toen ze hem dat voorstelden om de hoofdsponsor te worden, toen zocht hij met de gang die clip van Florida voor zich. En toen hoorde hij natuurlijk geen moment te twijfelen. En die heeft dat maar gelijk gedaan. Ja, dat snap ik wel, ja. Paul van der Zanden kan eigenlijk een beetje tennis. Oh, die heeft zo de laatste tijd wel een beetje geoefend, joh. En ik zie dat je nou laatst dat een tweede kroeg gekocht om eindelijk matchpoint te krijgen. Ik kan in ieder geval beter op het terras blijven serveren dan op de tennisbaan.
Ja, zeg dat wel. Hey, maar toen laatst was ik aan het tennissen op het tennistoernooi. Toen is er echt van DZN die kleine momenten voorbij komen. En iedereen flink meezingen? Oh, dat viel tegen. Game Hassing. Zet die muziek aan! Wow. Two games all. Ja, dat is wat met al die vaste lovensliedjes. Die man van Dintje, die twee net iets te veel, die hebben zelfs een nummer van vorig jaar voor de tweede keer uitgebracht. Ja, ik zocht dat laatst in die clip. Dat was opgenomen met de schoonste wichter van deze. Lopen zingen we weer allemaal. Kieksen lopen, prachtig meelopen, door zien de kukes van het dingetje. Schoon gesminkt met glitters en verf, zo ben je ze wel kindje. Kieksen lopen, prachtig meelopen, door zien de kukes van het dingetje. Schoon gesminkt met glitters en verf, zo ben je ze wel kindje. En we rijden, als ik dat allemaal zo huur en zin, dan vind ik eigenlijk dat we nog steeds het beste nummer van de gemeente hebben. En dat we echt gewoon het LVK helemaal te winnen. Dat ben ik eigenlijk helemaal met de eens. Maar dat zullen we de mensen dan maar eens laten huren, of niet? Ja, laten we nog eens een keer samen aankondigen. Dames en heren, jongens en meisjes, hier is de brug. Doorgaans met de stappen die zonder oor. November door, kunt je kronkel in de kop. Want met de vaste loving gebeurt er iets in ons. Het is niet uit te leggen, want wij gaan er dood los. Maak je klein en hoort je goed. En schakel nu van kleur nog heel door in het goed. De stoppen die stond door. Die rette gek van vaste loving, vegen door de bol. De stoppen die stond door. Van een bellen tot de hiering in het zon. Dat is de meneer, alles lukt gesmeerd, dat is de meneer de meer. We stoppen die stond door, niemand ding dat stoppen, want dat kan nog in een rol. Hey! Nu is het zoiets met de weer met als kracht. Of merken niet bestiert, ze trotseren bij de nacht. Dan komt al snel door het ding, geen mens pakt nou zijn rust. Je Limburg heeft kortzoeting, dit is ons levenslust. Maak je klein en hoort je goed. En schakel nog een uur nog heel door in het goed. De stoppen die stond door. Knettergek van vaste loop, ik veeg om door de mol. De stoppen die stond door. Vanaf alle tot de hiering in het zon. Verdoezing vol plezier, dat is de meneer. Alles lukt gesmeerd, met de slimmen en de weer. De stoppen die stond door. Niemand ding dat stoppen.
Nee, nog eens. Nog eens. Chesron, welkom bij Merenveldia 3. Fijn dat je de overstap gemaakt hebt. Dat je dat nog niet los maar verteld hebt, dat vertel ik nu wel, dat is geen probleem. Welkom bij Merenveldia 3. Echt. Ja. Paul, we wilden het even hebben over de oud-prinsen van de kleine winst. Her en der wat spreuken, maar ik zit zelf ook prins geweest. Ja, dat was... Ik zit prins van de penmakers geweest. Ja, was geweldig. Ik was 2016. Dat was een unieke gebeurtenis. Absoluut, ja. Ik ben het helemaal met eens. Ja, jij was adjudant. Oh, adjudant. Tinus was adjudant. Rob Korsen was adjudant. Ja. We hebben geweldig... kijk even heel aan het zit, ja, mogen ik niet, want het is zoveel in de kaart. Handelsboete. Ja, geweldig jaar gehad. Wij nog een spreuk nog? Daar moet ik altijd over denken weer. En dat is niet dat, ja, dat is wel moeilijk. Heb je met deze dag wat uit te leggen? Miljard, je hoeft je ook niet alles te zeggen. Ik denk dat dat wel een heel toepasselijke vastenavondspreuk is. Ik denk dat veel mensen dan... dat denk je ook. Ja, dat toch veel mensen kunnen nemen. Ja. We hebben nog een prins een beetje gaan onthullen. Dus prins van de kleine winst. Als hij het wedge moet even op de app zetten of op de YouTube chat zetten. Wie is dit? Welke prins is dit? Welke prins? Welke oud prins is dit? Ja, dat was de eerste prins. Je kreeg er een bon voor van Paul. Ja, en de prinses was toen nog niet, maar dat was mijn schoonmoeder. Smeerlap, echt? Ja. Kijk hier nog een deze keer. prins, ja. Kijk nog een keer. Kijk Wim, dat manneke met dat vingertjes. In een dikke Mercedes in een trike. Wim is het. Eenmaal andermaal, dames en heren. Dat is nog redelijk rustig, maar ik neem aan dat dadelijk de reacties gewoon komen. Ja. Toch? We gaan naar de optochten, beste mensen. Want we zijn straks naar de optochten geweest kijken. Daar zijn ze van Dinch, van Doorspol. De Bengels zijn vertrokken. De penmakers hebben Magic Bert gehad. Want hij dacht Bert van, samen met je schilder? Henk Schoor. Henk Schoor. Henk Schoor, ja. Henk Schoor. Ja. Geen Kriet Schoor. Ja. Nou ja. Okay. Samen, ja, die dachten we door Magic Bert en dat is kloor. Maar het gaat een beetje wieter nou, want de Bengals die zijn ook met een optocht bezig geweest. En die Bengals die zijn uiteindelijk naar het gemeennieuws gegaan. En die zijn al blijkbaar gestopt. En ja, dat zit er zoet. Schoon gemeenschapsmoest te maken. Helemaal nergens op. Dat zullen die van de Bengals wel weer zien. Er is niks open, wat moeten we dan doen? Waar is hier de bedoeling van? Er is niks open. Op iets, dat is vastelovend. Maar er is niks. Vastelovend? Ik weet hoe je naar de tweetje gaat, ik ken de neerzeer. En ik zie nieuws alleen maar jullie, ik kreeg die meldingen binnen, opruien, samenscholing, de buurt die klagen van hangooien. Ik heb met jullie meer werk dan met heel jeugd van Nijwiert. Dat staat helemaal nergens op, wat moet ik met jullie? Niks. Ik zit net een klein stel weg wat dan moet je eens goed laten beweren, meneer de Gent. Ja, stel je niet aan. Ja, meneer de boer dan. Ik wil dat jullie nou hier vertrekken en hier weggaan met deze nette week. Nee, dat hoeft toch en dat jullie voortgaan met vastelovendje weer het schoonfeestje komen maken met z'n allen. Ik stel voor dat we terugroepen naar Nijwiert West in. En dan komen we voortgaan maar weer te vuur schieten. Dat is een goed idee. Ja, dat is een goed idee.
Bengals, beste mensen. De Bengals zijn terug jonkers naar West. Ja. Sorry voor de wind, want de wind stond heel vervelend, stond het Ik West. meen op een gegeven moment het gemeentehuis ging instorten, maar dat was toch gelukkig niet. Maar, Nee, absoluut niet. Ja, leuk stukje. Dat, Absoluut. Ja. De cartoonstil dat heet trouwens, daar heet Koos Geus heeft dat gemaakt. En die heeft er 4 keer ook al gemaakt en geweldig ruik. Koos, dankjewel even nog bij deze voor de geweldige cartoons. Ja, het gaat over onze cupjes en even Bas Poels, onze cupjes, dus Koos, dankjewel. Zelfs van Van Ospel wil nog wat te maken heeft natuurlijk, dus dat is wel goed. Ja, ik kreeg net door van Chesron Geuns, dankjewel lul, ik kom echt bij jullie voetballen, meer veldheer rijden. Dus Chesron, het is echt geweldig dat je dat nou gewoon, dat ik dit zo kan verifiëren dat het klopt. Ja, dankjewel. Je moest wel in een spitsvoetbal, ik gewoon op links of rechts voetballen, ik kreeg van mij alle belkens en grandbal, dat is geen probleem. De Bengals zijn net gezien. En die Bengals zijn teruggejonkerd naar West, maar je zag net op de film dat er ene is van de Bengals, die stond op de vorige filmpjes stond erbij en daar stond er nou neer op. En wat ik echt vind, en het is een kamerad van mij, maar ik vind het echt, Ivo Veldrop, daar hebben ze bij de Bengals erbij gehad. Hij is eerst prins geworden, daar zit nu ook bij de vereniging. En de Ivo, dat is een feestbeest tot en met. En Ivo, daar zit je bij de pakkeneren, daar denkt, corona wel of niet, het zal me worst wezen. Ik feest wie dan ook. En dat kan niet. Dat is een voorbeeld voor heel veel mensen, want ik vind het geweldig. Dus hij is toes gaan zitten, want hij dacht van West, die zullen wel naar West weer gejaagd. Dat is dus gebleken, maar hij woont aan de andere kant als een van de Bengals. En Ivo, die is met Maartje, is daar lekker voor de computer gaan zitten. En hij denkt van, weet je wat, ik ga vast samen gaan feesten. En dat ziet er dan zo uit. Señorita, viva amor. Señorita, dit is het moment en het crescendo, want door de zon verblind op de wind. Señorita, dit is het moment. Oh, señorita! Da, da, da. Geweldig witte jongen, geweldig jongen, echt. Lekker blijven ondadelijk, super, top, echt geweldig. Paul, jij zit ook ooit, ja, Ivo is damestrainer, dat traint je Vrully van Zeumeren. En die gaat naar FC Eindhoven naar de Vrully, dat is echt een paar niveaus hoger. Ja, zeker. Maar Ivo, die zit in het rijtje, ja, Paul van der Zanden, Shaki Jansen is ook iets damestrainer geweest. Ja. Paul, kun je me alsjeblieft vertellen wat de kwaliteit is van een goede damestrainer? Nou ja, ik heb natuurlijk veel geleerd van Jackie de King Jansen. Jackie, ja Paul, ik ga je het van mij overnemen, damestrainer, dus ja, ik kost je heel even mee. En dan wist precies de kijkgaatjes waar je naar binnen kon kijken bij de dameskleedlokaal. Ja, Jackie heeft wel erg hoog niveau heeft hem meegebracht. Ja, tof. En Jackie de King. Jackie de King. Ja. We hebben trouwens nog een filmpje van waar we dachten van ja, de ken al zo erg. Dat, ja, ik bedoel. Maar Ivo, dus als hij iets nodig hebt van Paul, dan ja, of van Jacques natuurlijk. Of van Jackie natuurlijk, Jackie de King Jansen. We gaan nu even naar Leveren. Leveren is eigenlijk het hele stuk niet naar voren gekomen. Dat hebben ze niet bewust gedaan. Ook niet omdat het Twitter wegleekt. Ik bedoel. Natuurlijk niet. Dat hebben ze niet gedaan. Maar de losbulden, de vastloonsvereniging, die zijn weer een beetje op no leven is erin gekomen. Wat goed is voor de gemeenschap. En wat Leveren absoluut niet is, Leveren in een geweldige gemeenschap. Voor iedereen persoon die er wonen. Geweldige gemeenschap. Hey, kijk eens. Hey, minuutje. Dat kan al 20 jaar. Kan nog 24 jaar. 24 jaar, ja. Maar Leveren is een geweldige gemeenschap en we willen Leveren er keihard bij betrekken. En Leveren heeft namens de Losbol, de vastloonsvereniging, hebben die stukje ingestuurd. En die hebben eigenlijk ingestuurd wie een beetje de grond van 11 tot stand is gekomen. En dat hebben ze in een filmpje een beetje gemonteerd, een beetje voor de gekke Jan. We hopen dat we jullie volgend jaar echt wel bij de boete gewoon een binnenzetting bij de winst mogen begroeten. Dat je met een rood van 11 wat kan drinken. Een paar uurtjes blijft hangen, een keer naar de sleuteloverdracht, pannengaar, doordrinken en weer terugkomen. Kijk maar, ik bedoel, toch Paul? Zeker. Altijd welkom. Ja. Hier komen de Losbul uit Leveren.
In de oostelijke provincies in de nacht is voor en lang, zijn de naadgeprooste vloerplank aangeschoten van de drank. 2, 3, 4! Ja, la, ja, la, ja, la, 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 ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. In de oostelijke provincies in de nacht is voor en lang, zijn de naadgeprooste vloerplank aangeschoten van de drank. Door weken, veken, zeugelballen met z'n allen die drank. Dit is de oostelijke provincie. Steeds komt drinkt er een met en dat proosten wel weer. Dat is lang geleden proost. Of proost is hongerije proost. Het bulken van de tap kan geen en een stuk op en neer. Nog even, nog even, nog even, nog even, nog even, nog even, 4, 3, 4. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. In de oostelijke provincies in de nacht is voor en langs in de naadgeprooste vloerplank aangeschoten van de drank. Door weken, veken, zeugelballen met z'n allen die drank. Want dit is de oostelijke provincie. Vasteloven, proost, bedankt. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Van het buffet terug naar de deur toe, hier wel 6 kwartier. Ik ga naar huis, noem ik mij voor, maar ze proosten mij steeds weer. De ik hooi van dicht dat laatste proost, en 5 keer echt de laatste proost. Het bulkje van de stad kan ik nog altijd op en neer. Nog even, nog even, nog even, nog even, nog even, nog even, 4, 3, 4. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Het ganse zie je het besloten, nu gaat mijn het bij ons op. Geen vaste ladder, spoegen, vloedbak. Drukt even als voor, steeg op. Ja, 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 la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, ja, la, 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 la. Ja, la, ja, la, nog even, nog even, nog even, nog even, nog even, nog even, weer, los! Kaart van de Dorst. Hey, weer eens wakker, ik heb een vroeg. Waarom loop je hier toch zo droog? Was die dat bevet in grubbe vorst? Ja, ik kaart van de Dorst. Uitgedrukt nog een lange dag. Dat is niks gedaan op een lege maag. Een dikke friet en een curryworst. Ja, ik kaart van de Dorst. Laat maar zich naar het ziekenhuis. In een auto lekker nooit meer toes. Dat ze komt bij de verre van de vorst. Ja, ik kaart van de Dorst. Yo! Ja mensen, die voetjes van de vloer. Samen met boerenpatatie. Daar komen we. Laat je lekker gaan dan. Vegel lekker hakken man. Beppie strandt de beer door de Maas. En Benny zoekt de boom al van het gras. Lang en slang en heel gezond. Als ze maar lekker koud is, groen of blond.
Zo, beste mensen, dat wordt leveren. Leveren, chic. Ja, de losbal. Echt. Ja. Bij de eerste, nogmaals, tweede keer dat ik het zeg, de uitnodiging voor volgend jaar bij de boet gewoon een binnenzetting. Al kon je met een afvaardiging, maar zo'n keiruigvinger zit. Al kon je met heel leveren of man of zeer. Gallen verlaag, eentje mee. Ja. Kan de ballen vangen of glazen vangen, geen probleem. We hebben de optochten. En we gaan een beetje naar de aansluiting van de optochten. We hebben net de Bengals gehad en daarvoor al de pinmakers. En de Bengals hebben de laagstots in richting west gejaagd. Ivo die dacht van, ik ga er op mijn eigen manier veren. Met Jules Jonkers, die het samen met zijn vader Tjeu, hebben die eigenlijk de vastelovend, of de optocht, hebben die eigenlijk ook echt, de optocht gedaan. Ja. Als hij een oorsprong staat, die nemen, staat er 2 man rondlepen. Ja, dat zal wel een oorsprong liggen, denk ik, toch? Ja, dat zal er wel wat leggen, denk ik. Bas Poel zit er niks van gezegd. Nee, beetje jammer. Ja, een beetje raar. Terwijl Bas Poel zegt, vastelovend is gek, tot zeker. met. Ja, ook open karakter, dus dat is wel heel apart dat er niks gezegd zit. Ja, heel erg graag. Maar ja. Ik denk wel, Bas, jij verantwoordelijk maar tijdens de evaluatie. Ja. Goed? Alle vast. Alle vast. Ja. Beste mensen, dit is wel een optocht, wie dat het eigenlijk puur te zien. En geniet ervan van Tjeu en Jules Jonkers. Wat is dat dit joh toch cool? Wat zal dat een mooie optocht weer? Ah, Jules! Jules! Zie je nou zo vroeg? Of is het laat? Ja, ik weet niet, de optocht vertrekt altijd zo laat. Ja, weet je wat verdomme? Weer gewoon. Ja, het is heel hoog geweest, hè? Jo, we hebben toch nummer 1 en 2. Ik ben 1, ik kom erop. Hier, gooi je maar vuur op. En afstand, hè? De spaarkast is leeg, de beurzen zijn weer goed gevuld. En na een glaas of tig wordt er weer duchtig wat geluld. Dan ga je mij nou weer de taxi, stiert al voor de deur. Nee, nooit me nou maar heen en hoort. Met die is de 8 mensen. Zit ik heel aan de grond. Ik heb mijn baan verloren. Ja, ik heb nog een baan. Een landingsbaan. Maar goed. Even dit een beetje goed doen. Normaal ben ik best een hoogvlieger. En ik denk dat ik dit jaar ook wel bij de beste 2 kan komen. Heel aan de grond mensen, heel aan de grond. Tju, wat zit er altijd gaten in de optocht. Oh. Wauw! Wat hebben wij vroeger tegen die jaantje gespeeld? Het is echt joh dat het kan. Dat is er goed aan. Dit joh, begonnen voor het gouden hazenoer. SMS allemaal aan. Indie aan. Nog 11. Yeah! Oh, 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 hey. Ja. En nou maar wachten op de prijsuitreiking, of niet jullie hoor? Ik wat zo dat er toch gaten in een optocht. En vooral eenlingen, hè? Allemaal eenlingen. Je liep hier niet door, joh. Ja. Dat is het. Dit is wel weer een optocht met zin. Dit is echt geweldig. Paul? Dit was geweldig. Dit was echt super. echt geweldig. Ja, stond weinig publiek neer de kant. Er stond weinig publiek neer de kant. Ik heb even een reactie gekregen vanuit de losbal van Leveren. Die zijn voortje van de partij. Dus ook het college van BNB erbij alvast. Die zijn alvast in de weer. Dus je kan ook bij de sleuteloverdracht zien. En er staat allemaal alvast in één keer geregeld. Kunnen we die terugkrijgen bij de wens. En gezellige bende. Zeker. Dat bedoel ik. Ja, nog even een nieuwtje snel tussendoor voor de mensen die dat gaan willen. Vanavond is het Super LVK geweest. En W3 met het nummer Vandaag heeft het gewonnen. Die zijn door een vakjury en door een publieksjury zijn die is er gestemd. En die hebben het beste nummer in de afgelopen 20 jaar
volgens de mensen en de vakjury hebben die gekregen. Ja. We gaan naar de DKW-prinsen. Ja, we hebben natuurlijk in het loop der jaren hebben we, een hoop prinsen gehad. Allemaal geweldig. We hebben 2 prinsessen gehad in totaal. Ja. We hebben een combinatie met een prins. Ja. Ik heb ze voor jullie. Dat zijn de eerste. Wil je ze eerst neerzetten en je straks wat maar ik denk dat we het even... Oké. Dat we het even naar voren moeten halen. Een beetje naar voren. Ja. Goed is? 1,5 meter. Wil je even nog vastpakken als geschreven kan? Je mag namen eerst op de chat zetten, goed? We zeggen even niks. Dat is de van 2012. 13. 14. Oh, nou, anders dan. 13. 14. 15. 16. We hebben er nog een paar. Ja, even wachten. 16 nodig, hè? Ja, en dan komt je... Dan komt je. Is dat 17? Ja. Of mensen staan er? Nee, dat klopt. Oké, dit is 17. Oh, dan komt je. En dan... Kijk even. Oh, en dan hebben we... Even wachten, hè. Ja. Deze ken je toch niet? En dan hebben we tigers. Dit is ook nog een prins. Woonje Butschop. Ja, Woonje Butschop. Wie is dit? Wie is deze prins? Butschop. Dit is de laatste. Ja. Dit is de arrogante piemel. Ja. Oké. Dus mensen, app maar, stuur maar even de foto's netjes weg, hè, dat mensen niet kunnen denken van... hè? Dus zeg even, wie zijn deze prinsen, wie ze allemaal gehoord heeft, die krijgt dus gewoon een prijs. Wie ze allemaal de volle gouden gehoord heeft, ja, dat zou je heel erg knap zien. Maar ja, bedoel ik. we gaan het dadelijk wel zeggen dat we er een beetje ja, zeker, verder maken. Ja, zeker. Ilse Jurnink, dat shirt heb ik niet uitgelacht, doe nog dadelijk even netjes uitleggen. Wij gaan nog bij de optochten, we zijn bekend, ja, we zijn bij de laatste optocht. We gaan naar Dintje. En Dintje die hebben een optocht. Dat is trouwens mijn tweede heimat, zullen we zeggen. Hè? Ja, het draait weet ik veel. Die hebben een deel met de Wichter. En ik denk dat je echt van deze clip gaat genieten. Ik heb trouwens ook onze kamerad Patrick Snijders in. Okay. Van Angelien van Cafetaria. Dintje, daar komen ze. Mia, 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 tot mich nog eine, dat mag ik zoet, ik hoorde nog een kleine. Mia, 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 daar ben ik nou toch geen verdriet. Mia, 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 kom op, vergeet niet. Mia, kom, nu. Wat is dat dan? Verkocht. Verkocht. Dat zal toch niet? Hallo? Hallo? Zo hoort ze nu toch niet? Nee, dat dacht ik ook niet. Verkocht. Ja, dan. God. Kom nou om. Dat het verschil. Toch maar proberen. God, ja, wat moet, dat moet. Ja, dan doen we dat. Gewoon door, kijk je dan. Het maakt met vaste loop in alle woning toe. Die haren het giet, die valt het klinkt al keer ga ik toe. Het maakt met vaste loop in alle woning toe. Dus schaam dich niet en bloos mij op niet doen. Doe een pakje aan wat hij je jaren niet meer doen. En nooit wat van u huren, want je repilske bij en zweet wat ver op een snoet zoeken. Door staat de hermeling van eigen spoed. De eerste repetitie, nee, dat had ik niet gedacht. Wij waren met z'n drieën, het ging beter als verwacht. Het blazen viel wel tegen, drinken ging ons beter af. Ik heb ten avond flink gelegen, ja, ik was er knats vanaf. Wie dat ik thuis kom, zit mijn vrouw, wat duur ik nou? Ik stond te treuten met een kufferken op touw. Het maakt met... Heerlijk. Dat is zo. Zo, kijk, dat is altijd wel open zien. Dat is allemaal open zien, ja. Ja, dat is het verschil, hè. Hier, jongen. Wat is? Ze zijn alweer dicht. Ze zijn oververkocht. Niks te doen, hé. Ja, hé. Hé. Running, niks. Hallo, kijk je dan. Wat? Er was wat te doen. Waar gaan we neer?
het deur van het café hing het bordje gesloten. Door de gordijn half touw keek het donker me aan. Maar wat doe ik dan, hey? Shit, wat vul ik me kloten? Want ik besef op nou alle 6 van de baan. En ik wil wel, maar het kan niet, dat begreep ik al licht. Dus maar één ding hoe ik me oprecht. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen wij, zingen wij, gaan wij van ons. Dan komen we samen in Makelo. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer leven. Zo, we was wat lekkere snacks gaan brengen. Oh, die was verloren, verder. Kun je ook niet opbouwen? Niet denken, dat heeft geen zin. En ik troost me met een nieuw begin. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we, gewoon wie van ons. Dan komen we samen in Makelo. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we in Limburg weer leven. Is het jaar nog versnieten door de zure appelbieten. Maar dan staan we weer klaar. Tot volgend jaar. Hallo, leefmensen van de Weer en Omstreken. Wij zijn Royens uit Neer. Eigenlijk de meiden van Royens, want de jongens zijn er vandaag helaas niet bij. We hebben dit voor de tweede keer een LVK-nummertje gemaakt. Met een kei toffe clip, al zeggen we het zelf. Waarbij we vooral het gevoel van vastelovendveren samen van jong tot oud hebben uit willen stralen. En dat nummertje dat heet Het Beste Buffet van de Wereld. En het beste buffet, het steekt natuurlijk in Neer, maar we mochten vorig jaar aan het buffet van de Kleine Winter staan, wat enorm gezellig was. Het was echt heel leuk om te doen. We zingen er samen met een spring van het grote koor. Wij zelf zien ook nog een verrassingsoptreden bij Prins Michael, wat ook erg leuk was. We hebben natuurlijk met jullie allemaal gesjonkeld op ons pleintje Vastelovensgeluk en we hopen dat we dat dit jaar ook weer kunnen doen op ons pleintje Het Beste Buffet van de Wereld. Dus hier zijn we weer terug, Royens met Het Beste Buffet van de Wereld. Toen ik 3 rijtjes zo erg was, sting ik groots aan de tap. Maar ze zogen mij niet, dus toen zag mijn pap. Kom, ik zal het tegen zwieren, kijk zo uit ze dat. En hij hupte mij toen bovenop het buffet. Want het beste buffet van de wereld is hier hoe ik altijd met thee. Het gelachen, gebruikt en gestreveld, dit is vastelovend voor mij. We hebben altijd gezworen, zo blijft het nog jaren, gijzen met mee. Want het beste buffet van de wereld is het beste samen met dit. Het alles Toskallen vertelde daar ons dat ons levensverhaal hier het is begonnen. Die ogen die sproken, ik sta op de gat. En du kust dus mij toen op de toet van het buffet. Want het beste buffet van de wereld is hier hoe ik altijd met thee. Het gelachen, gebuigd en gestreveld, dit is vastelovend voor mij. We hebben altijd gezworen, zo blijft het nog jaren, reizen met mee. Want het beste buffet van de wereld is het beste samen met thee. En worst met ons gingen, dan staan we hier weer. Dan drinken we samen het eerste glas bier. Want het beste buffet van de wereld is hier waar ik altijd met thee.
Heb je lachen, gebukt en gestreveld. Is vastelovend voor mij. We hebben altijd gezworen, zo niet het nog jaren. Reizen met mij. Want de beste buffet van de wereld is het beste samen met thee. Wat een geweldige, ja, is even stil. Oh, sorry. Wat een geweldige carnaval vastenavond nummer. Echt, ja, was dat Maartje van Naert zit je ook bij, hè? Dat Maartje was ook adjudante-vrouw, klinkt heel zwaar, hè, van toen wij prins en prinses waren. Maartje heeft nog een extra filmpje gemaakt. Maar dat wist je niet, hè? Nee, dat wist ik Ja, niet. dus dat is wel erg graag en dat komt nu. Hallo, hi Naart, hi Paul en Nieltje, Bas, verrassing. Nou, ik weet wie echt is dat ik op de vastelavond bij de winst heb verheugd. Dat is helemaal die ding, ook al woont ze neer. Nee, Wiert, dat zulst u nooit verloochenen. Helaas is het dit jaar niet anders. En we hebben zich mega verheugd op vandaag. We hebben ze keiveel werk aan gehad, samen met Paul, met Bas en met heel veel andere mensen. Ik heb echt geweldige filmpjes voorbij zien komen. En vanaf deze plaats wil ik een fantastische avond wensen. Geniet ervan. En volgend jaar stond je gewoon weer aan het beste buffet van de wereld in Nijweert. Dikke kus. Hoi. Naart. 2 bier. Zoals jullie kunnen zien hebben we de afgelopen weken ook avondtouw in de Polonaise gelopen. En we vinden het ook heel chic om te zien hoeveel schoon initiatieven er zijn. De vastelavond toch een beetje in ere te houden ook dit jaar. En we willen jullie ook heel graag zeggen wie ruikt dat we het vinden hoeveel tijd jullie in deze uitzending hebben gestoken. En met hoeveel passie jullie dat doen. En dat we het fijn vinden dat papa weer eens een avond van huis is. En we wensen jullie nog heel veel plezier. En wat zeggen we dan? Haaien! Dag! Nog een keer. Dat is een verrassing voor Ja. allebei. Ja. Dat is echt een verrassing. Ja, de vrouwlie toch, hè? Ja. Ja, dank jullie wel. En dan wat Harald het een met een broodje kiersdoor van het Chris. Ja, dat is natuurlijk wel heel, ja. Ja, Maartje en Neeltje bedankt. Ik bedoel, Ja. geweldig. Ja. Echt geweldig. Ja, ja, net zoals iedereen. Ik ben even perplex. Maar ik denk dat iedereen het ook heeft bij en Ospel, een Dintje, een Lever en Weert. Ik denk dat het allemaal enorm is. Maar ja, goed. Het is wel een beetje jammer de jingle van 2 bier naart, dat er geen activiteit op... hè? Echt niet? Ja, dat hebben we ook. Naart. Ja. 2 bier. Oh, sorry. Ja. Hebben we 1,5 meter afstand? Ja. Oké. Zo, kei leuk. Ja, dat is, Ja, absoluut. ja. Onverwacht zeggen mensen alles in het cupje te hebben en dan kun je dat bij erg, erg gaaf. Nou, dank jullie wel. Ja. Nou, we gaan door met... We gaan door. We gaan met aalmoezenier Jack Dick gewoon weer Ja, verder. Jack Dick. Er zullen heel veel mensen gaan van Wim is dat toch, hè? Toen de Santa hoogtij vierde,
was John Dick, Johan Reinders, was de aalmoezenier die op kerstavond altijd de heilige mis deed bij de Santa. Nou, dat was echt, ja, ik ben er nooit geweest, ja, ik was meestal aan het werken op kerstavond, ja, bij de Kleine Winst. Maar dat was eigenlijk een unieke dag, met sketches, met allerlei optredens, met heel veel gezoep. En ja, Johan die is als 16 jaar geleden, zeg ik even denken, 2006 is hij ons ontvallen. Maar we willen dat heel graag, willen we de traditie in Ierooien. En wie kan een traditie beter in Ierooien dan de eigen broer, hè? Ja. Dat is Jacques, ja, dus nu is het Jacques Dick. En ik moet zeggen, dat ik vroeg Jacques altijd, Jacques, ja, wat moet ik doen? Ik kan als Johan toch niet, jawel, super dat je dat doet. En het is echt, ja, ik denk dat je heel veel mensen een groot plezier mee doet. Top. Beste vastelovensvierders, mekers, stekers, kukes, bul en bengels. Jammer genoeg is het dit jaar niet zoals andere jaren. Dat virus heeft ons allemaal in zijn greep en heeft als gevolg een beperking aan samenzijn. Samenzijn is de kern van de mensheid en juist dat maakt het ook zo zwaar. Vastelovend is een voorbeeld van saamhorigheid, gezelligheid en samenzijn. Onder het genot van een drankje en veel muziek is een feest waar iedereen van geniet. Maar zoals gezegd, dit jaar is alles anders. Gemerkt dan alles en iedereen. Ieder gaat er op zijn eigen manier mee om, maar dat het zwaar is, dat zal niemand ontkennen. En toch zijn er mensen die het er niet bij laten zitten en proberen een mensen toch samen te brengen. Ook al moet het dan anders dan anders. Zeker in deze tijd is dat heel belangrijk. Het is daarom dat ik deze vastenavond 2021 wil openen met een ode aan Paul van de Winst. Onze Paul, die nu ook in de matchpoint zit. Op uw naam werd geproost. Uw tijd komt weer. Uw beer zal ooit weer stromen in de winst, zoals ook in Pins en Pints. Geeft ons heden ons dagelijkse versnapering en vergeeft ons ons gelal, zoals ook wij anderen hun gelal vergeven. En leid ons niet in bekoring, maar verlos ons van deze onthooiing. Zo. Jacques Dick. Ja, geweldig. Ja. Je hebt helaas een probleem, want volgend jaar moet je dit weer doen. Dus je kunt geen nee meer zeggen dat is bij deze geregeld. Nee, Dit is nee, echt nee. fenomenaal. Echt geweldig. Bas Poels, jij zit in een smeerlap. Bedankt namens ons allebei. Ja. Maar even pakken nog gewoon terug, maar je zit enorm bedankt. Halfvaste evaluatie. Geen probleem, dan kom ik nog wel wat terug. We gaan naar onze favoriete, Ed en Frans. Laat je mensen even rustig, want die denken, Ed en Frans komen, Ed en Frans, Ed en Frans. Ik ga wel één gevul. We hebben op 18 meter afstand gestaan van Ed en Frans. Ik zoek wel dat Frans wat dikker is geworden, zoek je dat? Ja, want inderdaad, op Ed zoten we op 16 meter, of op 18 meter en op Frans zoten we op 16 meter. Ja. Dus wil je ook zeggen dat hij wat dikker is geworden? Ja, ja, ik vond wel een buksje. Je kreeg vroeger altijd topsport, we wel minder lacht geweest. Ja, en gestopt met roken. Dan zal dat wel de kern zijn van het probleem, toch? Dat denk ik wel, ja. En de Frans. Paul krijgt het tweede nummer van jullie mee. Ik bedoel, normaal krijg je dat niet mee, hij krijgt het mee. Ik bedoel, dat is knap. En de Frans. Mooi. Oh, sorry. Ik kreeg het mee. Dames en heren, geniet van Ed en Frans.
Ik vind het helemaal lastig, want we hebben het net over gewoon eigenlijk helemaal niks kan. Nee. Nou, nee. Dat is de mensen, ik ga het niet verwachten, maar de mensen zeggen, hey, wat ik hier rond de boven of zo, dat kent je ook niks. Helemaal niks. Dat kent je niks. En dat klopt. Ja. Dat kent je ook helemaal niks. Hier is net een tekening laten kijken van wat die neven in het gebuur heb je de matchpoint. En die heeft in de tekening 2 trappen getekend. Ja. Eén voor naar boven. Ja. En één voor naar onder. Dan zag ik de vis al een keertje geven over die trap die naar boven gaat, over naar onder. En toen was hij stil. Ja. Toen wist hij gliep de gum eroverheen. En dat de gum eroverheen. En hier die trap naar boven niet gegumd. Dus toen ging hij maar naar boven. Dus als hij je boven ziet, dan kun je naar onder. Ja, je kunt niet meer naar boven. Je kunt wel naar onder, maar je kunt niet meer naar boven, want die trap is niet gegumd. Dus zo'n slimmer is dat. Vis hoe weer zeggen van God, even een terugje maken. God, wat is toch een kloon? Ja, maar is het nog omgekelderd? Wil je nog een keldertje? Volgens mij is dat dubbelop onderkelderen, want anders is het bovenkelder en dan is het een zolder. Goed, je hoort mensen, dit hier ben ik ongeschreven doen. Ja, wij zaten al 40 jaar. Zelfs als dat het geen bier op biedt, dan is er nog niet te volgen, echt mogelijk. Toch? Hoe weet je dat? Dat weten we niet, we hebben gewoon een nieuws. Hoe weet je dat? We hebben gewoon een nieuwsgezin zonder beer. Hoe weet je dat? We hebben gewoon van de andere een nieuwsgezin zonder beer. Maar dat maakt niet goed, geen ongeschreven nodig. Mensen, wat een zalige Frans, wat een zalige. Leuk hè. Nou, wat gewoon. Ik moet zeggen, ik vind je ook geen kloon. Ik vind Bassie wel lollig. Ja, zeg al 40 jaar geleden zo'n week moet opsluiten en zo'n nieuws beweeg komen. Met zijn humor aan, zonder mouwen. Ja, inderdaad. En zo'n nas. Ah, kijk eens aan! Het is helemaal aan! Lekker mensen! Pak je weer een vers flesje bier vanaf de bank, vanaf de kugelstoel. Als het helemaal gaat, pak je even naar haar stoel en zit bed op want die bank is uit je bed te doen. En het werkt niet. Kids on the ground, is falling to the straten. Vult zich alleen en de rest van de wiert liet overlaten. Het is al laat, maar toch vult dan nog een lemke. Door hier de muur van het café en hier is ja! Kom nou mensen, langs met me, langs de hele nacht. Zo'n 4 speelheid het novel. En die is nog alleen. En 4, 3, 4, kom nou mensen, links met me, wie is de toch zat? Vast over is meer in de stad voor je door. En die is niet alleen. Zoen op de kroon. En hoe ziet wat ik bestellen? Van links en rechts kom ik glazen weer. Niet vertellen. Heel lang te breed. En vuurtjes in voldom. Ja, met de Polonaise blijft er dan ook niets. Kom nou mensen, langs met me, langs de hele dag. Zo'n 4 speelheid het novel wat. En neem eens dans alleen. 2, 3, 4, kom nou mensen, links met me, beweeg is er toch zat. Vasteloven is weer in de stad. En neem eens eentje alleen.
laatste wielen nog. Zo'n vies weer hij dat nog verwacht. En niemand was alleen. Het zijn hij weer kom. De mensen niets met mij. Bier is er toch zacht. Vasteloven is weer in de stad. En niemand vriend alleen. Het ligt niet aan mij. Hatsé! Ja. En Frans, kom dadelijk gewoon een keer van week even. En Frans. Ja. Jij hebt het meegemaakt? Nou, geweldig. Ze kunnen best goed zingen, die mannen. Ja, tof hè? Ja. Echt. Wij willen Drina Kusters even hallo zeggen. Ja, Drina. Drina van bovenaan. Drina is altijd, maakt altijd foto's over de kleine wens. Dan lijkt het eigenlijk net de koningin. Nou, het kijk van bovenuit. We kijken tegen Drina. Maar ze maakt wel altijd geweldige foto's. Drina is altijd super enthousiast in alle activiteiten die we doen. En ik weet zeker dat Drina nog een kikken is. Drina, stuur maar even een berichtje. Zeker. Dus wij vinden het heel leuk dat hij kiks. En wij gaan ervoor. En ik denk dat zus Tante Fien en ome Piet ook een kikker zien. Ik bedoel, Ja. je gaat een keer ook. Ja, dat zeg hoor. Oh, ja, dat zijn gewoon jong bloempjes. Ja, redelijk jong bloempjes. Zelfs papa's, mama's pad heeft. Oké, wat voor echt, echt, zoveel meter ga je op de zoek weer allemaal Ja, maar hij heeft wel een goede teksten gemaakt. Hij heeft keigoede teksten gemaakt. Dat komt zeker. dadelijk nog gaan. Heel, komt vandaag nog aan. Dames en heren, wij willen even de volgende oproep doen. Ja. Wij zien namelijk, ja, het oproep voor de spreuken. Oké, ja. Ja, de spreuken. De kleine wens doet normaal, spreuken voor de kleine wens, die maken jullie, die maken wij. Dus we zien hier een aantal spreuken voorbij komen, lompe spreuken. Het mogen tegen de grens aanzetten. Ja. En Paul geeft de eerste spreuk voor de... Nou, ik is van een oud prins. Dat is deze prins. Ik weet niet zeker als jullie weten wie deze prins is. Maar de devies, of de spreuk van deze prins was... Ik heb geen rook van 11. Dus alle beer is van mezelf. Ja, dat vond ik geweldig iets. Dat is deze prins. Weten jullie wie deze prins is? Stuur het ook even door op chat. Chat. Je kan je me herkennen als je witte tang. Chat. Dit is, kijk, ja, je kan je me herkennen. Dit is hij. Hij woont op Budschop. Ja, hij woont op Budschop. En als ik hem zo hoor, is het eigenlijk weer hetzelfde. Maar dan niet alleen een paar tandjes doet. Nou. Oké, kom naar voor je. We gaan eerst even benoemen dat DJ Joos, het Spiegels DJ Joos, we hebben nog niet expres niet gevraagd of wat dan ook. Nee, dat is een beetje vervelend inderdaad. Ja, die huurt wel bij ons hebben, die kleine winst. We hebben zoveel aanmeldingen gekregen van vastelovensverenigingen en van vereniggroepen en bouwers en noem maar op. We moesten keuzes maken en dat is eigenlijk een beetje er tussendoor geglipt. Klopt dat? Ja, dat heb ik ook gestuurd zelf een inzending en dat is niet geweest. En toen is het eigenlijk, kijk eens, Henk van der Schoor stuurt Prins Max. Ja. Hoe Prins kon Max. je dat bij Henk? Hoe kon je Prins bij Max? Prins? Daar ben ik ook benieuwd. Henk van der Schoor bij Prins Max. Ja. Die Max Timmermans, wie kon je erbij? Geen idee. Maar Prins Joos, DJ Joos, sorry, Prins Joos. DJ Joos, sorry, we hebben het niet expres gedaan, maar dat is wel een beetje een bruggetje naar het volgende. Disco Haro. Ja. En dat is ook een beetje een gevoelig punt voor, en dat zal Harold ook nog wel benoemen, het is ook een beetje een gevoelig punt naar bepaalde vastelovensverenigingen. Want vanuit mijn beleving, tenminste weer echt vastelovend veer, is hij vastelovend met veren op haar eigen wijze, met haar eigen muziek, op haar eigen manier, waar je dat geen weet. Toch? Ja, zeker. En de kleine wens is van vrijdag tot en met de woensdag. Want de woensdag met hieringhappen, hieringschellen. Ja, dat is geen vastelovensmuziek. Precies, maar dan dan eindigt het. Ja. Iedere dag heeft zijn charme en je moet je dat op haar eigen manier beleven. Een beetje vastelovensmuziek en noem maar op. Met Disco Haro is vooral op de mond, met de optocht is wel, al sinds jaren dag mega belangrijk. En Harder Rob, die gewoon nog een inkijk geven wie dat zul je de dag opbouwen. En dit is deel 1 van Disco Haro op de mond met de optocht. Cyril, dus even wakker weer. Oh ja, sorry. Ja, Cyril, no kuntje Disco Haro. Dus Cyril had je al gevraagd, want en Cyril Willems, we hebben een stukje van Kotje en drinken bij de kleine wens, dat is helaas niet gelukt. Iets met lang programma en nummer op. Maar we denken nog steeds aandacht. Het hertje van die wierste de
een café al zo klein. Daar kunnen wij dan boren en zwetsen onderijn. Er is goed te zoeken, de mensen zijn tevreden. En daarom zijn wij met de vaste avond allemaal heen. Ja, komt je eigen drinken, probeer je op zijn minst. Het is nergens zo gezellig als in een klein. Hallo! En toen wordt het carnavalsmorgen. Ja, dat is altijd onze dag. Ja, dan zijn wij aan de beurt. Hè. Al jaren zijn we dan aan de beurt. Hè. Van 2 tot 3. Tot 2 tot 3 uur. 2 tot 3 uur. Wij trekken het wel een beetje langer, dat uur natuurlijk. Extra lang. We beginnen om 2 uur, maar dan begint je optocht ook al te rieten. Dus dan is het wat stiller in de café. Ja, maar dan zitten er al mensen die al tactische plekken innemen volgens mij. Hè. De echte kinderen nemen dan al strategische plekken in en die zitten daar dan even. Ja, we beginnen we altijd. We beginnen eigenlijk zo'n beetje. We beginnen een beetje met opbouwen, hè? Een beetje carnavalesque dingen. Ja. Limburgse muziek, doen we ook. Gewoon een plug op. Oh ja, haal het even zijn plug op, dit ook altijd. En we drinken plus. Proost. En zo begint het een beetje, mensen bouwen op, het is toch rustig in de café. Er zitten een paar mensen onder de klok al. 2 bier. Naagd is er al. Gelukkig wel, ja. En de dag begin je een beetje te lopen. Optocht komt voorbij, daar zien we net een beetje van door de raam. Maar we zien nog heel veel niet. Nee, binnen geen zicht op de optocht, zeg maar. Hè. Daar zie je helemaal niks van. Maar dan is hij klaar, de optocht. En dan stroomt het volk binnen. Dan, de laatste jaren bleven ze ook een beetje hangen op het plein. Ook heel gezellig. Maar ja, binnen... boete is tegenwoordig ook van alles te doen. Hè, maar binnen is ook altijd fijn. Ja. En dan is het 2 uur. 3 uur, half 4. Half 4. Dan is de Prinsenwagen voorbij en dan gaan we de klok luiden. Dan luid je weer de klok. En ondertussen blijven we gewoon werken en platen opzetten. Ja, toch. Dat is gewoon keihard werken van 2 tot 3. Hè. Dat is allemaal niet, dat valt allemaal niet mee. We draaien dus singeltjes, hè, voor de mensen die dat niet weten. Halve de klokken dan. 2 bier. Begin niet op. Kijk, dat is zulke snel de vuren zijn. Niet even of dat een gooi nummer is. Ja, dat is goed. De klok, mensen stromen binnen en we draaien nog een pleetje. En deze platen draaien we altijd. Het zijn de eerste 3 platen die we dak draaien. En de sfeer komt erin. Ja. Op dit moment komen al mensen ook de jas aanbieden. Die komen zeggen, van, kun je de jas hier ergens kwijt? Sommige mensen mogen backstage de jas neerleggen. Daar doen we niet moeilijk over. Dat vind je tegen de laatste jaren ook de oudere generatie. Dat vinden we erg fijn. De senioren. Ja. Seniorenhok werd ingericht met wat extra krukjes en wat stoel. Ja, dan kunnen we zo een beetje op gemaakt zitten en een beetje. Die zitten dan fijn en die vinden we erg fijn dat we elk jaar weer mogen ontmoeten. Misschien ook voor deze plaat. Misschien wel voor deze plaat. Dus je bent al heel lang bij de wens gedraaid. Met carnaval op morgen. Als flotter Geist doch früh verweist, hab ich die ganze Welt durchreist. Verknotung war ich erst und wie. Duitse muziek draaien we ook. Carnavalsmuziek, Duitse muziek. Nacht. 2 bier. Komen we daar meestal eens nacht dan. In een paar seconden is er dan nacht. Proost. Der Löwe kriecht von mir im Sand, der Tiger frisst mir aus der Hand. Der Hut bin ich mit der Dan zijn nacht weer 3 sleepjes op het veldje. Der Elefant meint in der Ja, wat is er toch eens met dat veldje, zegt de laatste tijd. We hebben jaren hebben we gewoon kunnen doorverwoeien het laatste jaar. Met naakt met alles. Ik zie nog net niet op Facebook, maar dat hoef ik ook niet. Sommige dingen dat wordt weer op Facebook. Wat meer op morgen, wat is nog meer kenmerkend voor de morgen? Ja, dan denk je van, het gaat allemaal goed, het gaat gezellig, het loopt lekker binnen en zo wat allemaal. En dan kun je Paul aanzetten dan. Het vaatlied. Ja, altijd vaat op. En dan is er de vliezotrap, die is toevallig net boven ons plekje. Ja. En dan, dat je denkt van, ja, dit is 3 dagen tijd, ga je hem alles te gooien aan te vullen, weet ik wat allemaal. Is het op morgen meestal om 3:30 vader op. De eerste tuingaaf. Tuingaaf, en dan wordt het heel moeilijk met acrobatische toeren achter ons langs de vliezotrap op. Maar goed, we draaien wordt natuurlijk gewoon door. We gaan gewoon door, we gaan altijd door.
Blijf je nou toch weer de nacht, hè? Goed, de trap is weer de moer. Gelukkig, we hadden al een altijd. De modder, er stond, we hebben altijd de minste plaats van heel café, wel de beste plaats op zich, hè, maar, maar wel een beetje klein is het allemaal. En dan moet net die trap nog, maar dat giet al eerder schiet het toch altijd gegold. Wonderbaarlijk. Wonderbaar gold giet dat. Wat we ook hebben is artiesten, soms live, soms playback. Mensen pakken hier de microfoon en dat begint allemaal heel doordacht en het ziet er goed uit. Het plastic is een beetje rommelig, maar dit is iets het begin van de dag. Ja, Queen. Freddie Mercury, daar kun je al een aantal jaren Freddie Mercury met zijn manager heet er meestal bij en zit aan de discotheek. Trouwbezoeker en daar ontkomen we niet aan. We doen dat keer. We draaien dan namelijk voor Queen en dan doet hij zijn act en dat ook altijd erg veel reactie van het publiek. Ja, erg leuk altijd. Erg leuk. Freddie Mercury. Altijd toch van die live artiesten. Ja, Freddy altijd. Je gaat er vol van. Oh, het eten. Ja, want we zagen al, we gaan niet weg. We eten ook achter de discotheek en dankjewel. En dit is altijd weer verrassend. We kregen maar echt goed eten, uiteraard. Van de Biedewinske namelijk lekker eten. Ja. En dit doen we dus, met carnaval ook. En, het is enorm vuurrecht, dan eten we lekker riest. Dan voelen ze eigenlijk die heel café naar de riest. Mensen die honger hebben, die gewoon dan volgens eten. Smakelijk. Ja, smakelijk. Ook smakelijk. Ja, ik kwam wat mijn reeks zien dat de vorige artiest alweer klaar stond. Oh ja, dan. Monique is er. Ja, natuurlijk. Altijd bij de winst zijn. Altijd bereid om toch een nummertje te zingen weer. Ja, fijn gast. Fijne groep Monique Hendrik. Hij ook nog. Nacht 2 bier. Sorry. Ja, dat was wel lekker. Ja, proost. Ja, dus nog een artiest, ook elk jaar eigenlijk wel weer zeer fijn en dat ze er is en dat ze dat wil doen. Monique. Ja, Monique Knapen. Ja, altijd met Karel is een meegje. Karel is een meegje. Proost. Karel is een meegje. Karel is een meegje. Hij is een meegje, echt een meegje, ja een meegje. En hoe kun je aan de climax? Dat kun je dan. Bloemen met mijn hoes op een bergje. Kusje in mijn een aan mijn rechterhand. Hoe je merken maken, merken zo kijken. Want op wie de schrik zoekt ook een. Afladen en vlaken. Voor een pusje gele kaarten. Karel is een beetje. Karel is een beetje. Hij is een beetje, echt een beetje, joh een beetje. Hallo, wat de buren. Karel is een beetje. Daar ben ik. Hallo. Het was Disco Haro. Disco Haro toch als house DJ's samen met Joost, of course. Maar dat was heel herkenbaar door de loop der jaren heen. Ja,
altijd feest, altijd op een speciale manier vast en avond vieren, maar wel altijd heel geweldig. Ja. Daarvoor danken ook Ja. Rob en Harold. Voor, Absoluut. alle jaren en de komende jaren. Ik moet zeggen, de berichten die we kregen van jong en oud, echt alles wat er tussenin zit. Fijn dat we in ieder geval een beetje iets kunnen beën, want het gaat er als om dat we vanuit van Neewier, Deenst, Leveren, Ospel, dat we iets beën, dat mensen zich kunnen identificeren met iets van dat ze zeggen, keirig. Ja. We kregen een aantal spreuken door. Dit zijn een aantal spreuken die het misschien gewoon wären. Naar huis lopen van asten of heibloem geen probleem. Auto wassen, donderdag met een zeem. Dat is een beetje gek op Dirk Bennebroek. Ja. Echt herkenbaar. Oké. Dirk, ja, zeker. Ja. En Henry Jansen, Prins Dennis. Met de vastelovens gewoon weer veel soepen en dek op een proemkroepen. Alaaf. Dat kan, zeker. Netjes. En de van Henry Konings? Henry Konings. Dat was ook nog in het schone van, toch? Henry Konings. Ik heb Henry Konings niet. Oh. Dat was van Dirk Pellemans. Oh, Dirk Pellemans. Ik moet even zoeken. Ja. Oh, zo snel ben ik het. Onze sidekick is sneller. Kennen we hem... Met Henry Konings voorop loopt geen één vrouw meer voorop. Alaaf! Ja. Deze komt vanuit, niet vanuit Doorspel Henry, die komt vanuit M6. Ja. M6. Wij gaan naar, ik denk een geweldige groep. En ik ben er best gerust op, moet je best weten. Wij gaan naar de winnaars van het LVK. Ja. Daar ben ik best gerust op. Ja, natuurlijk. Want een van die mensen is mijn directeur, toevallig, want dat is zo gelopen. En ik ben er best gerust op dat die mannen voor ons speciaal iets ingesproken hebben. En dat die mannen voor ons, die hebben veel bij ons opgetrooien. En ik ben er heel erg gerust op. Dus beste mensen, met grote trots zeggen wij als kleine mensen in je, hier komt Hoendervel. Mannen, loester. 13 februari, nee, wacht, andere vraag. Weet je nog de kleine winst? Ja, fantastisch. Wat een sfeer in dit ding hoor. Hé, arm en been boete, weet je het nog? Ongelooflijk. Zo druk, daar heb ik er nog met gemaakt. Echt, zoveel mensen. Maar ja, dit jaar helaas niet, hè. Helaas. Nee. Hé, maar 13 februari de Gramsters. De buitengewone interactieve binnenzitting. Nu is het ook even de grote mensen, dus er moet een beetje vettige kalen hebben hier. Weet je wat? Ja, nou, moet je maar op, denk best maar van, allee, poes, en dat gaat. Dus wie is aanrecht? Nog meer vettige? Ja, hé, maar Bert, je heeft niet zo goed, Bertje. Ja. Ja, ik ben niet zo van de vieze, maar ik vind wel, dit moet al extra gevierd worden. Ondanks de shit gewone shit, hè, dat is al vies eigenlijk, hè. Maar ondanks de shit gewone, gewoon geen uw sleetje draaien, hè. Dus is beter met... Du moest het zelf eens proberen om een rundje te negeren. Als die kamer doorstond en doe eigenlijk moest gaan. Het was te lovend, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Want dat is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om dit te verkopen is de dag nog niet lopen. Das, het is beter met vriend. Ik kom op die naar Hoeschat. Echt om 6 uur ben ik toezat. 6 uur s'avonds voor mijn plan. Maar ik moet er 's morgens voor. Het was te loven, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dat is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen is de dag nog niet lopen. Das, is beter met vriend. Mine schat, die
niet meer opereren. Blijf toen maar boete slopen. En toen ik word uitgerust, zong ik door de brievenbus. De vaste lopen, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dat is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen is het dat nog niet lopen. Dat is beter met vriend. Dat ik weer ging stappen van mijn vriend om op te knappen. Toen ontbijt op bed gehad, boete op de Wildermarkt. Het is vastelavond, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dat is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen is de tand op niet lopen. Dat is beter met vriend. Ik heb hem toch maar erin gelaten, want ik had een goed idee. Nu heb ik hem opgesloten en ga zelf naar de café. Vandaag als ik dan toeskom mag, geluid mich maar gerust. Zing ik keihard en mens door de brievenbus. Ach, het is vastelavond, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dat is beter met vriend. Sorry, mijn vriend zo zin. Om net te koken is dat ook nog weer dat is beter met vriend. Sorry, mijn vriend zo zin. Om net te koken is dat ook nog weer dat. Hoornevel, geschreven de winnaar van LVK, geschreven door Bas Keitjes. Ja. Kijk, Nacht. de clip is gemaakt. 2 bier. Oh, 2 bier, maar ik ben aan het drinken. Dat ga ik daar even uitleggen. De clip is gemaakt door Ruud Geuyen, geweldige clip. Ik ga nog even uitleggen naar 2 bier, want mensen huren dat heel tussendoor. Maud Schreurs is de dochter van de oud-eigenaar van de Kleine Mens, Thijs Schreurs. En Maud werkt bij BNR Radio. En Maud heeft dan een keer voor Desco Haro ingesproken. Dus als hij gek werd van naar 2 bier, hij pech. Dat komt door Maud en door Desco Haro. Ja, vooral door Desco Nacht. 2 bier. Zeker. Ja. Verder komt nog weer een geweldige mens. Die is een hele fijne Wierter-mens, Stefan Wolter. En die heeft een prachtig nummer al gemaakt. En dat heeft er vorig jaar al in de winst gezongen. En dat is overal al enorm bekend. Zelfs in Neer. Dat is echt niet te geloven. Zelfs in Neer. Echt niet te geloven. Dat is zo schoon. Stefan Wolter. Goedenavond, gemeente De Wiegert. Ik ben Stefan Wolter, 30 jaar jong, bekend vader. En voordat het leven voorbij is, voordat mijn schoolleven begint, kom ik hier nog een liedje voor je zingen. Want dit is zo schoon. God, wat dikke nog. Ja! Doe je mee? Dit is zo schoon. Beter gaan we het niet krijgen. En als je benen gelaast, tot je op zo'n gesminkte naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon. Niks wat jij geen tiger. En vuur als ons in ons verweerd. Als de koek aan gedeeld hebben we samen weer lachen. Gezongen, de 10 uur gevrongen. Als 6 het leeuw geloof. Die zo al aardig van kosten. Shoot. Zij komt maar binnen, zie je klok. Vuur, trek daar door. Dan zit je rond, want het is niet. Hij zit gezellig, lekker wakker, laaien vol. Het maakt niet een kortje maar bij. Een man toe, zijn man de kop niet aan die heks. Een dikke toe, het schafeltje toen niet de schie. Deel van een stoot, op een hoek van het buffet. Kun je
Zonder het kind nog net zo over iets van het gerecht. En ook helemaal toeskipte. Peter, hoe weet ik nog? Hey, dat is het enige waas. Toen zit een schoen geswientje naast. In zakken die het leven lekker maken. Dit is zo'n schoen. Niks moet je geven. En vuur als schoolziels verweet. Als de koek kan lang verdeeld, hebben we samen weer gelachen. Gezongen, in 10 uur gewonnen. Als resten het lied gedoord. Ja! Volles. Vannacht het duurt door aan de tap. Tijdens een keurwijn. En koos ik best eens een keer. Wat smaken ruikt, want heel goed was mij. Het is lekker wachten op een beer. Dit zijn de fiches, zoals hoe hard bewezen. Je raakt ze weg, ik weet niet goed hoe dat ik heb. Mijn oom is nooit het buffet. Je beschrijft dat je toch net zo over iets van het compleet. Trainer, dit is zo schoon. Weet je gewoon van het niet kriegen. Hey, dan zit binnen geraast, doet je een schoen gesminkt je naast. In zakken die het leven lekker maken. Ja, dit is zo'n schoen. Niks zo'n gekkigheid die tieren. En vuur als holzegels verweerd. Als de kop dan lang verdeeld, hebben we samen weer gelachen. Gezongen, de 10 uur gedrongen. Op toffels gestaan, de kloon uitgehangen. Als resten het ding uitgedaan. Dit is zo'n schoen. Met de gewoon het negeren. En vuur als holzegels verweerd. Als de kop dan lang verdeeld, hebben we samen weer gelachen. Gezongen, de 10 uur gedrongen. Op toffels gestaan, de kloon uitgehangen. Gesoepeld, genoten, het goed heel versoorten. Als resten het leed uitgedaan. Klik! Zo mensen, Stefan Wolter. Ja, geweldig Ja, nummer. Dat is zo absoluut. schoon. Hè. Dat vastenavondje is ook echt zo schoon. Absoluut. Ja. En we gaan doen het ook. Ja, we gaan even eerst een aantal spreuken die al voorbij komen. Die wil ik even benoemen. Mark Koolsma uit Neer. Dat ken je? Ja, dat ken Nee, ik. Ja, reageert. zeker. Mark Ja. Koolsma, voetbalkenner en Varslovens freak. Ja. Honevel-fan. Die zou gaan luisteren, dus dit Mark Koolsma ook. Ik heb van de Witte Keniaan een spreuk voor Dirk Bennebroek. Gewichten til ik met plezier en vanavond gewoon weer. Oh, ik dacht nog niet. Gewoon meer, sorry. Oh, gewoon nee, meer. ja. Nick Hoebe, 2 bier. Nee, Nick Hoebe, dat krijg je niet. We gaan even naar de volgende spreuk. Dirk Pellemans. Mocht niet veel meer zeggen, want Van der Zanden... Oh, sorry. Mocht niet te veel meer zeggen, dan moet Sanne te veel uit gewoon leggen. Toes. Dirk Pellemans is wel een held. Ja. Dat is echt... Ja, dat is echt bijzonder. Bert Soers. Oké, dan wil ik nog even, ik zie er nu ook een Dirk Bennebox. Oké, als prins doe ik de gordijnen dicht en heb ik de prinsenplicht. Ja, nou ja, goed. Dat bedoel ik. En Bert Soers, Kevin, met Prins Bax voorop vlucht die dag bij dich achterop. Nou, dus ja. Het zijn in ieder geval spreuken eindelijk van DKW-niveau. En met Jesse van der Wallen gaan we alle dagen knallen. Ja, matig. Matig. Ja, dat is een matige spreuk. Wat een Sorry, mooi prins. ik geloof best, maar dat zal best een prins voor de prins zijn uit Ja. de oorsprong, maar niet van die weer van de DKW. DKW, dat zijn vettige, smerige spreuken. Oké. Vettige, smerige spreuken. Geen racistische, vettige, smerige spreuken. Toch? Dat is gewoon zo. Wij gaan naar Thea en de Prutsers. Ja. Die gaan met een lesnummer komen die over B. En we komen dadelijk nog enige terug op Thea en de Prutsers. En vooral op de Prutsers. Maar we komen er wel bij terug dadelijk. En die hebben een nummer gemaakt over nemersangers en mensen uit Ospo kennen weinig niet. Hoe denk je? Weinig niet, leven weinig. Met Giel van den Warenburg. Ja, onze eerste prins hè, van de Kleine Winst. De eerste prins. Ja, natuurlijk voor ons een gouden persoon. Er is echt een nummer van geschreven. Hij was er niet altijd blij mee, maar het is toch een soort eerbetoon, vind ik het. Absoluut. Zeker. Want voor wem wordt ze nou een nummer geschreven? Hè? Wem kan dat zeggen? Voor mij is een nummer geschreven.
Ik zing er ook een stukje in mee, 2 coupletjes. Kun je misschien huren, dat is niet het allerbeste niveau. Maar ik vond het wel heel geweldig om dat te doen, omdat de mens mij toch wel heel erg nauw aan het hart ligt. Dus ja, bij deze, het nummer heet Gielepiel. Door ik Gielepiel op zijn scootmobiel aan mij. Door ik Gielepiel op zijn meid. Door ik Gielepiel op zijn scootmobiel aan mij. Door ik Gielepiel op zijn meid. Is dit niet verboden? Door hij heet het helemaal om zijn kop en een sjaal en dat vind ik heel normaal. Het is net niet knokken zat. Oh la la! Hij houdt net niet zijn mond. Amai! Hij is net niet als de rest. Oh la la! Maar hij heeft wel een leren vest. Papa, grandma! Toch iets Gielepiel op zijn scootmobiel aan mij. Toch iets Gielepiel op zijn meid. Toch iets Gielepiel op zijn scootmobiel aan mij. Toch iets Gielepiel op zijn trein. Hij steekt niet verboden, joh, hij heeft helemaal om zijn kop en een sjaal en dat vind je heel normaal. Hij heeft net niet een zondagspak. Oh la la. Hij is net niet grutrood. Oh mooi. Hij wordt net geen rutsenrit. Ai, ai, ai. Maar hij is een chique mens. Woehoe! Dat ga je maar. Door iets Gielepiel op zijn scootmobiel aan mij. Door iets Gielepiel op zijn meid. Door iets Gielepiel op zijn scootmobiel aan mij. Door iets Gielepiel op zijn meid. Door iets Gielepiel op zijn scootmobiel aan mij. Door iets Gielepiel op zijn meid. Door iets Gielepiel op zijn scootmobiel aan mij. Door iets Gielepiel op zijn meid. Door iets Gielepiel, door iets Gielepiel, door iets Gielepiel op zijn meid. En dan de Willy. Hey! Hey! Giel! Hey Giel! Giel! Hey Giel! Fijne dag Giel! Niet te laat! Ja, dus... Nou, dat was Gielepiel. Gielepiel, ja zeker. Is dat de uur Graasmeijer? Ja. Oké, dat is precies Graasmeijer. Als Giel zijn trek, ja, dat ja. Remy Remers van de Prins, heb jij ook zo'n trek? Dat moet je even appen of ik ben benieuwd, heb je ook zo'n trek uit? Want dan gaat het de horeca-exploitant ook best goed. Ik bedoel, dat kan lekker Graasmeijer, toch? Ja, toch, lekker Graasmeijer. Dames en heren, we gaan al weer een LVK-finalist die we in de house hebben. Daar zijn we echt serieus trots op. Gewoon geweldig hebben ze hebben. Het is een groep uit Susteren en die hebben al regelmatig de LVK gewonnen. En die hebben nog nooit met de kleine mensen opgetrooid. Ik denk dat ze niet durven. Tenminste, ze zijn voor ons niet te duur, want het is bij ons of bier drinken of niet. Ja, dat is zo, ja. En we zijn er gruts op, maar we hebben spik en span met Paaf Alaf. Bij deze brug.
Alles goed? Maar wel. Ja, maar je weet wachten daar. Ja, dat is gewoon ideaal, hè? Het is niet zo goed als een Nijweertje, maar op zich zit het best redelijk. Ik ken ze niet altijd in, pas op. We hebben broodjes. Ik weet niet nooit op voor te leven. Het zijn ook, ja, Nijweertjes is beter, maar die zijn ook best goed. Spik uit Spanje, om een schwane vaste loven te wensje. Het zal voornamelijk toes plaatsvinden, maar dat maakt niet uit. Ook daar is vaste lovend. Schwane vaste lovend, en we gaan een stijgje komen, hè. Hoi hoi. Word gerept van een blamage. Want als keurig pakje, waarop op aas. En mijn vriendin houdt hun zin om te nijen. Dus ik besloot om de vergelijkers om te draaien. En ik gisteren uit de kist de spijkerjas. Ik dacht niet hoi, want vuurke hoi tegen elke kas. En ieder zei, oh hoor alaaf, doe schut, zie baaf de vogelaaf. Gewoon met een spoed, stuk naar zoets, pavelaaf. En ik zeg pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We plukken het gelukken op een zakje, gaan we terug vanavond. Jo, ik zeg pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We klakken met de hakken en we gaan er een pakken vannacht. Nog het chili met de familie, nog het café. Met dat cowboy voor, oh, veel niet oké. Oh jee, ik dacht van die pants, die moesten af. Dus ik loop duchtig in een paard. Maar ik zit in de shit, het is in de hit, pavelaaf. Dus ik zeg pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We plukken het gelukken op een zakje, gaan we terug vanavond. Jo, ik zeg pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We klakken met de hakken en we gaan er een pakken vannacht. Voor alle blieën, voor alle jankers, voor alle cross-eyed wankers, everybody say hey oh, say hey oh, voor alle dunne, of met een pants, voor all the pigs who are my friends, everybody say hey oh, say hey oh. Boze vrouwen wouden dansen op de bar, maar lange Ad gaat vuil gehad, wordt in de war. Hij zag dat dans is wel gaaf, maar paaf heeft flikkerde eraf. Het café dat lachte, de vrouw die zachte, pavelaaf. En die zongen, pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We plukken het gelukken op een zakje, gaan we terug vanavond. Zie zongen, pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We klakken met de hakken en we gaan er in de pakken vannacht. Voor alle blieën, voor alle jankers, voor alle cross-eyed wankers, everybody say hey oh, say hey oh. Voor alle dunne, of met een pants, for all the pigs who are my friends, everybody say hey oh, say hey oh. En we zingen pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We plukken het gelukken op een zakje, gaan we terug vanavond. We zingen pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We klakken met de hakken en we gaan er in een pakken vannacht. We klakken met de hakken en we zakken in de wak vannacht. Yeah. Bij deze paaf à la van Spek en Span. Ik kreeg een bericht uit Dink van niemand minder dan Rob Strijbos. Rob, de nummer ze heet de bijnaam Striep. En Rob, zou je eigenlijk voor het eerste gewoon van Dink. Rob heeft dat geweigerd. Daar baal ik van. Ik bedoel, als Rob erbij wil komen, dan hebben we promotie gehad al binnen 4 weken. Dan stuurt, wie lang ga je nog door? Als het nog lang duurt, wil ik betalen. Hoeveel kost het? Ja, dan moet je dan per consumptie gaan betalen. Wat dit er stond? Gewoon verzin iets. Dat komt van munten. Verzin iets. Gewoon ton. 50 euro. 50 euro. 50 euro bij de kleine mens. En dan neem je Dimitri Korsten mee en Joepie Beres neem je ook mee. En Harry, dan zie je nog ook, te zien hoe het op receptie is. Ik kom dadelijk op terug. En dan samen iets van 150 euro is goed. Dat is geen probleem. Harry, daar zijn we trouwens iets geweest, toch? Ja, daar zijn we geweest. Ja, Harry. Ja, dat was een goede prinsenreceptie, toch?
Dat was hetzelfde jaar als prins. Ja, dan word je prins. Ja, dat was erg gek. Hebben we nog een Duitse helm opgezet tegelijk? Ja, zeker. Ja, zeker. Maar geweldig dorp, dat is zeker zo. Beste dames en heren, we gaan eerst even immers feliciteren. Want binnen ons prinsengezelschap. Kijk, zien trouwens. Ja, maar je hebt een veel Oh, sorry. Deze mens, die is zo nuchter kijkt. Deze. Mark de Witte van Bijlen, die is schilder, geloof ik. Ja. Dit is Jorig. Nou. Mark van Bijlen is Jorig, dames en heren. Ja, dat is toch geweldig. Zo kijkt je ook dat hij jarig is. Van harte gefeliciteerd. Ja. Ik moet toch. Mark, Witte, gefeliciteerd. Ik hoop dat je nog heel veel moet schilderen en moet wetverven en toch? Zeker. Dat bedoel ik. PSV-fan net zoals ons. En die hebben vandaag gewoon pech gehad. Ook dat. Ja. We gaan al de uitroeping van de DKW-prins, toch? Ja, ik denk dat we dat moeten doen. Hier is even uitleggen, toch? Ja. Oké, we gaan even... ja, dat kennen ze wel zien. Kijk even op de foto en dan komt dadelijk dichterbij. Nou, misschien moeten we heel even, ik denk wel, we de oud-prinsen... Ik ga hem even benoemen. Ja, we hebben van een filmpje. Ja. Het heet Ouders in eigen spreuk, dus laten we dat nou maar gewoon. Kom even, ogenblikje. We gaan even doen. We hebben op dinsdag de kleine winstprins. Zondag. Oh, zondag, maar dan mocht ze doortrekken en dan... Ja, dat is jullie opprins, ja. We gaan even de foto's een beetje dichterbij brengen, dat je ook ziet wie blij dat die mensen zijn. Dit is Giel de eerste. Piet, die woont in de Villawijk, de Paulus Holterstraat. Dat wordt het tweede. Mark van Bijlen, Paul, wil je er nog iets bij zeggen bij deze foto? Ja, dat is jarig, dus ja, dat kan niet anders zijn. Dat is de derde prins. Is Jacques of Berlinde, is de prins of prinses, zeg maar. Het was allebei, het was een koningskoppel. Oké. Dan kregen we onze vlagger bij het Meerveldia 3. Martin Kursten. Weet je wat we zeggen? Weet je wat we Martin zeggen? Nou ja, ik wil zeggen, Martin's spreuk was, ik ben altijd een trucker, maar ik blijf ook een oude rukker. Dat was natuurlijk ook een geweldige spreuk. Vettige smiller. Oh. Och, dat is de kleine mens, alles foutje. We gaan naar deze. Dit is uw schoon broertje en meneertje. Ja, is goed. En de volgende was, dan hebben we natuurlijk Prins Max. Prins Max met het kort aan het vorig jaar was het en vorig jaar hebben we deze gespierde mens. Ja. Op! En wat is het dan? Ja, sorry, ja. Wat gaan we dan doen? Even naar de prinskandidaten. De prinskandidaten die niet zijn geboren. Hebben we 1,5 meter afstand? Ja. Oké. Ik zet alvast mijn... Koen van den Beuken is het niet geboren. Heel erg jammer. Maar je moet even nog een paar jaar langer komen zoeken. Dirk Bennebroek. Dat is net niet geboren, Paul. Nee. Dat is Suntje. Een paar kilo's overgewicht, anders was het misschien geboren. Helaas. Ja. Kevin Baks. Bestuurslid Merenveldia en gemeenteraad. Top kerel. Maar net niet, dan moet nog iets meer ervaring krijgen en alles. Ja, dan is het klaar. Akkie van Bussel. Waarom is Akkie het niet geboren? Weertenaar. Oké, Akkie. Ja, Akkie. En hem deed heel erg op Lange Frans liedje. Jesse van der Wal is van Dospel. Is dat al zat? Jesse van der Wal, hè? Steen van Dospel. Oh nee, ja, Os Jesse. Van, ja, Os Jesse, natuurlijk. Sorry. Hij kan leren, maar ja, dat kwam niet net onder de camera. Ah, dat is kut. Ja. Dat is echt. Rob Knapen, ken ik hij? Ja, we hebben een paar opknapers. Village People, is dat niet... van Kiebe Piet ken ik hij? Ja. Deze bak wel niet. Is dat dan net op de dikkers? Nee, dat is lichte overweeg. Ja. Oké. Antoine van Kruchten, de bal verkeerd geschreven. Sorry. Ja, dat is wel een goede kandidaat inderdaad, maar ja, sowieso een jaartje wachten. Oké. Ja. Dennis Luiten is het niet geworden. Nee, jammer. Hè? Want ik vind nog een heel geschikte prinsenkandidaat. Ja, dat is sowieso nu een prinsenkandidaat. Een van de favorieten van de komende jaren. En de volgende. DJ Joos, helaas net niet. Helaas. Nee. Dan gaan we naar de laatste kandidaat. Wim Luiten? Is niet geworden. Nee. En Wim is het dan wel geworden? Geen idee. Ja. Goed. Ik ga even wat dingen halen. Wacht even. Ja. Ogenblikje. Ik ben zo druk. Ja. We gaan gewoon even door in de studio. Harald zal wel denken, wat gebeurt er allemaal? Ja, ik denk dat nou misschien wel de België is.
Ja, Wim is Prins van de Kleine Winst 2021. Wim gaat dat weer. Dat is misschien een hele verrassende keuze. Ik wacht even tot mijn... ik ben vorst, ik ben ook vorst van de Kleine Winst, dat zie je aan de officiële steek. Ik heb de cape heb ik al... Het hertje van Neewiertje, een café zo klein. Ja. Daar kunnen wij dan Moment supreme, ik weet niet of Snaar nodig even naar de wc is, want dat is natuurlijk wel... Oké. Sorry. Oké. Ben er. Oké. Even wachten. Dit is een spannend moment, mensen. Ja. Dit is gewoon spannend. Want we hebben een prins gewoon in ons Neeweertse, in Doorspel, in Dintje. Ja. En immers voor alle dorpen van ik denk gewoon dat is. hij ontzettend veel kloor heeft staan. Dit is ook de meeste oren die deze uitzending stoken. 100%. Dames en heren, Prins Harold de Ieremond! Ja! De appjes mogen meekomen! Ja, dus kom er maar! Hopplatee! Kom er maar! Prins Harold de 24ste! Harold, als vorst van de Kleine Wens wil ik... als vorst? Ja, als vorst wil ik Geert... Even draaien, even sorry, even zo neerzetten. Kijk eens. Coronaproef, Ja, kijk eens. coronaproef. Kijk eens, ook wil ik bij deze de steek opzetten. Nooit mijn ieren, graag die mijn ieren. Zie je gewoon een beeldje? Zie je gewoon een beeldje? Ja. Even wachten, een beetje. Prins Harold de 24! Hey, dames en heren! We hebben een devies! Harold! Ja, de devies hebben we gemaakt. Sorry, dit is de Kleine Mens chaos dan top zuurtje. Ja. Even, coronaproef, hè. Ik heb hem niet aangeraakt, dit is allemaal scheen, dit is allemaal, dus Prins Harold. Daarom, hier even neerhangen. Lodget notes. Lodget notes. Lodget notes. Merver wat het is. Nou kon ik. Nou kon ik me begaaien. Met prinses En dat is toevallig mijn zus hier. Proficiat ook op de Monte Kremerstraat. Zus, proficiat. Ondanks dat Harold het dit moet doen met een broodje kaas alleen vanavond. En al deze heren zien wat zeggen. Hij is prins van de Kleine. Hoi! Felicitaties! Felicitaties! Welkom bij de club! In dit bijzondere jaar, voor een bijzondere persoon, Harold, van harte gefeliciteerd. Wil jij nog wat zeggen? Ik ben heel vereerd. Ik mot nou weer door de club weer, want dan schiet dit allemaal heen. Nee, door. Oké, ja, dat is... Hoppatee! Harold, dankjewel. Ik voel me vereerd. Ja, goed zo. En ik zal de ode doorbrengen aan mijn prinses. Ja. Ik hoop dat hij nou blij mee is. Ik denk het wel. We hangen een spreuktaal op. Ja, we hangen een spreuk op. Dit is zo geweldig. Dit is geweldig. En we hebben nog meer posters. We kunnen heel Nederland vol hangen met Prins Harold de 24ste. Wij gaan trouwens even naar oud spreuken en zo. Want we hebben Prins Harold komt dadelijk, hè. Dus Prins Harold tegen je zin, een Doorspel, een Dintje, een Lever en een Wier. Ja. Kan je ook een neer? Ja, de mail, hè. Mail neer. Ah, Prins fijn. Harold de 24ste, dat is ook een mail natuurlijk. Als hij mij even via mail neerrijdt, dan zijn we ook een keer. Maar in ieder geval, Prins Harold, dames en heren, dat is echt geweldig. Maar, het is even zo, we kijken even op ons programma. We gaan even naar spreuken van Opprinsen. Ja, dat is we werden nu een beetje aan de achtergrond geduwd natuurlijk door de verrassende uitroeping van Prins Harold de 24ste. Ik moet plakband hebben trouwens. Ja, we gaan even naar Prins Peter. Hey, Prins Piet. Hey, dat is al even geleden, hè? Nou, zeg Ja. Jij was Prins Giel, de tweede prins, maar weet je nog wat er de vies toen was? Zeker weten. Giel was een goeie eerste, maar met mij keer pas echt vierste. Hey!
Dat was heel kort. Dat is heel kort. Ja. Kan je hebben gemaakt. Wij wonen net als Anne Frans wonen we in één gezin. Dus wij kunnen gewoon rustig alles ophangen. Van Oud Prinsen, dat was natuurlijk... Giel. Ja. Weet mij niet meer gehad. Mark van Berlo. Giel van der Warenberg was geen gesprek, no berenknuk. Van Mark van Berlo weet ik even niet meer wat de spreuk was. Van Jacques en Berlinde was het... we gaan nu lekker pilsjes happen. Met daarna gaan we lekker vetzakken. Dat was natuurlijk ook een zeer originele spreuk. Van Prins Rob. Het was iets met een palmboom voor prinses Elle. Maar ik weet niet precies wat het was. De palmboom of... dat weet ik niet. Alice, sorry, Alice, sorry. Ja, dus nou, we hebben een nieuwe prins. Prins Harald, heel goed. Nogmaals, beste Nieuweertenaren, Dolspanaren, Leverenaren, Dintenaren, dit is nou de kleine wens. Chaos ten top, maar wel gezellig. Ja, zeker weten. Ik weet ook, ik zie Harald, volgens mij is het traantje weg en Pink heeft zich teruggetrokken. En op de achtergrond is het mot gewoon doorgaan. Hè. Dat is natuurlijk ook zo. Maar kijk eens hier, Henk al. Even kijken. Laat je het nou eens. Ik kan nog niet. Maar voor wat het is, nou gewoon ik begaaien prinses Chris. Nou, ik weet zeker dat mijn zuster heel gruwzaam is. Hè, dat het ook zoiets heet. Ja, ik ben toch een prinses geworden. Was ze dan natuurlijk. Dus ja, ik ben er heel gruwz op. Iedereen wens Harald proficiat. Er zit uit Joost Wolters, DJ Joost in de house. Ja. Maar de rest, iedereen allemaal felicitaties, Harald. Ik weet niet waar je mij voor een dag geeft. Dat wordt echt geweldig. Kunt je even door, buurt, dat is gezellig. Buurt, even door. Ondertussen hangt naar de spreuken op. Ja, dan kunnen we toch allemaal, dan wordt het vereeuwigd. Hè? Zo is het toch, is toch mooi om in deze tijd het te laten vereeuwigen. Oh, dank je. Ja. Nou, kijk eens ook de belangrijke kikker, hè, de poster. Nog 1 of 2, alsjeblieft. Kijk eens hoe mooi deze is. Ook Jacques Menne, welkom bij de club. Hè? Dat is, kijk de poster, dat is ook Prins Harald de 24. Jullie vroegen af, was in de andere 23 tanden gebleven. Dat is Prins Harald de 24ste. Die hangen liggen naar bed? Ja, de andere 3 liggen naar bed. Poster. Hey Van Deurzen, dankjewel voor het drukken van deze poster. Ook om in het complot voor Harald dit een grote verrassing te laten weren. Kevin wil ik ook bedanken dat hij is collega van Harald. Hij is extra. We moeten achter het zo. Kun je even achter het zo? Ik ga achter Kun het je zo. even hier achter de ding zo? Ja. Oh, we gaan terug op ons plaats. Corona-proef. Ja. Nou. Dat. Dit is chaos. De kleine mensen zoals het huurt. Zo modder ook zin. Ja. Paul, een sleuteloverdracht. Hebben we al een sleuteloverdracht gehad? Alle mensen hebben iets over Café de Matchpoint en hebben iets over de kleine wens. Weet je iets over de sleuteloverdracht zeggen? Nou, dat was wel een bijzondere sleuteloverdracht. Dat is natuurlijk als je het pand van de buren deze kreeg, is heel bijzonder. Ook een heel mooie samenwerking met Jacques van de Matchpoint. Het was echt heel bijzonder. Ja, natuurlijk is voor Jacques natuurlijk in deze tijd ook. Je gaat stoppen in coronatijd. Dus ja, dat is niet de fijnste manier om te stoppen. Hè. Voor ons, de tijd is sowieso niet de fijnste tijd voor ons allemaal. Dus het was wel heel bijzonder. En daar wil ik hem ook heel erg voor bedanken over de jaren samenwerking. Hè. We zijn 23 jaar buren geweest. Jacques zat er al 29 jaar in. Dus dat was wel heel bijzonder. En we gaan er wat moois van maken. Dat sowieso. Absoluut. Ja. Ik ga er nog wel 2 pakken. Al geleerd haar we niet gezegd, kortje nog 2 pakken. Ja. Nou, ik denk dat we dan verder moeten gaan. Naakt. 2 bier. Dat zeggen ze neer, niet zo, maar we gaan wel beter. Wat zei je neer? Ik val wat ze neer zeggen. Ik weet het wel wat we gaan doen. Ja. We hebben nu gelachen en wij gaan straks nog steeds lachen. Je moet je voorstellen dat we geprobeerd hebben ons programma dusdanig samen te stellen dat we voor iedereen wat hebben. En we proberen voor iedere gemeenschap een stukje herkenbaarheid te krijgen dat je denkt van, ja, dat is ruig. Ja, ik hoop dat het fondje weer zo is. Klaar. Weet ook eens, beste mensen. En ook dat is
dat moeten we helaas doen. Dat hebben we de eerste interactieve binnenzetting, het eerste interactieve video genomen. We blijven heel kort bij de dood stilstaan, want ook dat huurt bij vastlovend, maar ook bij de kleine winst of bij welke kroeg of vastlovendje nou. Je ziet dat ik een vaal shirt aan heb. Ik heb een heel vaal shirt aan, dat kun je uitleggen. Van Merenveldia als lijn, dat zal wel gekend voor doorspel zijn, gekend voor dentje en voor leveren. Het boeit niet. De naam op dit shirt, Jan van der Stuiver. Jan komt altijd met de vastlovendje. Ook boete de vastlovend, met de vastlovend komt altijd bij de kleine mensen en dat wordt altijd een heel chic moment. Gewoon eerlijk, oprecht, los bij Jan wordt. En Jan de steren van, dit is mijn eerbetoon aan Jan. En ik heb Jan nooit super goed gekend, maar wel een eerbetoon aan een hele fijne mens. En als ik dat eerder een maandag aanmoeg met de vastlovend, met de optocht, dan is dat voor mij een eerbetoon aan Jan van der Stuiver. En, ik heb hem er groots op. Ja, zeker. En helaas zit er zo'n langer volgooien dan Jan. Ja, dat is zo. Maar wel veel plezier met Jan altijd. Jan zal er zeker met al weer te lachen, dat weet ik zeker. Ja. Het is ook zo, dan moeten we... Ik ben zo terug, ogenblik. Oh. Dat is zo terug. Ik weet niet, misschien dat hij even naar wc gaat, maar ja, dan... ik ga nog kijken staan. Ja. Voor alle kijkers, en of dat het geïnteresseerd of niet, maar ons wel... wij zijn mensen die hooien van mensen in ere te hooien en de volgende mens. Dat zetten we een biertje. Ja. Hij net de geweldige heilige inzegening gehad van de vastenavond door broer Jacques. Dit was een eerbetoon aan Johan. Dit was de steek die hij altijd op had als vorst van de Prutsers. Ja, geweldig om dat in het café te hebben hangen. Ik denk als naar het zo neerzet, dan breekt je dadelijk nog midden. Maar ja, dat zou ik koppel zeggen. Ja, dat zou ik koppel zeggen. Ik denk dat ook belangrijk om te vermelden is, en dat zal een deel niet interesseren, maar wel, is dat Johan onderdeel is geweest van de invulling van de boetegewone binnenzetting, weet je nou is. Hij is medeoprichter geweest, hij heeft het namens de Prutsers, dat dit zijn de weg gevangen. En Koppers is medeoprichter van alles wat wij nu doen, weet je nou is. We zullen nooit vergeten, dit blijft voor altijd in de winst hangen. Niet in de matchpoint in de winst. Zo is het. Dit is Koppers. Jacques, dit is geweldig. Jacques Dik, dit is groot eerbetoon in mijn weg. We zullen nooit vergeten. Dus we laten hem heel even stil. En ik zet hem even heel netjes heen hier. Dit is ook de kleine mens nogmaals, chaos ten top. Dus dat is gewoon heel bijzonder. Nee, ik ken iets in. Ik ken iets in. Koppers ja, nou gaan er niet te lang meer besteld staan. Het is natuurlijk... Hey! Ja, dat is hey, Koppers, smillen! Koppers, ja, dat... Ja, verder is het ook de boetegewone binnenzetting. Dat is voor mij persoonlijk natuurlijk altijd een heel aparte dag. Het was zo'n 13 jaar geleden dat als mam op de boetegewone binnenzetting 's morgens gestorven is. Ook heel even prinses Chris is. Dus dat blijft altijd heel bijzonder. Ik bedoel, dat elk jaar staan we daar in gedachten altijd bij stil. En het is heel vreemd dat dan vaste avond gewoon doorgeet of eigenlijk pas begint. Dat is wel, het blijft heel moeilijk. Maar wel, Ja, en weet geheugen van alles is. En kikkers die zullen het wellicht kunnen beamen, maar Wichter die kennen altijd, die zijn altijd eerlijk. Wichter die zijn altijd de vrolijkheid en daar ken je zijn terugzien van een vader of van een moeder, dat. En vele van Neeltje en van Paul. Neeltje is er zogenaamd niet, maar wie is toch? En ook van Chris. Neeltje kan in dit geval het heel goed zeggen. Want Veerle, die het... Ik kan het beter zeggen. Ja, mijn huid, die het opa en oma, Tony en Tony, nooit goed gekend. Maar toch heten ze wel keigoed gekend. En dat doet ze nou even zeggen. Hoe heet die nou? Tony. Wim? Tony en Tony. Hoe heet die nou en oma? Tony en Tony. Oh. Vind je ze lief? Ja. Oh, dat is lief.
Ik vertel dit verhaal, hij aan euch allemaal. Want toen zijn mijn stadje, zijn de kroegen weer vol. Het is vergroot en verklein, we zijn samen bijeen. Toch zit John een mens aan de bar hele lijn. Hij vertelt over zijn verdriet. Ik zeg kom maar bij ons, wij vergeten nog niet. Kijk eens scholen her, niet normaal wat een sfeer. We vieren het leven op ons eigen manier. Ik zeg ene voor alle en alle voor één. Dat kan in Limburg alleen. Dat kan in Limburg alleen. Hij vertelt over vroeger, over vriendschap en geld. Luister goed leven jong, er is een ding te tijd. Vriendschap kun je niet kopen, geld maakt je niet rijk. Gezond zijn is alles, iedereen is geliefd. Dus stoot je op en pak mijn hand. Neem eens essay alleen in het Limburgse land. Kijk eens goden me her, niet normaal wat een sfeer. We vieren het leven op ons eigen manier. Ik zeg ene voor alle en alle voor één. Dat kan in Limburg alleen. Dat kan in Limburg alleen. Dat kan in Limburg alleen. En al vul je nog soms wat te meer. Denk dan aan het moment dat we samen zijn. Kijk eens goede me her, niet normaal wat een sfeer. We vieren het leven op ons eigen manier. Ik zeg ene voor alle en alle voor één. Dat kan in Limburg alleen. Kijk eens goede me her, niet normaal wat een sfeer. We vieren het leven op ons eigen manier. Ik zeg ene voor alle en alle voor één. Dat kan in Limburg alleen. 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 De diehards, Paul, die zijn er nog steeds. Moerpetage, dank jullie wel. De diehards zijn er nog steeds. Vele Moerpetage, dank jullie wel allebei. Moerpetage vond je weer van de partij bij de Poetegoude binnenzitting. Wij gaan over naar, ja, weer die twee dikke vlekkers. Ja. En een Frans. En een Frans. En, wacht even. En een Frans. Oh ja, en een Frans. En een Frans, die gaan het hebben over de voetbalclub, toch? Als ik het nummer hoor wat ze gaan zingen, dan gaan ze het weer over weer de voetbalclub hebben. Weer een voetbalclub. Ja. Wordt maar gewoon. Wordt maar gewoon. Boekkieken van Meersvelde, ja. Kijk hier, dat zit er bij niet. Dat zit er verder Meersvelde. We hebben ook... Nee, Leon Wassenberg. Ja, Leon Wassenberg. Was hij. Ze hebben dat daar nog in getraind. Ja, de kroeg had je een tour, hè? Die was hij. Ja, daar waren we toch ook. Dat is ook een paar keer geweest. Ja, we hebben ook was hij of niet? Was hij. Die kroeg had je ook was hij. Ja. Dus leuk trouwens, we hebben al gehuurd inderdaad het Naartvaars. Dit trouwens, moeten we even zeggen, Naart zit, dat zegt even schoen voor de camera, dat ik nog hier voor Gijs van Pool kreeg. Die heeft al sinds de corona eerste uitbraak hier geen salaris meer uit van Pool. Maar goed, er zijn allemaal regelingen voor van de zanden. Dan kun je gewoon even bij de gemeente aankloppen. Dan krijg je gewoon, er is nog regeling, de tonk, weet je het. Dan kan Polen ook weer geld krijgen, dan kan het Naart voor betalen, zodat Naart op het CW van wie er kan. Want ook weer eens boys krijgt Naart nog een hele hoop geld, die heeft er ook weer gekregen.
Die gaat er weg? Ja, die gaat weg. Dat hebben ze ontslagen natuurlijk. Ja, die maakt niet helemaal niks natuurlijk. Je kunt niet wieder zakken als Eetse boys. Nu gaat er nog Panningen hebben gehuurd. Naar je trainen Panningen. Dat is ook groen-wit. Maar dan krijg je ook dat zal wel hier onder de knoer te krijgen. Want als hij een vuile poot van de zanden samengewerkt heeft, dan krijg je werkt het aanstekelijk. En dan krijg je alles gewoon naar de klote. Ja. Leuk boek trouwens van Miersveld, ja. Reis doen ze. Ik denk dat Menkie. Ja, hij heeft net over. Ja, nee, dat is hoe dat kun je moest horen. Dat is een mooie foto, want dat kun je wel eens bij ons op een fietsje met Kiki. Kiki zie je ook in de spaarkast. Ja, weet ik. Ja, de Kiki. Ja, dat weet ik. Die heb ik altijd. Hey, leuke vereniging. Ja, heel leuke vereniging. Proficiat met de hoe lang bestond ze dan? Hoe lang bestond die joh? 1949. Dus wist u dat de voetbalvereniging 71 jaar, 72 jaar, dus dit was 110 jaar Meersveld. Nee, nog 110 jaar. Hoewel het in de 70 jaar bestaan. Wist u dat voetbalvereniging Meersveld al 110 jaar bestaan? Ja, 1949 is het weer opgericht. Oh, wie de Pruisen al deed vertrokken. De bel waren allemaal lekker gescoord en natuurlijk weer doorlang. Nou, dan we toch wel voetbal hebben, Frans. Jezus Christus. Goed, de Master is in de Bijl. Dat is in de Bijl tegen de... De heer ook weer samengespeeld met de Jumbo. Is het de zoon van de oorlogsuitje? Nee, de Master heeft samengespeeld met van de Jumbo. Ja, de cover. Ja, maar dat doet nu voor die programma's. Ja, Reizenwaas. Ja, dat was. Hallo, Jumbo. Zeg jij maar goed aan, dan beginnen we weer goed te zingen. Oh, hey, Hup Meersveldia. Oh, dat is... Al 110 jaar na de kloten. Wat een kleine club, nee, het was een grote. Nummertje 3, Paul. Ja, speciaal nummertje voor de voetballiefhebbers, maar het geeft de kans weer beginnen. Ja, en september 2024. Nee, in april heb ik u. Ja? April wilden ze toch weer starten. Ah, kijk eens aan. Nou, speciaal voor de voetballers onder ons, pak je nog een flesje bier, schutsergennen en schutsergennen op de bak. Laat je rennen vliegen, dan gaan we samen naar muziek! Zie ik straks over
weer zo Oh. goed. Ik kapot. Kapot. Helemaal naar de kloot. Is de voor Prins Harold? Sowieso. Oké. Adam Frans, bedankt. Echt bedankt. Tot volgend jaar. Toch? Ja, sowieso. Dat is zekerheid. Ja. Dat is, Paul heeft het hier een keer meegekregen, dus zij vond het heel erg leuk. Dus zij zag, ja, de is goed, wil ik naar B tekenen. Dus ja, tot volgend jaar. Ja. Kijk, we gaan naar Disco Haro. We hebben nog 3 optredens, beste mensen. Ja, heel bijzonder op. Oh, sorry. Zou ik zeggen. Ja, Toch? absoluut. Ja, ja. zeker. We hebben dadelijk naar Disco Haro. Dan komen we naar de aansluiting. En dat is eigenlijk het bijzondere dat het... er zit eigenlijk de wens in naar de toekomst hier. Van in beide nummers, dan denk je echt, ja, dat is zo bijzonder ook. Maar laten we beginnen nu met Disco Haro. Toch? Dat, Ja, nou goed, bij Disco ja. Haro moet ik wel erbij zeggen dat wat ik straks al zag in de uitzending is dat je viert vastelovend op een eigen manier en de ene doet dat met vastelovens muziek en nummer op. Het spijt me, ik kom hier ook een beetje naar vuur, dat wist ik achteraf pas. Als lijn Disco Haro, dat je weer zien bij het het einde gewoon van de morgen met de oppak. Ja. Disco Haro. Het hechtje van die wierstje, een caféken al zo klein. Daar kunnen wij dan door en zwetsen onderijn. Hier is goed te zoeken, de mensen zijn tevreden. En daarom zijn wij met de vaste avond allemaal heen. Ja, komt je iedereen, ik heb probeert je op zijn min. Wat? Dat staat wel voor. Op zo laat. Dat staat wel voor. Ja, dat is vlucht, ja. Dat is vlucht. Ja, dan gaan we een tijdje bezig Ja. Dan gaan we toch een beetje weersen. Dat was muziek. Een beetje wat minder en dan wat meer weersmuziek. Hè. Ook verzoekjes, hè? We stonden het goed bij verzoekjes. En dit... Dat is wel hoor. Dat is allemaal op verzoek verdorie. Ja, Dat is ja, allemaal, we doen dat niet vrijwillig. We verzinnen het niet zo heel veel zelf eigenlijk. Nog te sleden. Maar het werd wilder, het werd gezelliger, ook sfeervoller. Nou hoop ik wel dat de rot van 11 dagen niet binnenkomt. Want die kijkt al een beetje gek op als we de Foo Fighters aan het rijden zijn of weinig waard. Maar, En ook bij deze, ook zeker bij deze. Oh, wacht. Ik heb al dorst. Naart, 2 bier. Zo. Red Devils. Red Devils. De mannen van Moon Blues zijn er ook trouwens. Ja. Dat is toch wel. Robert van der Vloed. Oh, ja. En Naart zelf ook. Naart, heeft hij nou een kruk vast. Tekenen we naar. No money boy, you still can't go. Boy,
Oké, het is 2 uur. God, maar ja, het gaat toch hard, het gaat hard. Zie dat maar aan. Wat een feest weer. Wat een jaar weer. Wat een geweldig carnavalsjaar weer. Vastlovend jaar weer. Het maakt veel te schoon. Dit jaar doen we het op deze manier, maar volgend jaar zullen we er zeker weer... Absoluut, ja. Dan geven we weer gas 2 jaar op rij. De familievaas. Ja. De familievaas is in alle generaties en alle gedaanten aanwezig op de carnavalsmorgen. Ja, en allerlei generaties zag je al inderdaad, ja. En aan het werk, aan het freewheelen, aan het van alles en doen. En aan het dansen. En aan het dansen. Het zijn enorme muziekliefhebbers. En we laten ons vooral heel graag leiden door de familie Vaas. Of nee, Koos. En ook deze. Sorry, Koos. We hebben het niet gevraagd voor de mocht laten kijken. Maar we doen je even goed. Dat kan er wel tegen. Naart. 2 bier. Schiet eens op, Naart. Niet alleen weersmuziek, maar gewoon heel dansbare muziek. Dansbare muziek. Ja, het is, ja, wat de binnen gestoet heeft volgens mij. Het is al 3 jaar geweest, ja. Stond al met 13 uur aan een stuk. Maar goed, het is allemaal goed gegaan weer. Dus, volgens mij ben je geroepen voor een dansje te plegen. Ja. Niet te hooien, daarop. Niet te hooien. Naart. 2 bier. Lekker je swingtje. Ja, lekker. Lekker gedaan. Maar ik kreeg toch boze blikken vanuit achter de bar. Volgens mij dan moeten we stoppen. Echt de laatste plaat. Dat is al jaren. Ja. Er zijn sommige mensen die laatbrieven die herkennen dit. Ja, de mensen die hebben dat nog nooit gehoord. Waarschijnlijk het was als een slotplaat van ons. En sommige mensen huren hem elk jaar. En die kunnen het niet meer herinneren. Volgend jaar dan zijn we er wel weer gewoon bij, ja. Ja, volgend jaar hopen we er weer bij te zijn vanaf 2 uur 's middags. Stonden we misschien niet meer onder die trap, maar kijken we wel of we dan precies staan. Inderdaad. Ja. We zijn zeer benieuwd, maar dan stonden we wel bij de winst, maar waar weten we nog niet en hoe, weten we ook niet. Maar we hebben er wel nu al zin in. Ja. Hopen jullie ook. Ja, dus tot volgend jaar in ieder geval. En maak je nog een fijne avond van. Ja. Doei. Doei. Naart. 2 bier. Nou, geweldig. De River als slootnummer, dat is altijd bij Disco Haro. Ondanks dat er toernooi nog een paar nummers gedraaid werden, maar officieel is de River de afsluiting. We gaan ook nog een show, hè? Goed. We hebben allereerst vanavond niet namens ons, maar we hebben het gevoel gehad dat van in ieder geval niet weert. Ja. Wat moest erbij dat mensen kosten laten zien van dit is niet weert. Ospel dient niet weert leveren. En dat je elkaar niet laat gaan, niet laat vallen, dat je van elkaar daar ziet. En dat hebben we geprobeerd in ieder geval een beetje te bewerkstelligen. Iedereen bij betrokken is geweest. Ik ben er nu eerst vastenavond leven. Dat vinden we echt
Ja, dat alle vastelovensverenigingen, iedereen heeft zijn bijdrage geleverd om het veel plezier. En dat is natuurlijk ook zoiets, geweldig. En ja, ik bedoel, we kijken naar onze nieuwe prins, wat hij er allemaal voor gedaan heeft. Dankjewel. Ik zeg even naar dat Kevin, dankjewel. Kevin en Harold, ja. en ik denk, die hebben er allebei heel veel voor gedaan. Ja. En gaat niet door, wij lullen wat en wij zoeken wat. Maar Nee, die maar mensen dat is gewoon, achter, maar dat is ook echt, dat is schermen niet om. van uit de kleine winst natuurlijk niet, het is echt vanuit Vernieuweerd. We hebben er geprobeerd wat voor te doen met z'n allen. En ik hoop dat dat goed gelukt is. En ja, dat is helaas vast vanaf in 2021, maar ik hoop dat je zegt, hey, we hebben wel een keer over gehad, dat was vanavond. We hebben een geweldige avond gehad qua X en nummer op. En bij het ene door vuur in de gold, bij het andere wat minder. Lustig volgend jaar hopen we dat we weer vastlovend hebben met z'n allen. Dat we ervan genieten met z'n allen. Ja. Daar komen we ook vanuit. En aan deze productie hebben heel veel mensen bijgedragen. Ja. En die hebben alleen maar willen laten zien, weet in bepaalde kroegen is, weet in een bepaalde sfeer is, bij bepaalde verenigingen is. Het is geweest, echt top. En dat is goed gelukt, ik weet het heel zeker. En we willen natuurlijk, we hebben nog 2 optredens en hebben we misschien bewust wat les bewaard, omdat het heel bijzonder is. Hè. Dat is eigenlijk het oog op de toekomst, hè, hoe het dadelijk weer gaat weer. Hè. De mensen, dat hopen we toch allemaal zeker te weten, dat het dadelijk weer zo was, of zo werd zoals het was. En dat hopen we allemaal op. En misschien zijn we wel zo slim om bepaalde dingen straks anders te doen, omdat het, misschien deze corona ook als bepaalde dingen leert. Ja. Dus, maar we hopen natuurlijk volgend jaar ook wel weer echt een vaste avond. En we kregen nog 2 heel schone optredens. En we willen natuurlijk wel even afsluiten met Prins Harold, de 24e. Harold, Prins Harold, kan je even deze kant op alsjeblieft? Ja, Harold. Prins Harold. Als hij in Amerika de komende dagen ziet, doe je even dit. Ja. Prins Harold. Prins Harold. Wil je nog even de fiets zeggen? Ja, ik kan hem nog niet uit de kont, dus ik moet nog even kijken. Laat het nou maar voor wat het is. Nou ga ik me begaaien met Prinses Chris. En ook 2 top optredens nog. Dankjewel. En een goeie vastelovend, beste mensen. Toen heb ik een USB met foto's van een schoon café, een volle zaak met veel gebed. Een terras, je komt je op de fiets, het zie ik ook waarschijnlijk niets, maar het is waar ik gefietst heb. De winst, ik weet nog wie het was, ze stonden aan de bar met glas, bier van een of andere boom. Een lange bar met kruktreveur en een pispot met geur en kleur, gezoept je de box naar doet de zon. En wanneer ze de bierglazen vullen, ik zie ons weer gaan. We hebben dorst en weten niet beter dan dat ze nooit leeg zullen staan. Wat dronken we volop toen, al kost je dat alles poen, wat neut en wat bitter bel. Met mocht niet blijven bestaan, corona benauwd naar de maan, zelfs geen vastelovend. Want kijk, wie het leven is, nu allemaal aan de online quiz, we feesten in ons eigen hut. Heel stiekem met de loeken dicht, met vriendje, neef of nicht, dat is toch allemaal fruit. En wanneer ze de bierglazen vullen, ik zie in ons weer gaan. We hebben dorst en weten niet beter dan dat ze nooit leeg zullen staan. We staan allemaal weer klaar wat slim te kijken met lang haar, ze doen niet meer aan romantiek.
de nauwe tijd net waar je zegt 1,5 meter wat je krijgt, maar dat maakt je het niet chic. Ik ken de meesten wel bij naam, dat treft dan ook geen blaam de hoofddorpelingen. Is de tijd dan voorbij, blijft er nog wat over, verheen de USB met herinneringen. Bij de winst is het altijd feest. Daar wordt gesopen wie een beest. Wij hebben zinderen weten niet beter dan dat ze gauw om zullen gaan. Mensen, de vastelovend is net zo heel anders dan wij gewend zijn. Niet hey, samen, gezellig en niet goed, een drukke bedoeling. Maar toes op een bank met een familie. Wie dat ze zeggen in Den Haag, in eure bubbel. Want hoort goed, als we er doorheen komen, zien we volgend jaar weer heen. Dus ik zou zeggen, geniet ervan. Volgend jaar, dan zien we er weer. Eet een bordje gesnoten, drink het in half toon. Kijk je donker mee aan, en wat doe ik dan heen? Shit, wat vul ik met groeten? Want ik besef, op Renault, alle 6 van de baan. En ik wil maar het kan niet, dat begrijp ik alleen. Dat is maar één ding hoe ik me oprecht. Volgend jaar zien we er weer. Zingen we Gombie van ons, dan komen we samen en maken nog volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar moeten we in Limburg weer leven. Is het jaar nog verslieten, toen de zon afprobieten. En dan stonden we weer door. Tot volgend jaar. Ga de draak toe, strak vast. Lekker zoemelen. In de hoek van een loers steekt de wagen te lonken. Tussen het rood en de beer, het is een kleurloos gezicht. Wat voor oog je dan doet, is bestemd in te dronken. Alles riemt met de sfeer van de week weer. En ik denk nou, niet denken dat hier hetgene zin. En ik dus niet waar ik nog begin. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar moeten we Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we Gombie van ons. Dan komen we samen en maken lol. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar moeten we Limburg weer leven. Is het zo nog verslieten, doe de zoen afprobieten. Maar dan stond we weer door. Tot volgend jaar. Ik ben vastgelovend, zit diep in ons echt. En als je wilt, dan kunt je nog moeten. Kost niks wat 13 liefst om zich. Vastgelovend, ja, kun je niet sloeten. Lieve mensen van gemeente Nijwiert, volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar moeten we heel Nijwiert weer lachen. Is het jaar nog verslieten, doe de zon afprobieten. Ja, volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar moeten we Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we Gombie van ons. Dan komen we samen en maken nog volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar moeten we Limburg weer leven. Is het jaar nog verslieten, doe de zon afprobieten.
schieten, doe de zure appelbieten, met een stof weer weer door. Zo volgend jaar. Schoenen van Slovens en tot volgend jaar.